My hele dag. No for. A place where nobody dared to go. The love that we came to know, they call it Xanadu. And now, open your eyes and see what we have made is real. We are in Xanadu. Saturday Night Fever hier we vanzelfs. Dirty Dancing, Footloose, Flashdance, Hairspray. Ja, en Xanadu, die had toch echt wel een beetje in dat ritje vistek. Net heb je toch maar die rolskaat disco, hè? Ja, de film die misschien iets minder succesvol als de soundtrack. Want die het geweldig. Olivia Newton-John en The Electric Light Orchestra en Xanadu. Goedemorgen, Arjen. Het is vreed, apenkooi vreed. Ja, het is al smoordrok op de beruchtenbox van de omroep. Houd ze nog even vers, die fysiekjes. Want oorsbik ze aanskwiet om 11 uur. Om 11 uur hebben we de apenkooi. En in de tussentijd, ja, noffelijke muziek bij de koffie vanzelfs. En het laatste nice uit Friesland. De grote dieken met aardigskin als de televisie ondost. Bij Omroep Friesland op televisie, dan just dat het... Nou, het is glad, maar wij rieden maar een fjouwere auto in Friesland. Hoe stel er net op uit? Kist zo zien hoe Friesland erbij luidt.
destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I tried. Oh my God, do I try? I try all the time in this institution, and I pray. Oh my God, do I pray? I pray every single day for revolution. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, I said, hey, what's going on? And I said, hey, yeah, I said, hey, what's going on? And I said, what's going on? "25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination." Omroep Friesland en de Voornaamland. WhatsApp. Och, wat hiek me nog van het versje Josje Trein, joh. Wieken stiert op Ian. En als dat dan zo volle tijd werd, waarom je zo denkt, goed, eigenlijk best wel een leuk liedje van de Voornaamland. Zo WhatsApp. Nou, WhatsApp, een hele soort snieën in Friesland. Dat kist ik zien als de televisie ondoost, op Omroep Friesland televisie. Of via de app online, kist ik alles volgje. Dan just dat dus fjouwer terreinauto op dit stuit in Wurdum om het omrijden is. Hij riep door de hele provincie heen, maar op dit stuit in Wurdum. En nou, daar leidt genoeg snieën. Maar er is een heel soort mensen misschien er aan de kant. Die wisten dat de auto er kwam. Ik dacht, nou, wij wuiven even naar de vreun, de kennissen, de familie. Dat kennen al hier. Er staat de auto in de gaten. Dat is hier op Omroep Friesland televisie. En ja, op de achtergrond, eerst mij dan, bij de leukste muziek bij de koffie. Muziek uit Friesland, denk je. Briekebek, Jan Blauwers pakt de microfoon. En zei dan, ik ben onwerg. Ik ben onwerg, altijd onwerg. Ik ben onwerg en ik weet net waarom. Ik ben onwerg, altijd onwerg. Ik ben onwerg en ik weet net waarom. Ik sta hier op te spelen, maar speel ik op mijn koers. En als ik dan thuis kom, dan ga ik met een bloed. Ik ben onwerg, altijd onwerg. Ik ben onwerg en ik weet net waarom. Ik ben onwerg als ik ken, onwerg als ik kom. Onwerg en ik weet net waarom.
Want ze zit al in het thuis. Ze wacht op mij. Ja, ze zit al in het thuis. Ze wacht op mij. Oh, ze zit al in het thuis. Ze wacht op mij. Ze zit al in het thuis. Wat moet er nou mee? Maar jou bent nou eens rest. Ik zorg wel goed uit, maar ik voel me net de best. Ik ben onwennig, altijd onwennig. Ik ben onwennig en ik weet net waarom. Ik ben onwennig als ik ken, onwennig als ik kom. Onwennig en ik weet net waarom. Ben graag onder de meesten, het is mij nooit te volle. Maar ik ben er graag alleen, oh het past me hier nog vol. Ik ben onwennig, altijd onwennig. Ik ben onwennig en ik weet net waarom. Ik ben onwennig als ik ken, onwennig als ik kom. Onwennig en ik weet net waarom. Want ze zit al in het thuis. Ze wacht op mij. Oh, ze zit al in het thuis. Ze wacht op mij. Ja, ze zit al in het thuis. Ze wacht op mij. Ze zit al in het thuis. Wat maakt er nou mee? Ik ben onwennig, altijd onwennig. Ik ben onwennig en ik weet net waarom. Ik ben onwennig, altijd onwennig. Ik ben onwennig en ik weet net waarom. Ik ben onwennig als ik ken, onwennig als ik kom. Onwennig en ik weet net waarom. Nee, nee, ik stel me stil en stel een vraag. Het zit me nu weer in de magen. Onwennig en ik weet net waarom. Ik ben onwennig, altijd onwennig. Ik ben onwennig en ik weet net waarom. Ik ben onwennig, altijd onwennig. Ik ben onwennig. En ik weet net waarom, nee. Fire and ice, this love is like fire and ice. This love is like rain and blue skies. This love is like sun on the rise. This love got me rolling the dice. Don't let me lose. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while. With every breath a new day. With love on the line. We've had our share of mistakes. But all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in, and just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters and bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while, 'cause we were young and unsure. With love on the line, what if we both would need more? But all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in, and just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me.
still falling for. And just like still falling for you. Ellie Goulding, Still Falling For You bij Omroep Friesland. De Omroep Friesland, terreinauto, de fjouwerauto, die riet op dit tijd in Wurdum, een hele soort snieder. En wij zijn correct te let in Wurdum. Wij hier om jou en Jochen hebben al zwom in de Wurdumerveert. We hier hebt, toch ijsbrand. Ik zet de man hier in wetter bij de moedskes op. Koud zeker, al machtig leuk. En dit is echt wel grappig. Auke die heeft dus misschien ook wel leuk. Een soort Friese voetbalclubs die maakt in winterstoppen. Tripke, zeg maar, in Boetelon. En daar trainen en teambeelden. En ja, het waar is net helemaal top, maar we doen het toch. Vanuit mijn naam is van de morgen Barcelona flying 118 mensen die matten naar Barcelona ta. En wij doen een verslag via Fruit TV. De stories op Instagram. Het is een feestje om te zien. Vanuit mijn naam. Die zult dus naar Barcelona ta. Hartstikke mooi. Ja, die Omroep Friesland terreinauto met alle achter het stuur. Die is te zien op de televisie. En Nina appt, nou, als er dan in Drils komt, dan hebben we hier warme poeiermolken of koffie voor de chauffeur Kleestinsen. Dat zijn mooie berichten. Het Frieske Nijs zit ernaast. Jens de Vriezen, die kaart het alle Nijs welkom, maar een mooie update. Maar eerst draai ik nog even deze mooie van Anne Murray. Snowbird. Beneath its snowy metal golden green, the unborn grass lies waiting for its coat to turn to green. The snowbird sings a song he always sings, and speaks to me of flowers that will bloom again in spring. When I was young, my heart was young then too, and anything that it would tell me, that's the thing that I would do. But now I feel such emptiness within, for the thing that I want most in life's the thing that I can't win. Spread your tiny wings and fly away, and take the snow back with you where it came from on that day. What I love forever is untrue, and if I could, you know that I would fly away with you. The breeze along the river seems to say that he'll only break my heart again should I decide to stay. So little snowbird, take me with you when you go to that land of gentle breezes where the peaceful waters flow. Spread your tiny wings and fly away, and take the snow back with you where it came from on that day. What I love forever is untrue, and if I could, you know that I would fly away with you. Yeah, if I could, you know that I would fly away with you. Douwe Heringa neemt hij mee Een hele goede morgen. op een muzikale vroodreis. Rihanna Giddens komt uit North Carolina. Muziek uit alle streken. Costa Rica, Mexico. De Maori's song Inkskader. Tenminste, als ik het goed uitspreek, weet ik net. Snij bij Omroep Friesland van Jochen Alvoer. Prachtig natuurlijk. Mai Douwe. Hey pa, herken je dit geluid? Een Japanse wankelmotor? Hoe weet jij dat? Nou, wat dacht je van Interclassics? De grootste classic car show van de Benelux. En ik wil er een. Zullen we samen gaan? Cool, is dat van 15 tot en met 18 januari in MEC Maastricht? Yep, Zal ik tickets bestellen? op interclassics.events. Jij wil een zaak waar een luchtje aan zit? Waar wacht je op? Start de vakopleiding Parfumerie. NHA Thuisstudies.
De grootste classic car show van de Benelux. Bestel nu tickets op interclassics.events. Kies een van onze 700 thuisstudies. Nu met gratis tablet. Bij Specsavers vinden we dat iedereen goed moet kunnen horen. Daarom hebben we ons eigen merk ontwikkeld. Advance. Die heb je al voor €0 eigen bijdrage voor 1 toestel... en wordt volledig op maat op uw wensen afgestemd. Een soort Italiaans maatpak dus. Maar dan betaalbaar. En niet Italiaans. En voor je oren. Nou ja, u snapt het. Kosten, eigen risico en opladen kunnen van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. Wist je dat er een supplement is dat helpt om je gewrichten soepel te houden? Het bestaat echt. Het is VitePro. Met het ingrediënt Boswellia serrata. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. De theaterhit van het jaar. De Onverwoeste Zusters van Hoge Zand-Sappemeer. Een muzikale komedie vol hartstocht, strijd, zussenliefde, zang en humor. Met onder andere Margot Ros, Rob Verheijen en ik, Ilse Warringa. Boek nu bij het theater bij jou in de buurt. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het had je al wat zien, West. Daar is het Friesland, Jitse de Vries. Goedemorgen. Goedemorgen, Arjen. Op meerdere plekken in Friesland binnen Joert vrachtwijnen in de problemen rekken door de winterse waarsomstandigheden. De provincie Friesland die doet er alles aan om de dieken sniervrij te houden, zei het deputaire Matthijs de Vries. We zijn met alle ploegen die wij beschikbaar hebben, binnen we op het dieken. Het is nou correct even wat droeger, dus hebben we de mogelijkheid om even wat meer te pakken. Maar de situatie benammen op de N381 en bij de centrale as, ja, daar hebben we toch wel echt wat zwaar gehoord. Oké, want wat is daar aan de hand? Nou ja, daar zullen we gewoon dat we daar de dik nog net skin krijgen. Maar het had echt te krijgen met de sneeuw en de centimeters die er nou vallen. Dus ja, we gaan nou alle capaciteit zetten wij in om het varkenoor te krijgen dat de dikke skin komen. Het is redelijk beheersbaar, maar het is wel echt een soort sneeuw. Ja, het lijkt erop dat de Rijkswegen nou relatief goed begaanbaar binnen. Maar Rijkswaterstaat houdt er rekening mee dat het nog slimmer worden kan. Het zou kunnen dat de winter nog meer gaat aanwakkeren. En wat er dan gebeurt, dan is die kans op sneeuwduinvorming. Daarom hebben we wat ander materiaal gekregen vanuit andere delen van het land. Dat gaan we nu in Friesland inzetten. Daar zijn we al mee bezig. Dan gaat het om Jouren en om Heerenveen. Dan hebben we een extra, dat klopt, Jouren en Heerenveen. Dan hebben we een extra grote schuiver, zodat ook de vluchtstroken daar beter bereikbaar zijn. Dat is belangrijk voor de hulpdiensten en voor de bergingsdiensten, zodat als er vrachtwagens gaan scharen of als er vrachtwagens bijvoorbeeld in de verdiepte liggingen, wat we maandag hebben gezien, vast gaan zitten, dan hopen we dat we daar sneller ter plekke zijn en makkelijker vastgelopen voertuigen kunnen bergen, heet dat dan. Vanwege het winterwaar roept de Rijkswaterstaat mensen op om de diek net op te gaan. Het lijkt er nou op dat mensen haar on die oproep houden, want het is vrij rustig op de Frieske dieken. En juster wie het behoorlijk druk in de Frieske supermerken. Dat zei de directeur van de Puis, dat is Piet Smit. Ja, wat we zagen was dat het toch wel gehamsterd wordt. En de omzet was gisteren hoger dan met kerst. Echt? Hier in Noord-Nederland. Dat heeft ons ook verbaasd en verrast. Wat kopen mensen dan vooruit? Ja, de gekste dingen. We hebben karren vol toiletpapier langs zien komen. We hebben kratten vol met bruine bonen inderdaad langs zien komen. Alle gekke dingen worden gekocht. Maar ja, het is echt niet nodig. We zijn er echt op toegerust. En iedere dag komen we verse handel bij de supermarkten brengen. Ja, dat is bij de supermarkt. Bij de Ljoute Vreesmerk is dat net oors. Die is Joet ek gewoon iepen. En die is boeten door. Dus op het Zeiland is flink sneeuwskoud. Ja, je hoort dat mijn taak. Dus, dat is op zich stiekem ik nog wel leuk werk. Dus mensen die het willen, die kennen toch wel nog wel gadelijk hun boodschap te doen. Ja, want het gaat eigenlijk zal om iets te waren dit nu verkocht worden hier. Ja, als die maar klein stenk is, dan bijt hij een hele crème, bijt wiert. Alle klein bij je wiert. En dat droeg het net. Dus dat is, die blowen sowieso die tussen. Maar ja, mensen inderdaad mijn food, die probeer je het dan.
Maar je hem hopen wel dat er wat mensen komen, denk ik. Ja, dat hopen we. Maar het weer juist wel druk bij de winkels en in de supermarkten. Want juist weer het wat rustiger waren. Dus ik denk dat het soort mensen er ook op anticipeerd hebben. Van je hoort code oranje, je hoort een soort sneeuw, blauw, je hoort lekker thuis. Dus we zien wat vanmiddag weet het. Ja, in alle gevallen rond 12 uur rieden er in Friesland heel dag geen bussen en volle minder treinen. Dat komt dan toch een wisselstoring. Treinverkeer tussen Ljout en Greens had er in de hele morgen nog last van. En naar Haas rieden op dit stuit heel dag geen treinen. Ja, het waar. Code oranje, versnieën, verhudde wien en vergladens. En de delslag die gaat dan soms oer in Rijn, IJssel of wie te snieën. Dan leidt de temperatuur correct boven het vriespunt. Maar in de rin van de dij dan zakken die temperatuur weer onder nul. Dan gaat die delslag ook weer oer in snieën. En joen en vannacht dan zullen we weer lichte snieën krijgen. En dan zwakkert de wien, staat er gewoon ek al. Mooi, dank u wel Jitse. Jitse had alles in de gaten, leest en ijs. Jest vanzelfs hier bij Omroep Friesland en het in de live blog omroepfriesland.nl of in de app. Nou, als het jaren kent, het riet aardig terug op de Frieske Dieken. Gewoon vertraging wel op de centrale as. En er is ook een melding op de N30 van Drachten naar Ljout. Als dan bij Ljout Noord eigenlijk Ljout oprieden was, dat kan net, want de oprit is daar dicht en dat komt terug. De Gladens. De Frank Boeiengroep weer ernaast. Ino en de One Stop Cup. Stel je voor, rijden door de indrukwekkende natuur en genieten van de verfrissende berglucht. Onbezorgd ontdekken? Boek bij de Jong Intra vakanties. Op dejongintra.nl. De Jong Intra vakanties. Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Beter horen is de stap naar een beter leven. Onze nieuwe testmethode meet al bij de eerste afspraak uw gehoor op 3 manieren, waaronder de spraakverstaantest. We nemen dus meer tijd voor het meest persoonlijke advies. Ontdek het in onze winkels. Beter horen, beter leven. VitePro ondersteunt je energieniveau met mangaan en vitamine C en B12. Bestel VitePro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. Ontworpen in Zweden, geproduceerd in België. De volledig elektrische Volvo EX30 Europa. Een speciale uitvoering met luxe als basis. En tot wel €4.000 voordeel. Nu leverbaar vanaf €36.995. Boek een proefrit op volvocars.nl of bij de Volvo dealer. Leren mediteren? Zen.nl. Een goed begin is de halve prijs. Nu, 12 maanden, 50% korting op alle pakketten van e-boekhouden.nl. Leren mediteren? Cent.nl. e-boekhouden.nl. nu 50% korting. Deze is voor jou, supermoeder die race, rent, regelt, kids, deadlines en middagdipjes. Maar goed dat je een Kansi-appel in je tas hebt. Uit Nederland. Kansi. Power to go. Node voor. My Arjen Overmaat. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Alleen nog maar spijt. De muren zijn wit hier. Het is geen hotel hier. En nou, in het uur.
bitterheid, geen passioneel, een misdaad uit hartstocht, een vlag van waanzin. Hij wist niet wat hij deed, geen passioneel, een misdaad uit hartstocht, een vlag van waanzin. De vriend, de scheiding, de kinderen, alles voorbij. Geen passioneel, misdaad uit hartstocht, een vlag van waanzin. Hij wist niet wat hij deed, geen passioneel, een misdaad uit hartstocht, een vlag van waanzin, geen passioneel. Omroep Friesland. 92.2 FM. En in Zuid-Friesland op 92.4 FM. Head underwater, and you tell me to breathe easy for a while. The breathing gets harder, even I know that. Made room for me, but it's too soon to see if I'm happy in your hands. I'm unusually hard to hold on to. Blank stares at blank pages.
'cause you tell me it's make or break. And is that why you wanted a love song? 'Cause you asked for it, 'cause you need one. You see, I'm not gonna write you a love song, 'cause you tell me it's make or break. And this, if you're on your way, I'm not gonna write you to stay. Your heart is nowhere in it, I don't want it for a minute, babe. I walk the 7 seas when I believe that there's a reason to write you a love song today. Sarah Bareilles en Love Song en Crime Passionnel, de Frank Boeien groep, die ziet daarvoor. De televisie die zit in een hele soort wenkkamers om, verneem ik wel, aan de appjes die binnenkomen via de app van Omroep Friesland. Of via de WhatsApp ken ik in 026 4 Piertje zei, oh wat is dit zo mooi gezellig. De koffie rint, dat is altijd een heel goed idee. Bakje koffie erbij en dan is het altijd alles beter. Bakje koffie, ja, Arjan? Ja, precies, bakje koffie erbij. Volkert zei dikke plom voor de mensen die de dikke skin houden. Wij zitten voor de televisie, app Keeske. Die auto, waar Alle Faber, onze cameraman, die zet die Michael even naar Jenne Water. En bij Intema zit de koffie altijd klaar voor Omroep Friesland. Dus dan wist het alle. Alle het radio die het alles. En had ik nog even een plaatje draaien hoor. Voor alle. Van Klaas en Maaike uit de Geest. Want het ben een prachtige beeld. Ja, die fjouwer auto die bloot wil terugrijden ja, in Friesland. De televisie ondorst of is gejust op omroepfriesland.nl of in de app. Het zijn pronkjes van plaatsjes. Mooie, witte, sneeuwwitte longenskippen. Schitterend om te zien. Nou ja, de auto bloot wel even terugrijden met alle achter het stuur. Dus long may you run, alle. Dat is Neil Young, you know ervoor. We've been through some things together, with trunks of memories still to come. We found things to do in stormy weather. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Although these changes have come, with your chrome heart shining in the sun. Long may you run. Well, it was back in Blind River in 1962 when I last saw you alive. But we missed that ship on the long decline. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Although these changes have come, with your chrome heart shining in the sun. Long may you run. Maybe the Beach Boys have got you now, with those waves singing Caroline. Oh, Caroline, no. Rolling down that empty ocean road, get into the surf on time. Long may you run.
is voorbij, ik wacht niet meer. Dit was de laatste keer. Ik red het wel, doet het zeer. De allerlaatste keer. Regen op mijn hoofd, de hemel huilt voor mij. Van een droom beroofd, het is nu ik, niet wij. Maar het zal wel gaan. Gewoon van vooraf aan. Zonder jou alleen, maar sterker dan voorheen. Dit was de laatste keer. Het is voorbij, ik wacht niet meer. Dit was de laatste keer. Ik red het wel, doet het zeer. De allerlaatste keer. Dit was de laatste keer. Het is voorbij, ik wacht niet meer. Dit was de laatste keer. Ik red het wel, doet het zeer. De allerlaatste keer. Dit was de laatste keer. Al doet het zeer, ik kom niet meer. Ja, dit was de laatste keer. Al doet het zeer, ik kom niet meer. Ja, de laatste keer. De laatste keer. Al doet het zeer, ik kom niet meer. Ja, dit was de laatste keer. De laatste keer, ik kom niet meer. Doe maar. En de laatste keer. En Neil Young, die zit ervoor. Long May You Run. Die nodig voor. Omroep Friesland. Mooie beelden, sis. Uit Jessica. Ja, Jessica had de televisie on en op de achtergrond Jess dan het radioloed. Wat waaien we in een mooie provincie hebt, Anneke. Prachtige beelden. En ik hulde aan het personeel in de zorg die niet thuis kunnen blijven. Nee, die ben gewoon ontwerk. Wat hij de cliënten tafel zelfs. Ja, dat is altijd geweldig. Bart zei, nou, onze dochter Gwendolyn Oort en haar dochter Bente en Chipke van der Heijden uit Koolsatille, die binnen in Brazilië west. 34 graden hadden ter west en die landen oeren peeroerkes hopelijk op Schiphol. En of ik die twaalf echt contact draai, kind. Zei de Paken Bart van het JRVM. Nou, dat is dan iets misschien voor de apenkooi. Dat doen we na 11 uur. Tussen 11 en 12. Dat bestaat ik een beetje de baas hoe de spielist. Hanneke, groeten dus uit het JRVM. En wat een mooie beelden op Omroep Friesland televisie. Ja, als ik een app sturen worst, het kind via de app die op die telefoon staat, pakstek voor het lijst en huis mij. En 0620 4 Aanste night zien, de leukste quiz bij de koffie. Te winnen de prachtige noden voor koffiemok, waffen, ook griezelijke lekkere koekjes en de koffie- of theelepel. Het is mijn krek waar staan worst. En we hebben het een beetje over vreunskip, dat is het thema. Ik wil graag weten waar je hier. Nama van de groep.
Hast een idee? Laat het weten via die app of 0620 Jochen. Spreek je die zo. Met alleen nog sneeuw uit de loft, maar ik een hele soort leefde. Love is in the air. Everywhere I look around. Love is in the air. Every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish. Don't know if I'm being wise. But it's something that I must believe in. And it's there when I look in your eyes. Love is in the air. In the whisper of the tree. Love is in the air. In the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming. Don't know if I feel safe. But it's something that I must believe in. And it's there when you call out my name. Love is in the air. Love is in the air. Love is in the air. In the rising of the sun. Love is in the air. When the day is nearly done. And I don't know if you're illusion. Don't know if I see it true. But you're something that I must believe in. And you're there when I reach out for you. Love is in the air. Everywhere I look around. Love is in the air. Every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish. Don't know if I'm being wise. But it's something that I must believe in. And it's there when I look in your eyes. Love is in the air. Love is in the air. Oh, oh, Omroep Friesland. 92.2 FM. Alles wat er speelt. Zo, even lekker zitten. Die begint het na hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meulen en Baarsma in Dokkum. Het Fries Landbouwmuseum in Ljouwert bestaat het hier 100 jaar. We lippen uw nieuwe exposities over landbouw, landschap en het Fries kinder. Zoek voor meer info op frieslandbouwmuseum.nl. Met dank aan uw sponsoren Mama Masha, Bifo en Broekens. Hebben jou hinder van een loszittend keusgebied, klikgebied of frame? Kunstgebied aan huis komt bij jou een hoes en lost het voor jou op. Willen jou weer zwargelisleidje, eten en praten kunnen? Bel je dan met Kunstgebied aan huis via 0683 252 162. Zwargelisleidje, mijn Kunstgebied aan huis. Of zoek op kunstgebiedaanhuis.nl. Jongens maar bedaard, ziek het productiepower. Voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapel. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt u een riante winstdelingsregeling, poerbest leen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jongensmaarbedaard.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS Journaal.
In de 3 noordelijke provincies rijden tot 12 uur geen bussen. Vervoerder Qbus zegt dat het te onveilig is, omdat door de sneeuw het verschil tussen de berm en de weg niet te zien is. Ook niet alle treinen rijden, onder meer door een wisselstoring. Sowieso rijden er in het noorden minder treinen omdat de NS volgens de winterdienstregelingen rijdt. In het noorden geldt tot zeker 12 uur code oranje vanwege de sneeuw. In Friesland en Drenthe zijn al meerdere ongelukken gebeurd. Vrachtwagens glijden van de weg. En een deel van de werkende Nederlanders vindt het niet prettig om onder de huidige winterse omstandigheden naar het werk te reizen. 4 op de 10 voelt zich onveilig op de weg, blijkt uit een peiling van vakbond CNV. Werkgevers hebben daar niet altijd begrip voor. 1 op de 5 zegt dat hun baas negatief reageert. Ook heeft zo'n 60% van de werknemers niet de mogelijkheid om thuis te werken. Maar ook van de mensen die dat wel kunnen, is afgelopen week bijna de helft alsnog zeker 1 keer naar een kantoor gegaan. In de Australische deelstaat Victoria veroorzaken natuurbranden grote schade. Op 30 plaatsen ontstond gisteren brand in Victoria. En op meerdere plekken zijn die nog niet onder controle. Onder meer rond Longwood en Welva, waar zo'n 50.000 hectare is afgebrand, wat vergelijkbaar is met het oppervlak van Texel. In Longwood zijn gebouwen verloren gegaan, waaronder huizen. 3 mensen worden vermist. In de Australische zomer is al een tijdje een hittegolf gaande met temperaturen van boven de 40 graden. Het weer vanwege de sneeuw en de stevige wind geldt in de noordelijke provincies en op de Wadden dus code oranje. In de rest van het land regen. Het wordt 0 tot 5 graden. De sneeuw breidt zich in de loop van de dag uit en tegen de avond sneeuwt het in het hele land. Morgen in het zuiden eerst nog wat sneeuw, vanuit het noorden droog en wat zon. Maxima tussen de +1 en -3 graden. Dit was het NOS Journaal. Goedemorgen, dit is Omroep Friesland, nodig voor fijn dat harkest. Het riet mooi toch. De dieken binnen Goedskien uit zijn de centrale as. Daar is het wat dreger. En op de N30 Drachten in de richting van Ljouwert. Als Ljouwert Noord oprieden wordt, dat kan het, want de oprit is daar dicht. En dat komt toch gladens. Verder had het snijds op Skielge. Kistje in uw live-log in de app of omroepfriesland.nl. En kist ik lezen dat het dak van Tjalf erop naar snie vrij makkewuts. Erop klikt een filmpje, heel mooi. En ja, je kent soms net naar je werk daar. Of je had een creatieve man had die dan ook nog een trekker had. De thuiswaardig wordt soms gewoon maar de trekker naar de cliënten bracht. Dat is ook een van de verhalen die lezen kist in uw live-log omroepfriesland.nl of in de app. En hier in de nou ervoor. Als de leukste quiz bij de koffie. Ik hoop dus de koffie erin hast. Ik heb de mok, de koekjes en de koffie of theelepel van Omroep Friesland. Die kist winnen. Zit wat in de frunskip. Dit is het kwalificatiefragment. En ik zie je de namen van de groep. Waar jest hier? Hoe het is de groep als dat wist? Jou toch via de Omroep Friesland app of de WhatsApp 0620 4 nog 1 keer. Als het wist, app het en dan spreek ik die af. Jongens maar bedaard, zie het productiepower. Voor de fabrikage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt u een riante winstdelingsregeling, poerbestleen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jongensmaarbedaard.nl. Behoefte aan flexibel vervoer? Of wil je dat je medewerkers zorgeloos rijden? Kies dan voor een leaseauto van Friesland Lease. Persoonlijk contact en voor ieder budget een passende oplossing. Altijd veilig de weg op met Friesland Lease. Schoner, leuker en vitaler. De enige echte meubelopromming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, ont wel 60%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Nul voor. My Arjen Overmaat. Kom binnen. Omroep Friesland. Beat up and battered around.
and night schools. Handle me with her. Being stuck in a port, terrorized, sent to meetings, hypnotized, overexposed, commercialized. Handle me with care. I'm so tired of being lonely. I still have some love to give. Won't you show me that you really care? Everybody got somebody to lean on. Put your body next to mine and dream on. I've been uptight and made a mess, but I'll clean it up myself, I guess. Oh, the sweet smell of success. Handle me with care. Best weg bist en was ik dorst. Jest alles was du jeder was. Alles wat te spelen Omroep Friesland. Got me to stay. Said that you need me. Stop 'cause it's words don't ever mean it. No, they don't. Listen hard to me. There'll be a day I'll be more creative, a poetic way to say I'm not leaving to the world, not to your face. I'll take my pride, stand in for you. No, I'm not blind, just seeing it through. You take my life just for the thrill. I'll take tonight and die on this hill. I always will. I know that I look stubborn and patient, but you wrote the book. I just took a page out to be loved and nothing more. And you kept your word. Do you wanna matter the way that someone leaves this world? So just levels to me now. Oh, to me now. I'll take my pride, stand in for you. No, I'm not blind, just seeing it through. You take my life just for the thrill. I'll take tonight and die on this hill. I always will. I'll be here the whole
Die on this hill. Nou, dat hoop ik toch net. Ik zie nou krijg dat de Omroep Friesland terreinauto krijgt van Lietsheuveltje vast zit. Stiet stil. Vast van de koffie ontgenietje. Nee, dat komt wel goed. Iedereen haast gewoon weer terug. Jedder of letter? Ik zal eerst eens even niet vinden wat het in. Wie Vrouwtje Hofstra. Vrouwtje, goeiemorgen. Goedemorgen, met Vrouwtje. Ja, dat is mooi. Dan had ik de goeie. Maar Arjen, hoi. Hoe belibberst jou deze snierdij op deze vreed? Nou ja, ik zit lekker tussen voor de televisie, lekker om puzzelen en heerlijk genieten van de beelden. Dus ik geniet er wel van, je. Hè? Ja, en mooi, ik hè? ben wel een prof, dus ik ga wel lekker straks 7 minuten even een nightje rennen. Vind ik heerlijk. Ja, als toch het Ruud hoe leidt het erbij in Vinwan? Nou, aardig wat knieën. Maar echt, hier leggen geheugen duun, dat valt voor mij volgens mij. Ja. Het is wel redelijk voor knieën, ja, maar valt voor mij. We kunnen er echt lekker van genieten, eigenlijk, toch? Die snier. Ja. Ja, nou, hartstikke Zeker. mooi. En wij spelen de leukste quiz bij de koffie. Ik hoop je dat er een bakje koffie bij hast. Ja, hij krijgt 6. Dus, en ik kan weer een puzzelen en ik kan de televisie horen. Nou, dus wat wil je nog meer? Wat een prachtige beeld. Ik zeg dat de terreinauto krijgt het heuveltje weer hoekje. Dus dat is goed kwam. Die is niet gelukkig werd erop. Dat is mooi, fijn. We hebben het een beetje over Freunskip, Joert. Want het is de dag van de Freunlijkers. Dus wij dachten, nou, dan pakken we vestjes weer Freunskip in stiet. Al is dit misschien wat een orenkant van Freunskip. En ik vreeg kreeg, ja, welke groep is dit? Waar binnen dit? Nou, ik zeg een antwoord van die, vrouwtje. Ja, dat doe maar, hè. Van vriendschap. Nee, de goede doel hast al hebt. Goede doel, sorry. Ja, goede doel, sorry. ik had toch net de verkeerde hebt. Nee, ja, nee, bellen. sorry, hè. Goede doel. Ja, nee, ik denk nog wel eens wie het fout was. Maar gelukkig, het goede doel, dat is... het goede doel. Dat is goed, ja, nee, fijn. Maar ik ben trouwens ook een heel soort mensen die wel doe maar hebt, ha? Maar het is in die het goede doel. Nee. En dat het goede doel, ja, hè? dat hast ik hebt, ja zeker. Nee, gelukkig maar. Ja. Hoe sweet voor het gebeurd was maar de quiz, dat mag ik net. Ja, nee, nou, daarom. Mooi. Ik draaide, kreeg ik nog de Traveling Wilburys in 1988. Maar nou wil ik graag van jou weten, dit is een vriendschap van het goede doel. Wat denkst? Is dat jetter of letter? Als die Traveling Wilburys uit 88. Ik denk jetter. Ja, dat is goed. Nu gaat je in 83 en daarmee hast de noden voor koffiemok verzinnen. Nou, zeg eens hoor. Wij hebben hier nog mooie prijs neer. De noden voor koekjes bij vraag 2. En ja, dit is toch echt wel een wichtig liedje over Freunskip. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on. Bill Withers zei, als er wat is, kist altijd op mij leunen. Kist me, ik stiep je daar. Lean on me. Nou, wij weten nou, het goede doel en vriendschap in 1983. Wat denkt Bill Withers? Jetter of letter? Nou, ik denk jetter. Dat is goed. 1972 kwam het. Mooi lied is dat. Helemaal goed. De koekjes, hashtag in de tos. En nou, voor de Omroep Friesland koffie- of theelepel. Is het meer een thee- of een koffiemeeske? Nou, ik ben weer een koffiemees. Nou, het kind er allebei, maar in de koffie en in de thee. Dus ik hoop dat deze goed is. Voor vraag 3, daar kist me maar verzingen die lepel. En de Beatles, ja, ik wat help. Lend me your ears and I'll sing you a song, and I'll try not to sing out of key. Oh, I get by with a little help from my friends. With a little help from my friends. Jetter of letter als Bill Withers zien knijter uit 82. Wat denkst? Deze Beatles. Nou, ik dacht ik jetter. Ja, ze zoekt al je jetter wees. Nou, dat kind, is het goed wees als je zin? Als het goed is, dan had het gewoon alle prijzen al te pakken. Zo simpel is het. Ja, het is goed. Het kwam al iets 1969, de Beatles. Ja, toch. Ja. Nou, vrouwtje, dit is een mooie vreedzat, dacht ik. Ja, zeker. Zeker, ja. Wij sturen alle prijzen op naar Vinwaarden. Het kan wat later rondkomen, maar de dikken skin winnen, dan zit het vestel in de bus krijgen. Nou, geweldig. Vriendelijk bedankt. En een goede uitzending nog, Joert, hè? Dank u wel. James Taylor, Jones, You've Got a Friend. When you're down and troubled, and you need a helping hand, and nothing, well, nothing's going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there.
brighten up even your darkest night. You just call up my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yeah, babe, to see you again. Summer or fall, all you got to do is call, and I'll be there. Yeah, yeah, yeah. You've got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds, and that old north wind should begin to blow, keep your head together and call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon your door. You just call up my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yes, I will see you again. Winter, spring, summer, got to do is call, and I'll be there. Yeah, yeah, yeah. Hey, ain't it good to know that you've got a friend? People can be so cold. They'll hurt you and desert you. Well, they'll take your soul if you let them. Don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Oh baby, don't you know about winter, spring, summer or fall? Now all you've got to do is call. Lord, I'll be there, yes I will. You've got a friend. You've got a friend, yeah. Ain't it good to know you've got a friend? Ain't it good to know you've got a friend? Oh yeah, yeah. You've got a friend. I bought my baby a red radio. He played it all day. I go go, I go go. He liked to dance to it down on the streets. He said he loved me, but he loved the beach.
ik kan nog wel wijzen die Zeeman Show op de radio. Maar het is wel wat oors en oors aan, maar deze sneeuwval. Is dat net? Op Omroep Friesland, televisie, jongens. Prachtige beelden, sneeuwwaar. Is een cameraman, alle die krijgt om de minuut koffie om in is te zien. Mooi, hè? Het verbindt volgen we al, dit winterwaar. En denk is de prachtigste beelden in de Omroep Friesland televisie. Het Frieske Nice aast update over het winterse waar. Ik de beste harkers van de wereld binnen de harkers van Omroep Friesland. Omar is buschauffeur en die appt al vers dat ze krijgt die jaren kregen houden dat de bussen joet net meer uitrijden zullen. Dus de rest van de dag geen bussen in Friesland. Gisteravond alles hoor nog hier van Jitse de Vries. Ja, als het dan moeten wist bij het mooie winterwaar, is ik van Geniertje verzels. Staan door de sneeuwstapst. En dan ligt wat achter, hè. Leersten in de sneeuw. Mooi winterskliertje van Yield bij Omroep Friesland. Gewoon perkens, meisjes, simmerdijs, en kan je terug het land. Verhelen, leidje, naar elkaar, er in een hand in hand. Wat ik had van de wintertijd, dan ben ik weer bij mijn leer. Ik voel haar op het dek, maar weet ik sneeuw. Ik zeg, haar leersten in de sneeuw. Haar liedse leersten in de sneeuw. Veeën neer bij die jongen, dat ik haar zag voelen. Je leidt er op het dek van witte sneeuw. Ik loop op het door, ik kwam altijd achterom. En mem zei, zit er even uit, ze komt zo wederom. Toen volgde ik haar leersten, een uur lang teruggekeerd. En ik vond er op het dek van witte sneeuw. Ik zeg, haar leersten in de sneeuw. Haar liedse leersten in de sneeuw. Veeën neer bij die jongen, dat ik haar zag voelen. Je leidt er op het dek van witte sneeuw. Van de winter, van tiesken de witte sneeuw. Ze zuiver uit de hemel, ze had zichzelf weer. Het wordt elke keer de winter, veeën de zilk haar neer. Ik voel naar het op het dek, witte sneeuw. Ik zeg, haar leersten in de sneeuw. Haar liedse leersten in de sneeuw. Veeën neer bij die jongen, dat ik haar zag voelen. Je leidt er op het dek van witte sneeuw. De app van Omroep Friesland. Op die tablet of telefoon. Net alleen nog voor alle actuele berichten, eftergroen en het waar. Maar ik kom uit die favoriete radiostation te harken. Omroep Friesland. Oeral en altijd. West maar Bost. Ik als het boeten de provincie best. De app van Omroep Friesland. Voor Android en Apple. Download hem nou. Mensenrelatie, Raboot Visser. Met Imke. Je raadt nooit wie ons uitgenodigd heeft voor een huwelijk. Moet ik dat echt raden? We hebben al zoveel stellen gematcht. Klopt, dit is wel een bijzonder stel. Oh, Ellen en Rob, want die waren heel snel verliefd. Ja, klopt. We zijn uitgenodigd om samen hun liefde te vieren. Superleuk, maar we gaan niet. Nee, wij zijn heel discreet. Dit vieren ze met vrienden en familie. Op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Start het nieuwe jaar echt goed met een nieuwjaarssale bij Prominent. Alleen nog deze week tot €750 korting op stoelen, 20% korting op banken of de tweede stoel of bank voor de helft. Kom langs in een winkel bij jou in de buurt. Prominent, het draait om jou. Ook op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl.
Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd, in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer. Reizen met oog voor de wereld. Wat het juiste hoortoestel voor je doet? Je kunt jezelf blijven. En 1 hoortoestel hoeft je niets te kosten. Want Audica vergoedt voor 1 zorgtoestel de kosten die de zorgverzekeraar niet vergoedt. Eigen risico en kosten oplaadbaar mogelijk van toepassing. Informatie en voorwaarden op audica.nl. Voordeelgordijnen? Malle Babbe, de Rob de Nijs musical, stopt. Overal uitverkochte zalen en meer dan 250.000 kaarten verkocht. Een prachtig eerbetoon aan de geliefde zanger. Wegens grote vraag extra voorstellingen in Den Haag, Leusden en Antwerpen. Te zien tot en met maart 2026. Boek op mallebabbemusical.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Half is het. Live beelden in Poppenwier op televisie. En daar op de achtergrond hier staan het Nijs van Jitse de Vries. Goedemorgen. Bussen rieden joert de hele dag net op het Frieske Verstelaan. Dat had een bus via de Cubus besletten vanwege het winterse waar. Nevens de directie leidt er te volle sneeuw om veilig de dik op te gaan. En dat geldt dan, ik zei het al, op het Frieske Verstelaan. Want op de Waadeiland kan de situatie per eiland verschillen. Er zijn ook problemen op het spoor. De trein naar Haas die riet net op dit stuit vanwege een wisselsteuring. Dat zal ook de hele morgen nog aanhouden. En tussen Ljout en Greens rieden vanwege diezelfde steuring volle minder treinen als normaal. Ik had net nog gecheckt, heb je geen, maar op het moment dat ik hier ben, die spits uitspalen. Ja, want met deze weersomstandigheden is het al lastig om op pad te gaan. Wat was u van plan vandaag? Ik ben onderweg naar Veenwouden om mijn moeder te verhuizen in een verzorgingshuis. Ze moet naar een andere kamer. En dat dachten we vandaag te gaan doen. Misschien morgen nog een beetje, maar dat wordt lastig. Ja, en nu, wat is het alternatief? Ik moet even afwachten, want de rest van de familie kan ook niet komen. Maar misschien dat ik zo meteen met de auto ga. Ja, de Grutte Dieken die liet je op dit stuit relatief goed begaanbaar in Friesland. Maar de meeste problemen die zorgen we bij op- en aanritten. Daar is de groen vaak wat kouder, dan wordt het glad. Maar voor de rest liep het dus wel aardig, zei ik deze Malkrieder. Tot nota valt me nog niks uit, moet ik zeggen. Nou, van de morgen krijg ik de eerste rit laden, dat weer bij 100 in de buurt. Maar nee, daar wordt op zich nog aardig begaanbaar. Dus, maar ja, het is al wat je hoe de rest van de dag rit. Ja, de dikken binnen nota dus wel redelijk? Ja, wat nota heb ik nog net te klaaien, nee. Maar ja, nou krijg ik de eerste last, dus dan moeten we straks... Dan heb ik hem leeg, dus ja, dan heb je minder trekhausdruk. Dus dan is het wel even wat meer oppassen. Maar, ja, want dan in de wijn minder zwier en dan glied je snel uit? Ja, klopt. Dan heb je net trekhausdruk. Dus ja, dan moet je er wel om denken, inderdaad. Je had de andere dagen ook al op paardwest. Hoe bent deze dagen van je als chauffeurs? Nou ja, dus ik ben wat langer en de ritten worden wat langer. En ja, het is wat intensiever, want ja, je bent meer aan het opletten. En ja... Het is wat dreger inderdaad. Intensieve dagen binnen het hek van de bestuurders van de struiwijnen en de snierskoers. Die binnen al dagenlang dag en nacht in touw, zei deputaire Matthijs de Vries. We gaan juist natuurlijk even een wat rustigere dag horen. Gaan we echt weer even alles kleerzet van Joet en Moon. Maar ik ben tegengerust op uw provinciale wettensteer. Die ben manmachtig echt lang op het dieken. Mensen zijn zeer gemotiveerd om het ek varkort te krijgen. En ondertussen weten we gewoon, ja, dit is echt even winterwaar. En dan moet je soms echt even, kan het even net oors. De bussen bleven vooralsnog even binnen. Ek met de treinen rint het net helemaal zwart het mat. Maar ja, maar dit winterwaar moeten we dat ook even accepteren. Ja, en dan moet je dus echt struien. Hoe lang het er struit wordt? Zout is er genoeg, zei de Vries. Ja, we hebben we 300 ton krijgen. Joet krijgen we nog eens een keer 400 ton soort. Dus we hebben nog soort om de dik op te geven. Dat is net het probleem. Nee, dan heb je zwaar genoeg maken dat het eventueel opraadje koe.
Nee, wat dat betreft zijn wij zeer in controle en weten we echt van jongens, dit moeten we haar. En ik de leveranciers die jouw goeie garages, dus dat is geen probleem. Geen probleem voor de deputaire en ook geen probleem voor de leefhavers van de Kjeld. Ijszwemmers Biggelix op het Jarreveen. Dat shot ik verslagjouwer Matthijs van der Wiel van de NOS. We hebben het de hele ochtend over overlast, gladheid, vrachtwagens die van de weg raken. Maar voor Tjalling en Geert is zo'n dag als vandaag juist heel inspirerend. Hartstikke mooi. Hè? Ja. Dat winter, dan leeft u helemaal op. Ja, helemaal. Dat is de mooiste tijd van het jaar. Als echte vries hoor je dan buiten te zijn. Genieten van sneeuw, ijs, weer, wind. Ja. Diepvries. Ja. Nou, ze hebben net een wak in het ijs geslagen met een schep. Hoe vreselijk is het om het water in te gaan? Als je dat dan voelt? Je moet nooit aan het vreselijke denken. Je moet aan het vervolg denken. Als je eruit komt, krijg je een geweldige boost energie. Dus ik focus nu op mijn ademhaling. Dus niet aan de kou, maar op mijn ademhaling. Dus dan loop je er zo rustig in. En als je eruit komt, dan is dan een paar dagen genieten van de energie die je hebt. Het hoofd niet, hè? Het hoofd gaat niet onder water. Maar hier kunnen wij wel rustig. Hoe lang? Maximaal 1 minuut. Maximaal 1 minuut. Dus we gaan rustig op een uitademing. Gaan we nu naar onderen. Dus het Tjalling. Hier zak ik al. Ja. En hoe voelt dit nu? Ja, het is lekker prikkelend. Lekker prikkelend. Het lichaam heeft even paniek. Het brein zegt ik wil eruit. Maar dan even wachten. Focus op je ademhaling. Dan kom je tot rust. Heerlijk. Ja, dat was al in code oranje. Dat geldt voor gladens, voor Huddewien en voor sneeuwen. Al gaat die sneeuwen soms ook in Rijn, IJssel of wierte sneeuwen. Dan leidt de temperatuur krijgt boppen het vriespunt. Maar in de reen van de dij zil die temperatuur weer via de zakje. Dan wordt het onder 0. Dan gaat die delslag dus ook weer oer in sneeuwen. Joen en vannacht zal het dan licht snijden. En dan zakt het de wien ek wat aan. Mooi, dank u wel. Meer waarheid, omroepfriesland.nl of in uw app. Als er even bellen maar Piet Rijtsma van Bornburgum. Die stuurt een heel leuk liedje over de sneeuw. Nou, valt genoeg in Friesland. Sneeuw in Friesland. Nou, ik aast even meer hoe jij. Ja, en ze staan gewoon, komen de appjes voor de apenkooi ook al binnen. Nou, het is smoordrok. Als het wat leuks is, was naaialven. Nou, app het alvast terug via de app. Of 026 4 Bruce Springsteen en Bob Geldof hoeven net, want die draai ik aanstaan. Great Song of Indifference, You Know, en Wanna Stop It. Let op, dit is een serieuze boodschap van Bridge Fund over geld. Wij zien een wereld waar geld vooral met zichzelf bezig is. Gevangen in spreadsheets, rondgepompt op beurzen. Met maar één doel, nog meer geld maken. Bij ons beleg je niet in spiegeltorens of buitenlandse multinationals, maar in ondernemers die echte waarde creëren. Wij brengen geld terug waar het thuis hoort. In vieze handen, op de werkvloer en de winkelstraat. En geven ondernemers de vrijheid en het vertrouwen om te doen waar ze goed in zijn. En nu lekker aan de bak. Bridge Fund, make money smile. Luzak biedt het beste onderwijs en waardevolle ervaringen. Zo kunnen Luzak-leerlingen in het buitenland een taal leren, een periode highschool doen of vrijwilligerswerk in Afrika. Zodat ze de wereld leren kennen en zichzelf. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Luzak, zo goed kan onderwijs zijn. Bij Specsavers krijg je nu een hoortoestel met 0 euro eigen bijdrage en daarbij een brilvoucher ter waarde van 100 euro. Wacht even hoor. Een hoortoestel voor 0 euro en een brilvoucher? Klopt dat wel? Ja, dat hoor je goed. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. Kosten, eigen risico en oplader kunnen wel van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Een EF Education First taalreis naar een van de 50 wereldbestemmingen? Met Luzak kan het. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Bij kozijnshop.nl doen we graag een deurtje open over kozijnen. Want als de webshop in kozijnen weten we daar alles van. Bestel je kozijnen razendsnel op kozijnshop.nl. Beleef André Rieu's betoverende kerstconcerten live in Maastricht. Reserveer nu de beste tickets voor 2026 op andrerieu.com. Ook nieuwe kozijnen nodig? Bereken direct je voordeelprijs op kozijnshop.nl. Nul ervoor. My Arjen Overmaat. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Are we rolling?
go. I don't mind if you take it slow. I don't mind if you say yes or no. I don't mind at all. I don't care if you live or die. Couldn't care less if you laugh or cry. I don't mind if you crash or fly. I don't mind at all. I don't mind if you come or go. I don't mind if you say no. Couldn't care less, baby, let it flow, 'cause I don't care at all. I don't care if you sink or swim, lock me out or let me in. Where I'm going or where I've been, I don't mind at all. I don't mind if the government falls, implements more futile laws. I don't care if the nation stalls, and I don't care at all. I don't care if they tear down trees, I don't feel the hotter breeze, sinking dust and dying seas, and I don't care at all. Let's go! Crumbles. I don't mind if religion stumbles. I can hear the speakers mumble, and I don't mind at all. I don't care if the third world fries hotter there, I'm not surprised. Maybe I can watch whole nations die, and I don't care at all. I don't mind, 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 I don't mind at all. One more. I don't mind at all. Let's go. Hey, little girl, is your daddy home? Did he go and leave you all alone? I got a bad desire. Oh, I'm on fire. Tell me now, baby, is it good to you? And can he do to you the things that I do? Oh, no, I can take you high. Oh,
Sometimes it's like someone took a knife, baby, edgy and dull, and cut a 6-inch valley through the middle of my skull. At night I wake up with the sheets soaking wet and a freight train running through the middle of my head. Only you can cool my desire. Bruce Springsteen, I'm on Fire. Bob Geldof, The Great Song of Indifference. Omroep Friesland. Noordervoor. Ja, wij dagen als dit is het heerlijk om lekker warm in te zitten en te harkje naar noemershoek geld. Nou, dat is toevallig van Piet Reitsma van Bornburgem. Die appt dus Freed. Die zei, ik ga een prachtig noemer eigenlijk hoe dit waar. Hoe weet ik van het winterse wapen zelfs. Dus ik denk, nou, bel even Piet eens even. Piet, goeiemorgen. Ja, goeiemorgen. Nou, wat leuk dat dat even naar je staan stuurt, hast dat nummer. Ik denk dat het wordt vertierd. Ik heb al wat langer op het plan gelezen. En ik had toen schroven in 2012, toen gingen we extra winter. En toen had ik wat inspiratie op die. En we hadden toen opname samen met Siberen de Vries, dus Frieske troubadour. En nou ja, eigenlijk is het op het plan gelezen belangrijk. Maar ja, met dit waar, dan denk je van, hé, dan maak ik toch eens even een muziekje waar ik dat ga. Nou, misschien zeker. is dat wel een idee. Nou, dat is heel goed. Ik ben blij dat het Stuart has hartstikke leuk liedje. We draaien dat aanstek even. Kunnen we daar verder wat van de muziek, Siberen? Van Siberen? Ja, Siberen de Vries, die zongt het en dan hast het schreeuwen? Nee. We zongen met z'n beiden. Je beiden zongen het, oké. Ik doe de tweede stem. Ik had noemen scrollen en ik de muziek, de melodie erbij. En we hadden toen opname. Siberen de Vries kwam mij. Die komt vaker in de studio en zei, wist wat jongen, dat nemen we op. Ja, oké. En dat is die Art Borma, nou snap ik. En Piet Reitsma, dus hast het schreeuwen. Maar kunnen wij verder ook van muziek, Essa? Nee, is het echt puur voor de hobby, omdat het zo mooi is? Ja, vroeger ik ga in barbershop koren zong, maar voor de rest net zo vol, nee. Dus daar zie je op een dag in 2012 en hij boeten te zien en tocht. Ja. Nou. Ja, dan krijg je dat, hè. Krijg je samen in, ik moet maar even maar zeggen, een stuk papier voor je en je begint te schromen. Zo is dat kan. Ja. En er weer een om me heen, dat speelde ik. Dus ik word dat lastig van. Dus toen hast dat eigenlijk in één keer eruit gegooid, deze tekst? Ja. Nou ja, we ben wel al een paar dagen nog in gegaan om het een peren wat dat verfijnd, maar voor de rest, dat heb je samenkleer. Ja, en toen de bus naar de Borma rond en zei, zullen we dat together jongen? Nou, ik had hem dat eerst even lezen en hij zei, jongen, wist wat, we kunnen dat wel opnemen. Ik weet hoe je die dat doet. Dus de stadmaanden ben we daarheen gegaan, dat we ergens in de polder, wie een landje rieden. En toen hadden we dat opgenomen. Nou ja, en daarna is het, eigenlijk nooit wat met dingen. Nee. Dus bij Blauw. Nou, ik ben blij dat het aan notatie was, want het past prachtig bij dit waar. Het liedje heet Winter in Friesland. Maar ook de tekst zei jij, dan ben je eigenlijk meer een simmerman. Ja, eigenlijk wel, ja. Nou, ik vind het wel mooi, hè, maar wist wat het is? Het is altijd maar zo kwart. En een paar dagen en dan is het voort. En dan ga je weer een brood bager en dergelijke. Ja, en iedereen had er hinder van. Dus als je een mooie winterlandschap hebt en dat doet mooi lezenscijfers in Oostenrijk en dergelijke. Ja, dan is het volle oorten. Maar dat is hier altijd een samenweg voorbij. Ja, dan maken we er nou eigenlijk van genieten. Eigenlijk wel. Ja, en de tekst die staan op papier zet hast. En je together jongen dus Piet Reitsma en Siberen de Vries. Ja, dan wordt het eigenlijk nog wel tijd om dat noemen als even op Omroep Friesland te draaien. Vind ik. Nou, ik vond het leuk dat u even een tip mij dit noemer. En hier is Winter in Friesland. Piet Reitsma en Siberen de Vries. Dank u wel, Piet. Hey, nog een rij nog. Dank je. Hoi. Hoi.
die op een sleutelmoon. De dekkers op je aan de mond. Het is zo koud, het vreemde daar, de kachel uit. En ik zei ja, ik maak er maar uit. Trok het diepe raam, dus niet op bed. Het waait maar tijd, ik vind het zet. Ja, mij maar simmer, het zinnen zien. Op een terras, maar een glasje wien. Ik blijf maar op bed. De winter in Friesland, het is zo koud. Hier zo verrutten en witte brood. Lietse ben wat je al in de sneeuw. En regenrieder op de wiede eer. Ik lig hier nou naast mijn faam. Lekker warm kroesje in haar aan. Ze zei eruit, eerst nog een tuut. De kachel moet on, thee mij beskuit. Ik kom er zo on. Ik lies me zo on, maar het moet toch maar. Zie jou op mijn trouw, dat is in de waar. Ik doe nog een poging, maar het is zakjel. Je bent de kessen en jou me werd el. Ja, jou me werd el. Winter in Friesland, het is zo koud. Hier zo verrutten en witte brood. Ik roep wel op bed en jouw haren duurt. Maar zij zei dan weer, dan was er nou uit. Wat de zappelste keer, dan was er nou uit. Kraaien draaien weer en dan naar je tuut. Stel mij net zo om, er stond nog een man. Zij trok me van bed, dat komt er nou van. Ik kom met Orijn en Johannes kom. Wat had dat te budgetten, toch nog eens gewoon. Is juist mijn tuut, dus kost mij van bed. Ik ga nog niet nog, ik word het zo zet. De winter in Friesland, het is zo koud. Hier zo verrutten en witte brood. Lietse ben wat je al in de sneeuw. Regenrieder op de wierde eer. Naar de keuken, stek de kachel weer schoon. Bak mij nou een eiken, dat is mijn zak gewoon. Zet de checkle op vuur en smaal een beskuit. Roep nou naar mijn faam, kom tot direct uit. Ik ga nou naar boter en trol op wat sneeuw. 120 meter, ja het is werkelijk bier. Mijn eigen bevriezen, dat komt op de dien. En nou zit mijn faam, ik roep er weer in. Winter in Friesland, het is zo koud. Hier zo verrutten en witte brood. Lietse bed wat je al in de sneeuw. Regenrieder op de wiede eer. Nou, wat een leuk liedje dit is. Winter in Friesland. Piet Reitsma en Siebren de Vries. Hard borrelen van elkaar. En ooit in 2012 doet het hek van het winterske waarwie in Friesland is het als kreun. En Piet dacht, nou misschien wel leuk om te draaien. Dus hij stuurde het naar u staan. En dat is inderdaad leuk om te draaien. Winter in Friesland. Waar wit, ik wil weer zijn wat voor de apenkooi. Dan hebben we deze kreeg draait. Maar voor een week of zo, dan kist het maar ontharen. Ja, der hoe sprutsen, als hij oven. Dan is het wat tijd voor de apenkooi. Dat is de baas over de spiellist. Wat wordt jere? Laat het weten via de app van Omroep Friesland of via de WhatsApp 0620 Johan. De mooiste liedjes, hoe geld, winter of wat dan ook. We denken het maar, stuur ze terug via de app. Sandy Kous is hier rondhoven. Jenny was only 9 years old. Kid sister of someone I know, and she was pretty. Ooh, yes she was. She was a gorgeous little girl, happiest thing in the whole wide world, and she was pretty. Ooh, yes she was. And then I left the place to become a man, and I never thought I'd see her again, and I even failed remembering her name. But the other night at the Studio 54, she came suddenly walking through the front door, and she settled down
in some stripe, and she's pretty, ooh, like she was. It's not the color, not the size, yes, it's the promise in those eyes that makes her pretty, ooh, like she was. And then I left the place and became a man. I don't know if I'll ever see her again, but I'll always be remembering her name. 'Cause the other night at the Studio 54, she came suddenly walking through the front door and she settled down in my mind again. I can live for another 1,000 years when I see the eyes of Jenny. Feels like I'm sailing to another place, another time. There ain't no more worries, no more fears when I see the eyes of Jenny. It's like they take me to where she knows I'll find a little piece of mind. See the eyes of Jenny. Feels like I'm sailing to another place, another time. There ain't no more worries, no more fears when I see the eyes of Jenny. It's like they take me to where she knows I'll find a little piece of mind. Omroep Friesland. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer je van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gedienden? Inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Advies, ontwerp, productie en uitvier. Kompas regelt het. Waar elke reclameuitering. Kompas.frl. Bjuster baarlijke opbromming. Bennerie de boer. Goed kwad en het joer. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% worsen. Wat de takkomst van Friesland. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapen gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Mijn alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ontzontig % op meubelen, bedden en accessoires. Kom, licht even gauw gaan, want op is op. Zo, even lekker zitten. Die begint het nou hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meulen en Baarsma in Dokkum. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS Journaal. De hele dag rijden er geen bussen meer in Drenthe, Groningen en Friesland. Het leek er eerst op dat de dienstregeling rond het middaguur zou worden opgestart, maar vervoerder Qbus vindt het toch te gevaarlijk om de weg op te gaan. Ook niet alle treinen rijden, doordat wissels zijn ondergesneeuwd. Sowieso rijden er minder treinen omdat de NS volgens de winterdienstregeling rijdt. In Friesland en Drenthe zijn ook al meerdere auto's en vrachtwagens van de weg gegleden. Er geldt hier in het noorden nog zeker een uur code oranje. De storm Coretti veroorzaakt grote problemen in Frankrijk en in het Verenigd Koninkrijk. In Frankrijk zitten 380.000 huishoudens zonder stroom. In het zuidwesten van het Verenigd Koninkrijk zijn het er zo'n 80.000. In de Franse plaats Barfleur werd een windsnelheid van 213 km per uur gemeten. In ons land zorgt Coretti voor een stevige oostenwind, maar die is niet krachtig genoeg om van een storm te spreken. Wel kan de wind in combinatie met sneeuwval in het noorden van het land tot problemen leiden. Daar geldt dus, zoals gezegd, code oranje.
De Iraanse leider Khamenei heeft in een toespraak voor de Iraanse staatstelevisie opgeroepen de eenheid in het land te bewaren. Hij haalde uit naar de demonstranten die hij relschoppers noemde, die hun eigen straten vernielen om de president van een ander land tevreden te stellen. De 86-jarige hoogste leider van Iran zei ook dat de autoriteiten hard zullen optreden tegen de demonstranten. De protesten begonnen bijna 2 weken geleden in eerste instantie tegen de enorme inflatie in het land. Inmiddels zijn de demonstraties veel groter geworden en richten ze zich tegen het islamitische regime. Het weer vanwege de sneeuw en de stevige wind geldt in de noordelijke provincies en op de Wadden code oranje. In de rest van het land regen, het wordt 0 tot 5 graden. De sneeuw breidt zich in de loop van de dag uit en tegen de avond sneeuwt het in het hele land. Morgen in het zuiden eerst nog wat sneeuw, vanuit het noorden droog en wat zon. Maxima tussen de +1 en -3 graden. Dit was het NOS Journaal. Mooi, dank u wel. Het is nou ervoor, het is vreed, dus het is tijd voor de apenkooi. Wat was Jerre? Jou terug via de app of de WhatsApp 0620 4 de beste baas hoe de spielist. Ja, winter, wat is de inspiratie? Wiet, snieën, het kinallier. En Gradus zei, ja, voor de apenkooi even, maar dit winter waar. Wat was van Hazy Shade Winter, Simon en Garfunkel. Kom er aan. Nul ervoor. My Arjen Overmaat. Kom binnen. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Time, see what's become of me. While I looked around for my possibilities, I was so hard to please. But look around, the leaves are brown, and the sky is a hazy shade of winter. Hear the Salvation Army band. Down by the riverside, it's bound to be a better ride than what you got planned. Carry your cup in your hand and look around you. Leaves are brown now, and the sky is a hazy shade of winter. Hang on to your hopes, my friend. That's an easy thing to say, but if your hopes should pass away, simply pretend that you can build them again. Look around, the grass is high, the fields are ripe. It's the springtime of my life. Seasons change with the scenery, weaving time in a tapestry. Won't you stop and remember me at any convenient time? But I have my memory skips while looking over manuscripts of unpublished rhyme. Drinking my vodka and lime, I look around, things are brown now, and the sky is a hazy shade of winter. Look around, leaves are brown, there's a patch of snow on the ground. Look around, leaves are brown, there's a patch of snow on the ground. Look around, leaves are brown, there's a patch of snow on the ground. Goedemorgen. Dit is Omroep Friesland. Nou ervoor. Ja, dat is het voordeel. Die vestigd worden om 12 minuten. Nou, even zelfs een hele soort liedjes in de apenkooi. Dank u wel, Gradus, voor de Hazy Shadow Winter. Simon en Garfunkel. Het is prachtig mooi winterwaar in Friesland. De beelden een keer live zien op televisie. Het ziet er mooi uit. In Bosum, maar hier dus fjouwer chill ondreune auto. Maar alle Faber, onze cameraman, achter het stuur. Hij doet voorzichtig gewoon. En zwart voor staan het de hoe zit hoest. Maar wel al je mooie winterbeeld mij krijgt. En vanzelfs op de televisie is dan de muziek van de apenkooi. Wat was Jerre? De app stiert voor de jepen. Hanni zei het, och, Harry, het is wel wat. De jood is mijn zwager Libbe. En mijn tante sister Duke Bosma. Maak maar even zo even lokwenskje maar hun jidje. Want visite wordt het net maar het winterwaar. Doch maar een mooi plaatsje. Hanni Kuper uit Kortste Tille zei dat. Nou, Libbe en Duke lokwenske van Kortste Tille uit van Hanni Kuper.
En wat ben dan mooie vestjes. Ja, het winterwaar, dat had je hem in de besnijing. Dit is echt wel een postelijk liedje wat meerdere keren binnenkwam is. Dus dat over die gewoon douwe politiek. Juist er nog ontsniers komen. Of jij, wanneer weet die man je weer ontsniers komen, ja. En Peter Rekker zei het, dit is leuk, maar deze temperatuur net het waar. Wintertijd, de makkers. Het is wintertijd, het is wintertijd. Uit de lucht valt een wit tapijt. Het is wintertijd, het is wintertijd. Maak nou een sneeuwpop, anders krijg je spijt. Het is wintertijd, het is wintertijd. De warme zon is hier ver vandaan. Het is wintertijd, het is wintertijd. Maak nou een sneeuwpop, want dan blijft je staan. Een witte sneeuwpop met zwarte knopen. Het is net een mens, maar hij kan niet lopen. De lucht is grauw en het wordt al donker in de stad. Witte takjes aan de bomen, wondermooi om van te dromen. De zomerzon, die hebben wij alweer gehad. Het is wintertijd, het is wintertijd. Uit de lucht valt een wit tapijt. Het is wintertijd, het is wintertijd. Maak nou een sneeuwpop, anders krijg je spijt. Het is wintertijd, het is wintertijd. De warme zon is hier ver vandaan. Het is wintertijd, het is wintertijd. Maak nou een sneeuwpop, want dan blijf je staan. La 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 la, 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 la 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 la. Een arme slee rijdt door de straten, verliefde mensen staan te praten. Gouden sterren staan te stralen in de lucht. Warme huizen vol met mensen, met hun eerste nieuwjaarswensen. De koleman is uit de zorgen met een zucht. Het is wintertijd, het is wintertijd. Uit de lucht valt een wit tapijt. Het is wintertijd, het is wintertijd. Maak nou een sneeuwpop, anders krijg je spijt. Het is wintertijd, het is wintertijd. De warme zon is hier ver vandaan. Het is wintertijd, het is wintertijd. Maak nou een sneeuwpop, want dan blijf je staan.
en Wintertime in de Apenkooi. Ik moet even laatje naar de beruchte sug van onze harkers die binnenkomen via 0620 4 of via de app. Sommige mensen die proberen hier dan alle onze cameraman die achter het stuur zit te beïnvloeden. Die hopen stuur de cameraman naar eeuwige lenen op. Nou, rug terug. Ja, ik weet net dat er daarheen gaat. Alle had zijn eigen wil. En de mooie plaatsjes die je binnen te zien op de televisie en op de radio. Juist de Apenkooi, Wintertime van Kajak, Trientje Vregemon en Ek vanuit een Koud en Wiethaas. Inge vond dat een mooi liedje. Linda had appt, hoi Arjen, voor alle vrachtwijnchauffeurs die op een paard binnen om de winkels weer te voorzien van gwot, de molkenrieders die bij de boeren de molken weer opheljen, voerleveranciers om de bisten weer te voorzien van eten en alle oren vrachtwijnchauffeurs en snieerskouwers en soortstruiers graag even eng wijn gaat. Ja, net de vlam in de pijp, ja, net de hut, hè, wel voorzichtig. Net de hut rieden maar dit winterse water. Doe maar Henk. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan mijn vrouw die op me wacht. Het is niet erg om hier te rijden, zoveel nachten ver van jou. Want mijn wagen zal me brengen door de nevel en de kou. Als ik thuis ben zul je zeggen, blijf wat langer als het gaat. En je weet, ik zou graag willen, maar dat is iets dat niet bestaat. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan mijn vrouw die op me wacht. Even stop ik op een rustplaats langs die eindeloze baan. Hoeveel keer ik hier gestopt ben, ja dat weet alleen de maan. En de weekends die ik thuis ben, zal voor ons het einde zijn. Omdat ik zo lang van huis ben, lijkt ons leven een refrein. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan mijn vrouw die op me wacht. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan mijn vrouw die op me wacht. Dank u wel, Linda, voor elke nier die op een paard is. Omdat het mat. Henk Wijngaard. En met de vlam in de pijp. Och, heden, wat zeg je? Omroep Friesland, Arjen. Ja, Arjen, dit maar Riekes. Hey, Riekes. Van de Apenkooi. Ja, jongen, kist er wat doorheen komen? Nou, er lijkt wel wat sneeuw, maar boetendikken, daar is al je minder. Maar even van de doors rijden zonder storm. Ja. Van alle vrachtwijnchauffeurs, hè, die er doorheen maar. Ja, en de snieerskouwers en elke die niet meer op het dik is. Ja. Dat ik hoop dat al je een beetje zonder keer al je haar rent. Maar we moeten maar al wasje. Dat hoop ik, mij. En dank voor die fysiek. Bedankt hier. Hoi. Potje. Riders on the storm,
riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm. There's a killer on the road, his brain is squirming like a toad. Take a long holiday, let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road, yeah. Girl, you gotta love your man. Girl, you gotta love your man. Take him by the hand, make him understand. The world on you depends, our life will never end. Gotta love your man, yeah. Een sneeuwstorm nou, hè? Doors, Riders on the Storm. Toch Riekes onvregen via de telefoon of via de WhatsApp 0620 4 Dat is het adres waar die fysiekjes kwijtkist. Het is vreed, dus tussen over en tol van Bisto, de baas hoe de spielist. En we moeten eigenlijk een hele soort combineren. Dan komt er Sam Prutte komt er binnen. Hartstikke mooi om te lezen. Prutte fysiekjes voor die twee. Ilkje, Lucie, Bart, Jordi. Ek voor de leden los. Zeg maar voor dit is mijn Friesland van Krijn Dijkstra. Jordi zei Jeltje is gek van die twee. Dus kiest wat draaien van die twee. Ja, vogels of winter of het zin stellen, zinnen warmte. Nou, we hadden nog even bij de winter net, Jordi, wist ik net. Goed weekend. Ja, nou, Bart, Paken Bart, die had dus hopelijk goed nice dat Bente en Chipke van der Heijden het kost tillen. Intussen op Schiphol, land binnen, uit Brazilië wij, 34 graden. Nou, dat zou heel mooi wezen. Veske van die twee. En Ilkje, mijn zus Bea de Vries, is een mooi jitje. Maar ja, toch het waarde, kunnen we geen jitje vieren. Iets van Krijn Dijkstra. Van zus, ja. En Lucie zei, ik wil graag een veske van Krijn Dijkstra, een vreegje.
Maar in Friesland is dat postelijk, ja. Maar er is echt een hele soort winter. En Krijn is maar zelfs ook van die 2. Dus dat postelijk, maar dit winterske waar. Dit liedje van die 2 en winter. Ik stier onder van een bevezen maan, een marsakruid, een ozaakje. De jongen die is vallen en de sterren steen heeg, en ijzige mist laat door het veld. Het reed van de zinnen verdwijnt in een vierter, een vogel vlucht haastig om mij voort. De loer van de dag in oer in de nacht. Ik zucht de morgen in alarmkracht. Winter, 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 het is niet maar zin. Leert het wetter maar bevriezen, zonder maken naar begin. Winter, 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 waar binnen kliefvaardij. Maar in stille witte dagen maak eens die druk. De streven van redens steen aanstekend in het ijs. De kozen slavernij op de vlucht. Ze vleeren in een veefarm op naar het zuiden. Ik zucht en jerzen heeg in de lucht. Winter, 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 het is niet maar zin. Leert het wetter maar bevriezen, het mooi maken naar begin. Winter, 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 wij binnen kliefvaardij. Maar in stille niet te trekken, maar is die druk op mij. Het zuster is me vallen en boeten is het stil. De regenbus kwast die oude winterske sfeer. De sliezen open en de eerste vlakken dwalen je omleeg. Maar er komt nog volle meer. Winter, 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 het is niet maar zin. Dit is echt maar bevriezen, zal maken naar je. Winter, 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 wij binnen kliefvaardij. Maar in stille witte tijden maakt het die druk op mij. Winter, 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 het is niet maar shit. Dit het wetten maar bevriezen, zal maken naar de begin. Winter, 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 wij binnen kliefvaardij. Maar in stille witte tijden maakt het die druk. Middag bij Omroep Friesland van Fjouwer Size. Wow, wat is dit mooi. Onderwijs. Ja, dit is prachtig. De ideale combinatie van muziek, nice en eftergrond. Ik begin met een meer een charme-offensief. Als toen de wijs bist naar huis. Help, dit is eng. Als stond iets sieren bist. Hé, wacht je. Of al lekker op de bank zit. Zo is het ook. En dat gaan we ook doen. Maar Erik Ennema. Komen er al wat ideeën binnen eigenlijk? En Jan Daan. Wat wie eigenlijk de gedachte destijds toen dat opruchten waard. Van de middag van Fjouwer Size. En dan maar doorstappen. Onderwijs. En nu dit. Jij wil een hondenbaan? Waar wacht je op? Start de cursus hondentrimmen. NHA Thuisstudies.
Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Kies een van onze 700 thuisstudies. Nu met gratis tablet. De Consumentenbond bewijst. Dirk heeft mede de laagste prijzen voor budgetboodschappen. Dat maakt Dirk de supermarkt waar je echt zeker bent van de laagste prijs. Dat is Dirk. Elke dag opnieuw, verrassend, vers en voordelig. Op Dirk kun je rekenen. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. Een gezond lijf begint bij jezelf. En VitePro helpt je daarbij. VitePro bevat namelijk vitamine D voor je spieren en Boswellia serrata voor je gewrichten. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Nu bij Dirk, hak groente in pak voor maar 79 cent. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Hey pa, herken je dit geluid? Een Japanse wankelmotor? Hoe weet jij dat? Nou, wat dacht je van Interclassics? De grootste classic car show van de Benelux. En ik wil er een. Zullen we samen gaan? Cool, is dat van 15 tot en met 18 januari in MEC Maastricht? Yep. Zal ik tickets bestellen? Op interclassics.events. Boek nu je vakantie met vroegboekkorting tot €400. Op sunweb.nl. It's a Sunweb holiday. De grootste classic car show van de Benelux. Bestel nu tickets op interclassics.events. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Ja, wat over is het. En hier is het Nijs uit Friesland al de hele dag terug. Jitse de Frieslijst en Jitse goeiemorgen. Goeiemorgen, Arjen. Huddewien zwargt op verskate plakken in Friesland van sneeuwjacht. Dat kan in het verkeer gevaarlijk wezen, omdat het zicht minder wordt. Onder andere bij Dokkum waait de sneeuw van de grijden oer de dik. En bij Hoens had een ongeluk west dat 2 mensen bij verwoenen rekken. Bussenvierder Cubus had daarom besloten de bussen joert de hele dag net de dik op te sturen. En op het spoor binnen ekproblemen. De komende uren rieden er geen treinen naar Haas. En tussen Ljout en Greens rieden ek volle minder treinen als normaal. Ik had net nog gecheckt, heb je geen, maar op het moment dat ik hier ben, die spits uitspalen. Ja, want met deze weersomstandigheden is het al lastig om op pad te gaan. Wat was u van plan vandaag? Ik ben onderweg naar Veenwouden om mijn moeder te verhuizen in een verzorgingshuis. Ze moet naar een andere kamer. En dat dachten we vandaag te gaan doen. Misschien morgen nog een beetje, maar dat wordt lastig. Ja, en nu, wat is het alternatief? Ik moet even afwachten, want de rest van de familie kan ook niet komen. Maar misschien dat ik zo meteen met de auto ga. Oren problemen zeggen wij op het Ameland. Daar is geen €95 meer te keep. Door een misverstand is een jerdere levering net teruggegaan. En door de winterse omstandigheden kan de tankauto nou net op het eiland komen. Onder Zeediek waait het dat het rikkert. Jaren we van verslagjouwer Marcel Renou van RTV NOF. We zijn nu bij de opgang van Holwert. En je shovel, het waait behoorlijk. Het is ophouden met snijden nou even. Maar door de losse sneeuw waait alles nog over de dik heen. En hier ontstaan ook al sneeuw doen. En zo blijft dan de sneeuw op het dik komen. Dus het blijft gevaarlijke omstandigheden. En ja, het is nog steeds, ondanks dat het ophouden is met snijden, nou eventjes. Straks gaat het waarschijnlijk best trosnijden. En je shovel, het blijft trowaaien. Ja, zat het nou liek het yield de Waaswaskoog in Code Oranje in Friesland nog een jelloeren, ont 12 uren. Rijkswetten steert er op meesken op om de dik net op te gaan. En het liek het er ook op dat meesken haar daarom houden. Het is al de hele maand vrij rijstig op de dik. Drok wie het juster in de supermarkt, zei de directeur van de Puis, Piet Smit. Ja, wat we zagen was dat het toch wel gehamsterd wordt. En de omzet was gisteren hoger dan met kerst. Echt? Hier in Noord-Nederland. Dat heeft ons ook verbaasd en verrast. Wat kopen mensen dan vooruit? Ja, de gekste dingen. We hebben karren vol toiletpapier langs zien komen. We hebben kratten vol met bruine bonen inderdaad langs zien komen.
alle gekke dingen worden gekocht. Maar ja, het is echt niet nodig. We zijn er echt op toegerust. En iedere dag komen we verse handel bij de supermarkt te brengen. Mensen die het beslist naar boetentamaten, die ziek je alternatieve oplossingen. Jan Kooistra doet dat Big Leaks. Zijn vrouw Annelies werkt in de thuiszorg. Zij dwaarde eens de dik net op. Maar Jan had een trekker. Mij een snierskoer ervoor. Is er nog dan ook het koopwoord even naar beneden te halen, dat ik op brood vallen is. Ja. En ik heb bij een cliënt van die vrouw heb ik al even aan het komen geweest. Dus ze ben mooi bezig. Ja, ze willen wel blij dat je even mooi binnen, denk ik. Ja, zeker. Dus we zijn mooi paar, we maken er een mooie dag van. Maar wat vissen de cliënten? Dat je niet een mooi trekker voor de doorsteen? Oh, die vinden het mooi natuurlijk. Ja. Ja, die zitten zo zien want sommige mensen denken, die komen net, het is meer waar. Maar wij proberen zoveel mogelijk toch wel met de meeste deel te gaan. Ja, dat vind ik prachtig. En jouw vrouw door het maar de gewone auto net om? Nee, want wij zijn buiten nou en de hele bed gebaat knieën. Dus die vanmorgen die alleen met de weg te scholen en de buren hier al druk te scholen met de trekker. En dan lijken we later wat knieën. Ik zei we gaan maar mooi met de trekker. En wij zijn zelf met werk bij verteerd. Ik zei, dan kan het mooi zijn. Ja, Jan Kooistra die zei dat. Meer nijs over die waarsomstandigheden kenst vinden op omroepfriesland.nl en ook in de app van Omroep Friesland. Op dit stuit is het dus nog code oranje, Verglerens, Huddewien en Snieën. Ik al ken dat dan vanmiddag rein worden of weer te snieën als de temperatuur wat boven het vriespunt komt. Maar in de rin van de middag zakt de temperatuur dan weer onder nul. Dan krijgen we dus ook weer snieën. Vannacht ook nog snieën. Al zal het dan weer wat minder wijzen als vanmiddag. En de wien die zakt het dan ook al. Dank u wel, Jitse de Vries. Ja, het is echt een mooie jeugdherinneringen hebt Egbert Us. Angel uit 78 Winter Song. Nou, die kunnen we haast blijven draaien. Stel je voor, rijden door de indrukwekkende natuur En genieten van de verfrissende berglucht. Onbezorgd ontdekken? Boek bij de Jong Intra vakanties. Op dejongintra.nl. De Jong Intra vakanties. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Een goed begin is de halve prijs. Nu 12 maanden 50% korting op alle pakketten van e-boekhouden.nl. Leren mediteren? Zen.nl. e-boekhouden.nl. nu 50% korting. Leren mediteren? Cent.nl. Deze is voor jou, supermoeder die race, rent, regelt, kids, deadlines en middagdipjes. Maar goed dat je een Kanzi-appel in je tas hebt. Uit Nederland. Kanzi. Power to go. VitePro helpt om je spieren soepel te houden met vitamine D. Bestel VitePro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. 5 dagen alles inclusief in Nederland, België, Duitsland en Frankrijk. Hoe kan het voor zo'n prijs? Boek nu. Enjoyhotels.nl. We wish. We wish. We wish. We wish. We wish. De tijd van wishing is voorbij. Start met beleggen. Tegen ongekend lage tarieven. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Vraag nu gratis de nieuwe Enjoy Hotels brochure aan. Enjoyhotels.nl. Stop wishing, start met beleggen. Met onze gratis academy, data en webinars wordt iedereen bij de hand. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Node voor. My Arjen Overmaat. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Winter is
Voor Egbert, Angel en Winter Song. Germ-Jan Hess die zei het. Hoi Arjen, William Sweet Caroline van Neil Diamond draaien. Het is een mooi voetbalplaatsje. En hopelijk kunnen we snijden naar Jereveen aan. Oh, ik weet het net, altijd al even trokjes, het betellen voetbal. En stiekem ek voor mijn eigen jitje, Joet. Nou, Germ-Jan Hess, maar ze hebben hier Neil Diamond, Sweet Caroline in de apenkooi. Stek nog wat Jerrewost. Kim via de app van de Omroep of 0620 Fjouwer Johan Ian Johan. Where it began, I can't begin to knowing, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. Look at the night, and it don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurtin' runs off my shoulders. How can I hurt when holding you? Warm, touching warm, reaching out, touching me, touching you. In een orne heldere nacht kwamen donkere wolken mooi sneeuw. In een wandeljacht zweefde die sneeuwvlokken pracht, als had het een plaatsje weer. De vrouw wie sa keel nog sa koud en sa gries, het wielt het juiste weer. Wienen, verblijnen, verlennen en verdwaald, maar heel wat er tussen is stier. Doch de gedien, maar riepen mijn leeuw, zocht naar de zilveren sneeuw. Naar de poortjes van de kat, die als eerste keer, als had het een plaats.
ist als wir und de vrachten van witte sneeuw. Maar wat er ik bad, was zullen het boegje, vooral wat er tussen is stier. Ik kroept je naar ons bij jere de loeren, van leidt in de ben in de sneeuw. Houd in het vuur, dicht je naar ons, als zat het een plaatsje weer. Dochter gedien, maar even mijn leer, en zocht naar de zilveren sneeuw. Naar de poortjes van de liefsten, die das wat ik ging, als zat er een plaatsje weer. Ik droomde nog je stem. De hemel breekt hier in de zinnen komt terug. En schijnt op een zilveren sneeuw. Tijd had je skoft, maar ik bleef je bij dij, als had het een plaatsje weer. Zalig krijgt de zinnen meer macht. Het bewaart met de zilveren sneeuw. Zij zal verdwijnen, maar ik wil bij dij. En ik voel dat ik er een plaatsje van Het is soms even een uitziekje in de apenkooi. Die City die appte: goedemorgen, ik wil heel graag het liedje over poezenstapjes in de sneeuw horen. Nou, ik was even nijtocht en toen kwamen we bij deze uit. Zilveren Sneeuw van Bruno en Judith. En ik zaken woe graag dit noemen, Jere. Zilveren Sneeuw, mooi. Even Alex, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Nou, hast het best wat in een romantische bui uit? Ja, ik dacht, let ik even een mooi gedichtje, meidje. Met het prachtige waar wat we hier in Friesland. Dus, nou, dat zie ik even maken. Ja, nou, vind ik wel een meester dat ik alleen voordragen eigenlijk, het gedichtje. We zitten wat in een candlelight mood, zei je. Ja, gooi er maar even een candlelight, de muziek eronder, dan komt het helemaal goed. Ja, oké, als dan ja, doe maar hier. Daar komt er, hè. De touw trekt zachtjes in mijn teen. De wereld is wit, stil en sereen. De winter fluistert, kijk eens goed. Alles slaapt onder sneeuw zo zoet. IJskristallen op het raam tekenen dromen, naam na naam. Buiten kraakt de vriesnacht stil. Winter doet wat hij wil. Wanten aan en sjaal paraat. De sneeuw die zachtjes naar ons waait. Met rode wangen lag erbij. Winter maakt ons weer zo blij. De maan schijnt op een wit tapijt. Waar elke voetstap even blijft. In het oude licht van wintertijd voelt zelfs de stilte warm en wijd. Alex, geweldig. En ja, we moeten nou even een beetje power erbij gaan, toch? Ik zou deze woorden maar even een lekker plaatje in. Ja, Red Hot Chili Peppers vond het leuk, hè? Jazeker, bij Snow. Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your hey, oh, now listen what I say, oh, oh. When will I know that I really can go to the well once more? Time to decide on when it's killing me. When will I really see all that I need to look inside? Come to believe
more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, whoa. Deep beneath the cover of another perfect wonder, where it's so white as snow, privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder, and it's so white as snow, running through the field where all my tracks will be concealed, and there's nowhere to go. Oh! When to descend to amend for a friend, all the channels that have broken down. Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe what we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say. Oh, I got your hey, oh, listen what I say. Oh, the more I see, the less I know, the more I like to let it go on. Deep beneath the cover of another perfect wonder, where it's so white as snow, privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. Deep beneath the cover of another perfect wonder, where it's so white as snow, running through the field where all my tracks will be concealed, there's nowhere to go. I said, hey, oh yeah, oh yeah, tell my love now, hey, Voor Alex, Mr. Candlelight himself, Red Hot Chili Peppers en Snow, hey ho. Hartstikke tof horen. Jacob Stelwagen zit hier al voor in Friesland. Nou, wat gaan we erin? Snow, hey ho. Wat toch? Ja, nou komt wel het wel. Ja, wat toch wel winter. Ja. We zorgen naar de situatie. De Frieske dik en no en letter Joert. Het is in ieder geval onduidelijk. Cubus zo net rieden ontal voeren, maar Savisa bloedenbusten van Cubus Joert in de remise. Ze komen direct net minuut. We hebben door de supermarkt. Ken je wat bevaardigen worden? Ik weet net zo nog recent in de Nou ja, ik zal eerlijk zeggen, ik ga juist het gewoon zelf als de hele volksmassa ben ik echt maar even op het hamster in West. Precies, ja. Dat is het verhaal inderdaad. Een heel soort mensen. Natuurlijk ook de droksterij naar Christ. Ja, het is net leeuw, ja. Dat is Nee, ongelooflijk. 60 wordt schappen, hast al je leeg, hè? Ja, het is een soort legenschappen. Bij ons in de buurt ik. En we zijn op het Jereveen, want we zijn eigenlijk wel benieuwd of ze het veel in het ambulance staan een beetje sniervrij en ijsvrij. Oh ja. Kennen wij tegen de wedstrijd van Feyenoord op Ja, het snijden is dat, hè? Ja, ik kreeg al appjes, ik hoop je snijden. Dat voetbal in het kind. Nou ja, dat blauw harkje, dan aast het antwoord, denk ik. Ze doen hun best. Ja. Ze zeggen dat het... Nee, ik verwacht het net. Nee, nou, blauw hartje, jest het vanzelf. Dit weer de apenkooi op deze winterse vreed. Ja, we hebben er nog in. Ja, dat ze die bekoren, dit, Jacob. Ja, sorry. Ik zei, het ze die bekoren, dit lied. Ja, ik zie het zelf onvregen. Ja, nou, het is echt tot douwe joor nou onvregen. En het is heel tapostelijk. Ja, het is sjoch naar boeten. It's winter fall. Red skies are clear. Oh, seagulls are flying over. Swans are floating by. Smoking chimney tops. Am I dreaming? Am I dreaming? The night's drawing. There's a silky
feeling? Am I dreaming? Am I dreaming? Whoa, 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 whoa. So quiet and peaceful, tranquil and blissful. There's a kind of magic in the air. What a truly magnificent view. A breathtaking scene. The dreams of the world in the palm of your cozy fireside chat. A little this, a little that. Sound of merry laughter skipping by. Gentle rain beating on my face. What an extraordinary place. The dream of the child is the hope of the man. It's all so beautiful, like a landscape painting in the sky. Yeah, mountains are zooming higher. Little doves scream and cry. My world is spinning and spinning and spinning. It's unbelievable. Sends me reeling. Am I dreaming? Am I dreaming? Ooh, it's bliss. Omroep Friesland. Alles wat er speelt. Zo, even lekker zitten. Die begint het nou hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meuden en Baarsma in Dokkum. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. Jongens maar bedaard, zie ik het productiepower. Voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt je een riante winstdelingsregeling, poerbest leen en al vlug een vast contract. Sjoch gauw op jongensmaarbedaard.nl. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer je van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gardien, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS-journaal. De hele dag rijden er geen bussen meer in Drenthe, Groningen en Friesland. Het leek er eerst op dat de dienstregeling rond dit tijdstip zou worden opgestart. Maar vervoerder Qbus vindt het toch te gevaarlijk om de weg op te gaan. Niet alle treinen rijden, doordat wissels zijn ondergesneeuwd. En sowieso rijden er minder treinen, omdat de NS volgens de winterdienstregeling rijdt. En in Friesland en Groningen zijn ook meerdere auto's en vrachtwagens van de weg gegleden. In het noorden gold de hele morgen code oranje. De burgemeester van Kyiv roept inwoners op om de stad tijdelijk te verlaten. Veel mensen zitten zonder verwarming en water na de aanvallen van Rusland afgelopen nacht.
Bijna de helft van alle appartementencomplexen in de Oekraïense hoofdstad Kiev heeft geen verwarming meer. Dat zijn er zo'n 6000. Ook zitten veel huizen in de stad zonder water. De burgemeester roept mensen op weg te gaan en tijdelijk een ander onderkomen te zoeken. Rusland bestookte Kiev met drones en raketten en vielen zeker 4 doden en 22 gewonden. De Iraanse leider Khamenei heeft in een toespraak voor de Iraanse staatstelevisie opgeroepen de eenheid in het land te bewaren. Hij haalde uit naar demonstranten die hij relschoppers noemde die hun eigen straten vernielen om de president van een ander land tevreden te stellen. De 86-jarige hoogste leider van Iran zei ook dat de autoriteiten hard zullen optreden tegen de demonstranten. De protesten begonnen bijna 2 weken geleden in eerste instantie tegen de enorme inflatie in het land. Intussen zijn de demonstraties veel groter geworden en richten ze zich tegen het islamitische regime. Het weer dan nog een keer. Vanwege de sneeuw en de stevige wind geldt in de noordelijke provincies en op de Wadden code oranje. In de rest van het land regen. Het wordt 0 tot 5 graden. De sneeuw breidt zich in de loop van de dag uit en tegen de avond sneeuwt het in het hele land. Morgen in het zuiden eerst nog wat sneeuw, vanuit het noorden droog met zon. Maxima tussen de +1 en -3 graden. Dit was het NOS Journaal. En dadelijk in Friesland zorgen we naar de situatie op de Friese dikke nauwe letters. Het is nu al duidelijk dat de bussen van Q-bus in de remise blijven. Verder het nieuws uit de Orde Media met Jitse de Vries en het waar met Jan Jokman. Is jouw keusgebied stikken? Dan willen jou dat zo gauw als mogelijk weer makken ha. Wij van Kunstgebied aan Huis binnen al onderwijs. Ontdek het gemak van uw nieuwe en vlugge haal- en brengservice voor reparages aan het kunstgebied. Bel je nou mijn Kunstgebied aan Huis 06 83 252 162. Zorgeloos leidt je mijn Kunstgebied aan Huis. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Van gevel, autobelettering, Kompas regelt het. Waar elke reclameuitering kompas.nl. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt, die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% worsen. Wat de takkomst van Friesland. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer. No in Friesland. Jacob Stelwagen. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. We are young, hearted to heart. We stand. No promises, no demands. Love is a battlefield. We are strong. No one can tell us we're wrong. Such a heart
Dit is de muziek in No in Friesland, die van Pat Benatar. En Love is a Battlefield. Van Tolve en Inhoren. No in Friesland. Goedemiddag, dit is No in Friesland met de editie van Fred Johan Januaris. We zoeken naar de situatie op de Friese Dikke No en Letter. Maar het is nou duidelijk dat de bussen van Q-bus Youth in de remise bleven. We kunnen het verschil tussen de weg en de berg niet zien. En in de dorpen is het echt nog veel te glad. En extra drukte bij het distributiecentrum en in de winkels van supermarkten en Poise. Soort mensen die hebben we nog het even extra bordskippen inslaan. Juster. De komende dagen binnen wel spannend. En daar bereiden we ons per dag goed op voor. En nou, het wapendocht in het kwart van mij, Jon Jonkman. Een goeiemiddag. Ja, Jacob, ik een goeie met. En nou begint de tollen worden dan steeds code oranje. En het is dan steeds oppassen in het verkeer van wat sneeuwval. Ja, zit maar weer te sneeuwen en wat ijsrein. Maar temperaturen die het om het vriespunt liggen. De eerstelijke wind die is krachtig dat het in het watergebied een romme 5 maar uitzitten 6 tot zon. Meer de provincie is je matig tot krachtig en 4 tot 5. Maar steeds temperaturen om het vriespunt. Nou, een drogere rieten deze morgen. Nou weer wat lichte sneeuw. Bij temperaturen krijgt om het vriespunt heen. En dat breidt zich vanmiddag meer dan het zuiden uit. En er staat nog steeds een krachtiger dan eerst na de eerste wind. Maar in het watergebied en op nog steeds vorming van wat sneeuwduntjes. Jong en vannacht ik naar wat lichte sneeuwduin. Vooral in het noord. Maar het eerste nog komen ze op een sneeuwduin. En dan is het de temperatuur om min 2 tot min 3. Morgen nog een sneeuw bij. Hoe daar droeg, maar een glimp zinnen. Is de temperatuur om min 2 in de nacht. Maar ze min 8 tot min 10 hebben matig tot strenge vorst. Maar aanst meer hoe het waar. Ons inhoren. No in Friesland. Omroep Friesland. Het is nog code oranje. En de wordt adviseren om net de dik op te gaan. Toezwerken is de nek te vies. Toch wie er van de morgen nog meerdere auto's en vaartuigen die het van de dik rekken. En zorgen een gevaarlijke sneeuwjacht voor minzicht. En de bussen van Q-bus die rieden die hele dag net. Ter Aansmeer is maar eens hoe de situatie op de dikke no is. En wat dus mogelijk nog te wachten stiert. En ik praat erover met Christian Kooistra van Rijkswaterstaat. Een goeiemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, wat is de stand van zaken op de sneldieken op dit stuit? Ja, op dit moment liggen de snelwegen er nog goed bij. Dus ze zijn zwart over het algemeen. Tegelijkertijd zien we nu langzaam maar zeker de sneeuw weer aankomen. Het heeft net een tijdje geregend. Op zich was dat wel redelijk goed. Want dat betekent dat de sneeuw net iets sneller weg kon gaan. Maar ja, je hoorde het net al eventjes. Het hangt rond het vriespunt. En het is een beetje afwachten wat er gaat vallen. Wordt het natte sneeuw, wordt het regen of wordt het toch gewone sneeuw? En afhankelijk daarvan gaan we ook weer opschalen met onze strooiers en onze sneeuwschuivers. Ja, hoe is de temperatuur van de dieken? Bestaat nog het risico dat bepaalde wiertepaden nog opvriezen op dit stuit? Ja, zeker. Ik heb nog niet alles onder de 0 en dat waarschijnlijk of boven de 0. En waarschijnlijk zal dat ook wel zo blijven. Alleen in Zuid-Friesland, dus de A7 heb je dan Sneek, Heerenveen. Dat zit net even erboven, maar waarschijnlijk gaat dat zo meteen er alweer onder. En voor de rest van Friesland geldt nu sowieso al dat je rekening moet houden toch met de opvriezing. En dat er dus lokaal gladheid kan zijn. En dat is met name bij toe- en afritten zo. Ja, en er binnen extra brede sneeuwscores zetten van het oordepaden in het land. Had dat zijn effect gewoon? Nou, ja, op zich. Kijk, we hebben het allemaal ingezet, dus dat was nodig. Maar we hebben ze ingezet vanwege die sneeuwduinen die waren voorspeld. Maar we hebben gezien dat die sneeuwduinen dat reuze meeviel. Alleen in Drenthe hebben we er een paar gehad. Die hebben we vrij snel aan de kant kunnen vegen. En in Friesland viel het mee. En dat heeft alles te maken met de ontwikkeling van de wind. De wind was toch minder hard. De sneeuw bleef over het algemeen goed liggen. En de sneeuw, op een gegeven moment kwam er ook weer wat regen. En dan wordt die sneeuw ook zwaarder. Dus achteraf gezien was het misschien niet eens nodig geweest. Maar we zijn toch blij dat we ze hebben ingezet. Ja, is de oerles van de Montafon? Nou, op de rijkswegen wel. Kijk, je ziet overal wel her en der de beelden van auto's die van de dijken of van de weg zijn afgegleden. Maar op de rijkswegen, dus de snelwegen, daar vielen de reuze mee. En eigenlijk heb ik voor Friesland maar één groot incident. En dat was er bij de A31, net bij onder Leeuwarden. En voor de rest viel het daar dus mee. Ja, is er al een ijskoud meidje van hoe de rest van de dijk eruit zocht?
Nee, het is heel lastig, want dat zal ook afhangen van wat die sneeuw gaat doen. Wordt het sneeuw, wordt het natte sneeuw, wordt het regen? Hoe is de wegtemperatuur? Gaat die wel boven de 0 graden uitkomen? Gaat die niet boven de 0 graden uitkomen? De regen kan ook weer zout wegspoelen, dan moet je hem weer eerder strooien. Als we sneeuw krijgen, dan moeten we weer meer schuiven. Dus ga het maar zeggen, we weten het op dit moment niet, maar we hebben verschillende meetsystemen. We zijn op de weg, dus we zien wat er gebeurt. We hebben data om te zien wat er gebeurt. En dat combineren we en daar passen we onze aanpak op aan. Prima. We zullen jou letter zonder twijfel nog waarom je in het programma Onderwijs met Jan de Haan om te hebben wat dan de actuele situatie is. Dat is om voor jou te horen vanmiddag. Christian Kooistra van Rijkswettersteeds, dank u wel voor nou. Ik praat verder met Matthijs de Vries, die is van Provinciale Wettersteeds. Een goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Was de stand van zaken op de Provinciale dieken? Nou, stand van zaken is dat we het alweer onder controle houden op de tijd. Dus dieken binnen alweer skin. Maar ja, ik wat de oren man al zei, we weten net exact wat er nou plakt financieel van de mintje. Dus we hebben wel een paar punten van zorg. Ja, en wat zijn de belangrijkste punten van zorg? Nou, aan de ene kant zullen we dat de wien in het een stuk hudder is dan in de orenplak van de provincie. Dus bij Dokkum en richting het watergebied zullen we toch wel wat sneeuw vanuit het loon op het dik komen. En is het zicht ook wat min. Dus daar moeten mensen echt opletten. En we zullen ook wel op de orendieken, krijgen we ook van berichten, dat mensen toch denken, nou ja, de dieken mensen kind, dus het tempo kinderen wel weer wat op. En daarvoor doen we toch wel de oproep matig de snelheid. En ging gewoon net de dik op als het net noodzakelijk is. Want Gladens en ook wat IJssel kan staan maar van verraderlijke situaties worden hier. Ja, absoluut. Je hint al naar het eerste van de provincie. De wier strijk ik al een beetje van Waskog. Dat misschien het Gustav Pienepunt wezen willen zorgen. Ja, klopt. En op zich is dat wel beheersbaar. En ben we direct op Taret om daarop in te griepen. Alleen we zullen wel dat derde wien een stuk hudder is dan in de orenstikken van de provincie. Nou, dat jouwt ik is de rondom daar nou even stevig op in te zetten. Ja, ik vreeg je Rijkswettersteeds, hoe scot je de rest van de dij in? Die vinden dat lastig. Ik neem aan dat het voor jou ook net makkelijk is. Nee, wij moeten echt even hoe het waar zich ontwikkelt. Daarop zullen wij echt doen wat we moeten doen. Maar op dit stuit hebben we het alweer onder controle. Prima. Matthijs de Vries van Provinciale Wettersteeds, dank u wel. En dan praten we verder over de bussen van QBus. De wiel duidelijk dat die onder het middenzoeren, wie de morgen net rieden zongen. En de vraag is zelfs, wat gebeurt er dan de rest van de dij? De directeur van QBus, dat is Anita Schragen. Een goeiemiddag. Goedemiddag. Ja, wat gebeurt er de rest van de dag met de bussen van QBus? Wij hebben vanmorgen besloten om de rest van de dag niet meer uit te rijden. Dus op de vaste wal in de provincie zullen wij niet rijden. En de Waddeneilanden? Dat is verschillend. Vlieland gaat om 1 uur zijn normale dienstregeling weer oppakken. Terschelling en Schiermonnikoog zijn blijven rijden. En Ameland rijdt nog niet, maar bekijkt per uur of het wel kan. Ja, de ochtendspits leek nog wel redelijk rustig. Waren jullie hoopvol? Het is altijd lastig om een doorkijk te maken. Wat ik ook van de vorige sprekers, wat ik ook gehoord is dat het gewoon het beste onvoorspelbaar is. Zowel qua wind als qua sneeuw, wat ook vanmiddag toch nog komt. Dus het is altijd lastig. En om dan meteen 's ochtends vroeg te zeggen, we rijden de hele dag niet. We hadden de hoop dat het wat beter zou worden. We zien dat er heel hard is gewerkt om de wegen schoon te krijgen met de sneeuw en de wind die nu nog opspeelt. En de onvoorspelbaarheid zorgt ervoor dat we deze keuze hebben gemaakt. Ja, jullie hebben vanochtend, denk ik, geloof ik ook nog testritten gedaan om te kijken wat er mogelijk was? Ja, maar dat was niet vertrouwd. Nee, en heeft u al een idee hoe het morgen zal gaan? Ja, dat zijn we nu aan het onderzoeken. We zijn vooral aan het kijken of we alles kunnen voorbereiden. En dat zal ook afhangen van de weer, de wind en de sneeuw. Maar onze insteek is om morgen gewoon weer uit te rijden. Oké, nou, wat ze weer die bedacht hebben al. Anita Schragen, directeur van QBus. Wie dat de bussen van QBus rijden dus de hele dag net in Friesland. Anita Schragen, dank u wel voor de toelichting. Nou in Friesland? Media Oorschot. Mij Jitse de Vries, een goeiemiddag. Ja, goeiemiddag Jacob.
Wat zit er in de Orde Media? Ik zeg eerst en bij het KNMI. Die haar code oranje verlengd ont 9 uur. Dus dat is echt nog de hele dag dat het code oranje is hier in Friesland. En trouwens in Greensland. Ook in Drenthe is code oranje correct weer inlutsen. Daar is de situatie op het dik dus wat beter worden. En ja, die Orde Media, dat ga ik toch maar even lokaal houden. Want het nijs is toch hier in de provincie op dit stuit. Zeker wat het waarom belangt. De collega's van de Streekomroep Radio Spannenburg, die wieren in de gemeente de Frieske Marren. Daar rekt de zoutopslag haast leeg. Wij hebben 2 locaties. We staan nu op een locatie op de gemeentewerf in Lemmen. We hebben ook nog een gemeentewerf in Jouren. En vanaf die 2 locaties coördineren wij de strooidienst. En vanaf hier rijden de voertuigen ook uit. Het is ik wel leuk om te doen. Vind je hem net een beetje spietig als het zo weer oer is? Nou, dat niet denk ik, want het is wel ontzettend leuk. Alleen we zijn natuurlijk met de hele ploeg bijna dag en nacht bezig. De jongens maken wel 12 tot 14 uur per dag en wij als coördinatoren ook. Dus het is heel leuk, maar de vermoeidheid slaat er ook wel in. Dus het is ook mooi als het klaar is. Hoeveel kilo zout is er al doorheen gegaan? Ja, ik weet niet exact, maar ik verwacht ongeveer een 300 ton dat we tot nu toe gestrooid hebben. Nou, dat zijn wel, in den landen raakt het zout op. Nou, jullie zien hier in de zoutloods, die zit normaal helemaal vol. Dus gelukkig hebben wij nog wel genoeg, maar dat wordt wel penibel. Ja, dat is dus op de Lemmer aan de oorkant van de provincie. Dan komen we richting Noord-Eerst-Friesland. Daar is de situatie wat de wien onbelangt misschien wel penibel. We hebben het correct Matthijs de Vries zeggen. Daar is het huis zeg maar zeggen, van de streekomroep RTV NOF in de Westereen. Daar zit ook een zwaarcentrum Bruggelenkamp. En daar had RTV NOF even schoen van de zwaar die kan ik in deze tijd net samen ophouden. Alles gaat trouw en het is echt mooi teamwork. Je is een soort mensen thuiswerkje of vrij binnen, terug de sneeuw. Ben er ook gewoon beroepen die we ook gewoon terug in, liek als een zwaar. Wie zullen zien hoe dat in aangaat? Nou, dat mij net zo vol. Ik vond het natuurlijk van de morgen was spannend. Toen werken we ook dacht van, hoe liek het boeten. Maar straks zei wie kennen erin het naar het werk. Dus het is echt nog wel gezellig. Ja, staat door de sneeuw. Maar ik ben altijd blij dat ik er dan echt bij ben. Dat is stampie, dat was er alles aan. Ben je er blij op mij? Met die zuster, jawel. Jawel, ik kan zeker als je komt, jongen, knap je zeker op. Nou, en als toen al weten was Jacob hoe die zusters eruit zeggen. Ja, nou ben ik wel heel benieuwd, ja. Dat was dus wezen bij de streekomroep RTV NOF. Nee, in Bruggelenkamp dus. Nou ja, ik kan strek heen fietsen, ja. Ja, ik kan er fietsen in. Maar de bus zal slag in ieder geval. Jitse de Vries, dank u wel. Het is 20 minuten oor 12. Daar hier nou in Friesland extra drokte bij het distributiecentrum en in de winkels van supermarktketen Poys. Een soort mensen die hebben nog even een extra badskip mislijn. De komende dagen binnen wel spannend. En daar bereiden we per dag goed op voor. Omroep Friesland. It's like strawberries on a summer evening. And it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar. Strawberries on a summer evening. Baby, you're the end of June. I want your belly and that summer feeling. Getting washed away in you. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high,
and it sounds just like a song. I want your belly and that summer feeling. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high, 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 watermelon sugar high. I just wanna taste it. I just wanna taste it. Watermelon sugar high. I just wanna taste it. I just wanna taste it. Watermelon sugar high. Watermelon sugar. Watermelon Sugar, wie dat, van Harry Styles. Extra drokte bij het distributiecentrum en in de winkels van supermarktketen Poys. Het slagen tot nota om de varie bij de winkels te krijgen, maar het vergt al wat flexibiliteit voor de meiwerkers. Gewoon wij rieden de eerste vrachtwijn al voor 4 uur maas. Joost begon de chauffeurs net eerder als 8 uur doet de dikken aardig schimmeren. In de winkels is het ook drokker als oors. Benam Juster die in een soort mensen extra wat schippen, zei transportmanager Alex Ipema van Poys. Het is de hele weekend natuurlijk al een paar weken, maar niet te morgen waren we verrast met snieën. Oude Nawazi natuurlijk ik en voor Joert natuurlijk ik, code oranje. Dus wij ben Joert extra voorbereid met alle chauffeurs. Maar we hebben gelukkig inmiddels alles onderwijs. We zijn vanmorgen wel wat later begonnen. Normaal vertrekken we de eerste vrachtwagen om 15:45. En nu ben we om 8 uur begonnen. Zodat ik de dieken eerst goed strooid kon worden. En sneeuw van de dieken nou. Dus we zijn 8 uur begonnen. En we zijn nu maar iets 40 vrachtwagen onderwijs naar alle 84 winkels. Je ziet bij sommige supermarkten nog wel eens lege schappen dit weekend. Ook omdat mensen denken, nou je moet even wat inslaan voor de komende dagen. Hoe is dat bij je? Ja, bij ons is dat ik. Juster is echt een hele drokke dag geweest in de winkels. Ik denk bijna de drokste dag nog wel ten opzichte van de crisis. Dus, maar we hier in Juster en ik zie de winkels extra bevariëren. Dus de winkels zitten goed vol. De leveranties hier op het DC we binnen ben ik optimaal. En Joert, ben we eerst maar de versrit onderwijs. En vanmiddag brengen we nog alle ongekoelde producten naar de winkels. Dus bij de winkels goed op orde, maar het is zeker Juster heel druk geweest. We zijn nou je beginnen in wat later, Joert. Moest je hem opschalen deze week? Ja, we moesten zeker opschalen, omdat het gewoon letter maar de vrachtwagen vertrekt van iets nets. En dan zit die programma er gewoon oors uit, dus dan mag de breedte in. En de breedte is bij ons dus er met vrachtwagen bij. En dat doen we deels met auto's bijhuren, die we zelf bemannen. Of met externe transporteurs die we extra bijzetten. Zodat we alles op tijd in de winkels krijgen. En dat slaagt tot nota heel goed. Maar ik de komende dagen binnen wel spannend. En daar bereiden we per dag goed op voor. En we zeggen de Aron Week ik wel eens wat vrachtauto's die bij de diekdeels toen die eigenlijk van de diek aangeleden wien. Had je wel eens chauffeurs die zeiden van dit waren we eigenlijk net hoor? Ja, wij stemmen dat per dag uit. Wat ik al zei, bepaalde dagen geef ik letter naar de winkel staan. En we stemmen dat per chauffeur, stemmen we dat uit. Het was te rieden. En sommige chauffeurs zeggen, laten we net in het mantiet. Maar hoe daai? Maar zoals je hoort, dan proberen we met dialect te vertrekken. En dat wegen we dus per chauffeur goed uit. Ja. Doe je verder nog dingen, behalve dus letter beginnen om het al je wat op rolletjes erin te letten? Nou, met name, we vregen natuurlijk een grote flexibiliteit van onze meesken. Net alleen nog van de chauffeurs, onze helden van de dik. Maar ik hier ben in het distributiecentrum, de orderpickers, de heftruckchauffeurs. Daar vregen we natuurlijk extra flexibiliteit van. Want ja, zoals je hoort, dan beginnen we letter, ik in de orderpick. En dan ben ik letter klaar. Dus daar moeten we extra op opschalen. Dus we vregen extra flexibiliteit van de meesken. En dat is mooi om te zien dat meesken daar gezamenlijk goed in mijn werkje. Je moet weg wel dus op verschillende gebieden aanpassen. Ook omdat het in de winkels echt wel drukker is. Hoe zullen de komende dagen ervan je met? Nou, de Joet is natuurlijk we proberen eerst Joet goed terug in te komen. We zijn vanmorgen sinds maar 2,5 uur later begonnen. Dus we gaan samen in de breedte in. Dus de producten die in nou zeggen, die gaan straks naar de winkel staan. Dus we proberen jong weer helemaal op schema erin. Zodat we morgen de sneeuw weer ingaan. Want de sneeuw
zal ik weer een drokke sneur worden. En ik denk ik de komende snijn. Dus de komende 2 dagen, los van Joert, een week maximaal inzetten. Zodat de klant gewoon de producten ik maximaal krijgen. Zei Alex Ipema van supermerkketen Poys. Een orenketen in actief in Friesland. Albert Heijn is dat. Die meldt dat in Friesland, Greensland en Drenthe toch de wintersomstandigheden de vaknieuwt minder goed vult binnen. Dat zei een woordvoerster van Albert Heijn. Albert Heijn had extra levering gepland voor de nacht van vreed op Sneun. Vannacht dus. In de rest van het land met de schappen wol goed vult, zei de woordvoerder. Het is als Wien, dadelijk het regionale nieuws in het kwart oer 2 minuten. Krijg je allemaal in de mail? Hij is vergees en hij is super actueel. De nieuwsbrief van Omroep Friesland. 1 keer in de week het belangrijkste nieuws. En als bonus nieuwsgierige programma en online tips van de omroep. Krodi Noi. omroepfriesland.nl/nieuwsbrief. Iedereen rendement. Als mensen zich goed voelen in hun omgeving, heeft dat een positieve impact op de waarde van vastgoed. Dat levert een verwacht rendement op tot wel 9%. Dat doen we al 17 jaar. Voor meer informatie ga naar sexy5.nl. Iedereen rendement. Let op, beleggen brengt risico's met zich mee. Een collega vroeg vandaag hoe dat nou gaat, zo'n verre rondreis. Wat een vreemde vraag. Wel nee, voor hem wordt het de eerste keer en hij wil wel dat alles goed geregeld wordt. Je hebt hem zeker verteld over NRV. Precies. Ik zei, geen zorgen, kijk op nrv.nl en boek gewoon je droomreis. Maar je hebt hem toch niet verteld waar wij naartoe gaan? Nee. Reizen met een groep of liever privé? NRV neemt je mee. Kijk op nrv.nl. Wordt het deze zomer weer vechten om een strandbedje? Of kies je voor de rust van het hoge noorden? Nordic neemt je mee naar de middernachtzon. Oneindige bossen, diepblauwe fjorden, wildlife. Start je avontuur op nordic.nl. Nordic, de Scandinavië-specialist. NRV. Nu tot €300 kassakorting op nrv.nl. Start het nieuwe jaar echt goed met de nieuwjaarssale bij Prominent. Alleen nog deze week tot €750 korting op stoelen, 20% korting op banken of de tweede stoel of bank voor de helft. Kom langs in een winkel bij jou in de buurt. Prominent, het draait om jou. Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd, in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer. Reizen met oog voor de wereld. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is nou Jalwin. Het regionale nieuws in het kwart bij Jan Druk de Haan. Een goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. De bussen rieden uit in Friesland de hele dag net. Onder de verste wal had verveerder Q-bus van de morgen besletten. De verveerder hier de hoop dat het bussenvier naar Tolven weer opstart worden koer. Maar er werd van alles, jongen. De dieken ben nog lang net al je goed skin. Zei dan niet te schragen van Q-bus. En omdat er van letterjoet op sneeuw verzuimd werd het ik dreig om die dieken sneeuwvrij te maken en te houden. Op de meeste waardeiland rieden de bussen wel in elk geval voor een pad. Het wie in het voor even toch wel schrikken voor Rijkswaterstaat. Die bent daaruit op van alles, maar de maanspits is het eigenlijk heel goed voor ons. Rijkswaterstaat broekt de speciale schoolboorden in de streets in Snierdun, maar achteraf bent die net nedig. Eigenlijk is de rest er net waarom als het gaat om de Rijksdieken, want wat er letterjoet. Christian Kooistra van Rijkswaterstaat. Dat zal ook afhangen van wat die sneeuw gaat doen. Wordt het sneeuw, wordt het natte sneeuw, wordt het regen? Hoe is de wegtemperatuur? Gaat die wel boven de 0 graden uitkomen? Gaat die niet boven de 0 graden uitkomen? De regen kan ook weer zout wegspoelen. Dan moet je weer eerder strooien. Als we sneeuw krijgen, dan moeten we weer meer schuiven. Dus ga het maar zeggen. En ook op de provinciale dieken wie de situatie van de morgen redelijk onder controle. Maar deputaire Matthijs de Vries, hij had dat in portefeuille, had nog wel een paar punten van zwaar. Nou, aan de ene kant zien we dat de wien in het een stuk harder is dan in de orenplak van de provincie. Dus bij Dokkum en richting het watergebied zien we toch wel wat sneeuw vanuit het loon op het dik komen. En is het zicht ook wat min. Dus daar moeten mensen echt opletten. En we zien ook wel op de orendieken krijgen we ook van berichten. Dat mensen toch denken, nou ja, de dieken mensen dus het tempo kinderen wel weer wat op. En daarvoor doen we toch wel de oproep matig de snelheid. En ging gewoon net de dik op als het net noodzakelijk is. Want gladens en echt wat ijzel kan samen van verraderlijke situaties worden.
Op het Ameloon is geen euro 94 meer te keer. Toch een misverstand is eerder de levering bij Metz onder Reeweg in Nes net goed gong. En door de winterse omstandigheden kan de tankauto nou net op het Ameloon komen. Het tankstation in Nes verkeert het als enige euro 94 op het eiland. Pas die wordt een nieuwe levering verwachten. Euro 98 en diesel is er nog wel te keer. Autobedrijf Metz had een protte reacties gekregen van klanten. Het autobedrijf riet klanten maar een benzineauto aan om nou maar euro 98 te tanken. Nevens het bedrijf kan dat zonder skiën onder motor van euro 98 zo nog wel voldoende variëbezen. Bij een ongeluk op de N359 bij Huns binnen 2 mensen verwonnen raken. Een bestelbus en een personenauto botsen frontaal op elkaar. Een van de beide voertuigen beduidde door de winterse omstandigheden op de verkeerde helft van het dik. Beide verwonnen binnen naar het ziekenhuis gebracht. En in Sint-Jabik ging het mis om de Kadal. De bestuurder van de bestelbus beduidde door de glijden in de sleet. Hij kon zelfs uit de bus komen. En alle zwembaden en sporthallen van de BV Sport, dat is Leeuwarden, gemeente Leeuwarden, bleven dit weekend dicht. Mandy is alles weer hier, had te krijgen, maar de weersomstandigheden en later komen daar nou wel op waarom in uw programmering. Oké, Jan-Dirk de Haan, dank u wel. Meer nieuws dit op omroepfriesland.nl en in de Omroep-app. En dadelijk het waar, hier in Noord Friesland. Maar Jan Jonkman, over 2 minuten. Zo, even lekker zitten. Die begint het nou hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meuden en Baarsma in Dokkum. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, wij kwattingen ontzomt 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Zin in lekker eten bij het mooiste uitzicht van Te Herne. Bij Is aan de Horne. Kist het hele hier te jachten voor ontbijt, lunch, diner en nog volle meer. Kom wel op de ziel, want restaurant aan de Horne is zuiver knietje aan het wetter. Jongens maar bedaard, zie het productiepower. Voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt u een riante winstdelingsregeling, poerbestleen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jongensmaarbedaard.nl. Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd neer te gelitten. Al haast 30 hier, product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wijn. Droomheesje mijn beheining. Maar gewoon CA Plus een certificaat, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zwarg en particulier. Vertrouw op product.frl Drachten. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings om het wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwij Santje op een Jouwer. Nou in Friesland. Jacob Stelwagen. Omroep Friesland. Op het Heerenveen docht de terreinbeheerder, of eigenlijk moet ik zeggen de groundsman van SC Heerenveen, er alles om het veld klaar te krijgen voor de wedstrijd in Feyenoord nou snijn. Mij lijkt het droog. En we gaan ik win. Het waarbezocht nou Jan Jonkman, een goeie midje. Ja, Jacob, ik een goeie midje. Ja, de moon die voor mijn gevoel wel aardig reistig. Hoe ligt het op dit staat? Nou, ik heb even stellen dat Code Oranje die is dat verlengd tot Jong Jochenoren. En ze verwachten nou nog dat Jong Jochenoren tussen de 1 en 3 centimeter sneeuw. En maar die Hudewin in het makkelijke pad van de provincie en de Waardeiland hebben nog komen ze wat sneeuwduntjes te pakken. Ja, van de morgen voel ik gelukkig wat mooi wie wat lichter sneeuwval. Ja, we hebben het de jaren hier wel meer mee maken. In 2004, 4 maart voelde 50 centimeter sneeuw. Ja, dat weer wel horen kook, Jochen en 70 nog volle meer. Ja, en de temperatuur die lijn joert ik dan krijg ze een beetje tot 400 meter om het vriespunt heen. En daardoor voelde ik zo wat nou de delslag wat in weer te sneeuwen en wat ijsrein. Ja, dat zien we ook nog wel waarom in de temperatuur hier in Heergemriep is het krijg plus 1, 4 centimeter sneeuw, grauw 12 in de plus. De point is 0, weet ik het, die 0 graden. Hier wat ijsrein, 6 centimeter sneeuw van een mooie bakken. Veen ik een hele graad onder 0 is Brechten 3 centimeter
centimeter en een hele graad in de plus dwaaien. Heeft ik om het vriespunt heen. Dan wordt is het 11 kilometer zicht, 23 de graad onder nul, bewolkt een spatje rein. En het heeft kwaaien een 12 onder nul en 6 centimeter sneeuw. Of dan nog even naar de windsjoggen. Ja, die is in staren met die een krijgt 4. Maar uitzitters in 5. Lauw het een 5, maar uitzitters in 6 dat zo'n. Lauw is een krijgt 6, maar uitzitters in zo'n. En Schilder is dit gewoon een krijgt zo'n, maar uitzitters in 8. We kunnen dus wel stellen dat het mattelijke pad en het eerstelijke pad van de provincie, dat daar de meeste winst heeft. Nou ja, wat volgt dan van een midden? We hebben nog steeds te krijgen maar een steuring die betekent die kanaalrot die juist dus het waar bepaalt. De soortwind in Engeland en in Frankrijk. Bij u valt het gelukkig wat mee. Maar we krijgen nou haast, na een drogere rieten van de morgen, krijgen we nou haast weer een periode maar wat sneeuw uit het eerste waai. En die breidt zich starig gewoon meer over de hele provincie uit. En letterlijk naar het zuiden van de provincie. En ik naar het zuiden van Nederland. De temperaturen die gaan de komende die liggen ook nog steeds om het vriespunt heen. Maar die gaan steeds wat meer onder het vriespunt. En dan hebben we eerst de witte sneeuw en ijsrein. Dat gaat dan over in droge sneeuw. Nou ja, en dan hebben we vanmiddag is er wat lichte sneeuw. Het lege drukgebied dat vult wat op. En nou ja, liggen de temperaturen die liggen kreks een beetje onder het vriespunt heen. Dus dit een matige tot krachtige eerste wind. En die wind die kan nou voor enkele sneeuwduntjes zwargen. Ja, en die sneeuw die al vallen is, ja, die is al vastplakt aan de grond. Dan dat weer witte sneeuw. En we zorgen dan vanmiddag dat de gevoelstemperatuur zo boven die sneeuw is. En maar die matige wind, dan viel dat als min 5. En van de jong hebben we een gevoelstemperatuur van zo'n min 10. Ja, dan houden de sneeuwbuien, die houden het ook nog steeds vol. Het ben wat van die lichte sneeuwbuikers. De temperaturen die liggen dan zo om de min 3 graden heen. Maar voor het gevoel een stuk kouder. Zit nog steeds een krachtige na de eerste wind. En de kennen jong altijd naar wat stoosneeuw van komen. Vannacht hebben we dan weer een gevoelstemperatuur van min 10 graden. Dus het wordt weer voor het gevoel vannacht weer een koude nacht. En maar wat sneeuwbuikers. Ja, en als ik me net verzin, zullen het ook morgen kort omvallen? Dat zal morgen zeker koud ongevallen. Maar misschien hebben we morgen dan enkele sneeuwbui. Ja, en dan weet ik het. En dan is de temperatuur niet om de min 3 en min 4 graden manier. Maar nog steeds maar een krachtige maat eerste wind. Ja. En die maken het voor het gevoel zo'n stuk kouder. In het eerste pad van de maand wordt het droog. De bewolking die bloedt. Maar in de middag heb ik nog wel eens even dat de sinus even begroeit zich in. Ja, en dan is het echt koud. Want dan hebben we temperaturen morgen overdag. Dat met een maximum temperatuur van min 3 en min 4. Misschien wel min 5 zijn boven de sneeuw. Wel neemt de wind in de middag wat ouder. Dat maakt het voor het gevoel wel wat noffelijker. Maar in de jong en in de nacht kleurt het op. En dan valt de wind uit. En dan gaan de temperaturen onderuit naar zo'n min 8. Misschien wel zo'n min 10. Zo boven de sneeuw op sommige plakken. En dan kan er dan enkele mistbank weer ontstaan. Ja, en de dagen daarna, komt de temperatuur nog eens boven nul of net? Nou, dat komt alles een keer, hè. Maar hebben we er even op wachten. Dus ik denk dat die man die krijgt over het voetbal hier, dat die de snijdt de morgen is, dan heeft hij wel even een wat leest van wat mist en wat diesel, maar ik nog strenge frost, want snijdt de morgen bloedt de temperatuur nog lang. Nou, om de min 8 hingen, letter in de midden, dan komt de zin er ook nog wel geregeld bij. Maar dan binnen de maximum temperaturen zijn in de midden min 3, min 4 en misschien ook nog wel zo'n min 4 wat meer dat in het eerste taal. We zorgen dat in de nacht dat de temperatuur al bij wat oprent. Dan is het nog eens zo'n min 2, min 3. Neemt de zuidenwind aan en letter in de nacht, dat zijn wel man die te mannen wijzen. Dan hebben we de eerste steuring bij te pakken. Of wij maar weer te sneeuwen. Letter gaat die oor in buien. Dus het zijn mensen die ook wel weer een oppassen wijzen bij de aanspits. En maar dan rent de temperatuur oordij op en dan staat wat 3 graden in de plus en maar een krachtige zuidenwind. Nou, deze lijkt het de taai waar wel even wat rot te zetten. Dan is het over het algemeen droog. Rennen de temperaturen op naar zo'n 5, misschien wel 6 graden, maar nog steeds maar een krachtige, matige tot krachtige zuidenwind. Nou ja, Sageer Vetzend, naast lijden en last hebben we dat in de hele provincie bij u ook last van. Deswegen bist en was denk dorst. Je is alles, was du jeder worst. Alles wat te spelen, Omroep Friesland.
Snie op het gas, op een haarje voor. Snie op het tuin, op een klompen voor de deur. Snie op een line, snie op het stek. Op het paadje achterom en op het brechtje valt de dek. Het snijdt maar terug, het is alle snie. Sokke dagen zo min bollen, dat het altijd winter wie. Snie op het bankje, op het hokje van een kriem. De hoen wilde eruit en de kat wilde erin. Snie op een luchtje, hier voor in het been. Christ en dan snijden, het is correct een dream. Het snijdt maar terug, het is alle niet. Zulke dagen zo min rollen, dat het altijd winter wie. Heel de wraad is wit, heel de wraad is wit. Winterwraad, ik houd van die, en ik wil die net weer kwijt. Winterwraad, ik houd van die, en ik wil die net weer kwijt. Ja, het apostelkoor ken het net. Adrie de Boer wie dat mij sneer. Altijd on de gasman van sportclub Heerenveen leidt die het wedstrijd van Snijntje Feyenoord toch in het Abelendse stadion. Maar dan moet er de komende dagen nog wel hard werken worden om dat veld bespeelbaar te krijgen. Er wordt al mee begonnen met de inzet van een gut aantal vrijwilligers om alle sneeuw van het veld te krijgen. Gert-Jan Hilarides is de gasman van SC Heerenveen en vertelt over de aanpak voor de komende dagen. Nou, het is morgen er ook. Maar we willen natuurlijk zo gauw mogelijk spelen. En ja, luidt nou sneeuw met de rouw. En we hebben de kans om nou vanmiddag het veld klaar te maken voor het weekend. Dus die kans moeten we pakken. Want waarom is Joert nou bij uitstek de kans? Nou, het is Joert nog onder 0 of boven 0 eigenlijk. En morgen wordt het min 5, hoe daai. Dus ja, dan bevriest eigenlijk de gasplant. En ik heb er eigenlijk net zo vol mee, maar dan moet het echt even taaien. Ja, want hoe zwaar is het er nou voor dat er gewoon voetballen worden in komende snij? Nou, wij groeilampen, dat is de zinnen. Dus daar gaat al heel veel sneeuw maar fut. En we hebben veldverwarming. En door de veldverwarming dan krijgen we de bodem wel op 8 tot 12 graden. Daardoor geven we ervan uit dat we snel gewoon spelen kennen. Maar die veldverwarming in het Abelense stadion die zit gewoon op volle kracht? Volle kracht. Hij kan nog iets heger, maar op dit moment denk ik dat we op goede toeren zitten. Ja, en wat kost dat per dag? Ja, wat kost het? Ik denk 1000 tot 2000 euro per dag. Maar het is vroeger weer gas. Als je werkt is het een combinatie van een soort hybride systeem met aardwarmte en gas. Dus dat valt op zich mooi. Ja, want Robin Veldman, daar heeft regelmatig contact mee. Want ik heb begrepen, Veldman die wil kosten wat kost voetballetje Feyenoord. Veldman hebben we goed contact mee. En natuurlijk wil hij graag spelen, maar dat wil ik graag natuurlijk. Want in deze omstandigheden een keer voetballen, dat is natuurlijk voor u een prachtige uitdaging. Ja, waar zit die uitdaging dan vooral in? Op die het veld klaar krijgen in omstandigheden. De natuur hebben we nooit de baas. Dus we zijn afhankelijk van de natuur. Dus we doen nou eigenlijk iets in de natuur in. En dat is natuurlijk de uitdaging. Ja, maar zit er nou echt constant te luisteren van de radio en televisie naar de waarsbeslissings? Ja, de omroep natuurlijk continu aan. Maar ik mijn weer-app, mijn batterij is soms heel de dag al leeg. En de buienradar stiet volop aan. Dus ja, daar zien we continu naar. Ja, maar er komt natuurlijk nog weer een soort sneeuw aan. En ja, het wordt echt heel koud. Is dat net een probleem? Ja, dat zou we zien. Ja, op een gegeven moment dan kan de veldverwarming het net meer aan. Ik kan er nooit omstandigheden aan tot min zien. Dus dat wordt nu daging. De sneeuw verwacht ik geen probleem. Want dan kunnen we eruit komen. Vanmiddag komen een heel soort vrijwilligers u helpen. Dus dat komt wel goed. Alleen dan de vorst nog even. Ja, want hoe komt het dan bij die vorst? Ja, min zien, dan heeft de kans dat het gasplantje bevriest en de bodem net. En dan krijg je een ijsklontje op een gasplant. En dan heeft de kans dat het veld eruit spelen wordt. Want nou hier achter u lijkt ik nogal je sneeuw op het veld. Dat kun je er net gewoon oorskomen?
Nou, lauwer net. Want er zit vrij soort jong gas in. Want wij nou de winterstop hebben het veel trots uit om zo dicht mogelijk een mat voor 3 wedstrijden te creëren. Op het moment dat we dan maar een sneeuwscorer heen gaan, dan scoor ik een heel soort gas maar en dan wordt het veel dun. Maar na 2 wedstrijden te gaan in 8 dagen, dan wordt het wel een beetje krap. Ja, dat wil ik zeggen, want er komt een heel druk programma om van Heerenveen. Eerst snijntje in Feyenoord, dan voor de beker op Toorntje in RKC en dan nog eens een keer op snijntje in FC Grains. Bloot er nog wel wat oer van het veld? Nou, we gaan ons best doen en daarom is het heel belangrijk dat we hem skin krijgen. Dan ging het ervan uit dat we de volgende wedstrijd niet gewoon op een goede mat spelen. Ja, maar daar heeft ik regelijk contact gehad met Johan Hansman, met heel Heerenveen. Die zit natuurlijk op trainingskamp in Spanje. Hoe gaat het straks dan? Want ze hadden een beetje zwaar van, had het maar terug in? Nou, ten eerste hebben we een hele mooie samenwerking met de staf. We snijden hier allemaal contact aan, wat doen we. Wij geven het aan met de veldverwarming. Hebben meesten paraat staan, hebben vrijwilligers, hebben leenbedroegen klaar staan. Nou, dat hebben we eigenlijk snijden wel goed te regelen. En ja, nou hebben we er profijt van, omdat we er op tijd bij binnen. En die wedstrijd snijden, die gaat terug? Voor mij lijkt die terug. En we gaan hem winnen. Nou, die zal dus terug in. Even de gasman van SC Heerenveen. Er is voor Joen al vol een wedstrijd in de Eredivisie die het net terug gaat. is de wedstrijd tussen NEC en FC Utrecht. De wedstrijd in de eerste divisie gaan dit weekend net terug. En de KNVB zei nou dat het verwachting is dat de wedstrijden in de Eredivisie op Sneun en Snijn gewoon terug in kennen, ondanks het winterwaar. Nijs, sport, ware muziek. Ons inhoren. Nooit in Friesland. Maar Jacob Stelwagen. Omroep Friesland. Mooi, genieten van het waar, van het leven. Omroep Friesland, even erbij. Heel wat wil je nou nog meer?
Muziek van Cher, wie dat. Love and Understanding. De chaos op het vliegveld van Schiphol toch het winter zwaar ervoor dat reisbureaus het op dit tijd smoordrok hebben met mensen die het weten willen of ze wil voortkennen of waarom komen kennen. Gewoon wij binnen de reisbureaus vlot wandelen met boekings voor de zomer, maar dat leidt nou wat stil omdat de mensen erdoor aan het komen. On de telefoon is Erik van der Waard van reisbureau Internoord. Een goeiemiddag. Goedemiddag. Ja, wat is het op dit moment de stand van zaken? Als je zo gaat naar het vliegverkeer op Schiphol, kan al hier reizen trok in? Nou, nee, alles kan niet doorgaan. Het grootste probleem lag afgelopen week natuurlijk als het in één keer erin klapt, zeg maar. Hè, dat het vrij onverwacht komt. En heel veel mensen denken dan ook dat het echt vanwege de weersomstandigheden komt dat we niet kunnen vliegen. Maar over het algemeen komt dat omdat het is om Jip en Janneke taal uit te leggen, moet er een bepaalde tijd tussen het vertrek van die toestellen in zitten. Hè? Dat noemen ze slots. Elke maatschappij heeft slots aan om te kunnen vertrekken. En die tussenliggende tijd is normaal gesproken, ik noem maar even een dwarsstraat, 60 seconden per vlucht. Hè? Dus onder 60 seconden kunnen ze vertrekken. En bij slechte weersomstandigheden, mist, regen, extreme sneeuwval zoals nu, dan moeten ze die tijd verlengen. Dus ze moeten nu de-ijsen, dus ijs van de vleugels afhalen en sneeuw. En dan halen ze die slots tussen die twee vluchten, zeggen we niet meer. Hè? Die gaat er na 3 minuten. Ja, dan valt aan het eind van de rit vallen dan heel veel vluchten af die niet meer kunnen vertrekken. Daarom hoor je ook heel vaak dat KLM bijvoorbeeld geen vluchten meer kan uitvoeren, omdat die natuurlijk de meeste vluchten van Amsterdam heeft. Dus in een notendop is dat een beetje het probleem. Ja, wij hebben dan veel klanten die weer terug kunnen naar huis of bij familie blijven in Amsterdam of omgeving. En het grootste probleem voor mensen die echt stranden en langdurig problemen hebben, dat zijn mensen die Schiphol als een hub gebruiken. Dus bijvoorbeeld vanaf Londen via Amsterdam weer terug naar Amerika vliegen of naar Canada. En daar hebben we echt wel veel problemen voor gehad. Maar dat is voor ons als Internoord niet het grootste deel van onze boekingen. Nee, maar wat ken je dan voor mensen die het vast zitten of net voorkomen? Ja, het probleem is, wij kunnen natuurlijk niet forceren dat die vluchten wel de lucht in gaat. Dus we moeten, het is meer een kwestie van vluchten omboeken, zorgen dat mensen onderdak krijgen als ze niet thuiskomen, zorgen dat mensen vervoer hebben als ze niet thuiskomen. We zitten nu natuurlijk aan 2 kanten. Je kunt niet vertrekken, maar je kunt ook niet landen. Dus om een voorbeeld te geven, we hadden van de week een passagier die zat in Oostenrijk vast. Die moest eigenlijk via Amsterdam door naar Spanje. Ja, we hebben ervoor geregeld dat hij eerst naar München toe gaat. En dat van München naar rechtstreeks naar Spanje. En dan slaan we Amsterdam over. Ja, dat is bewerkelijk en dat is druk. Maar daar krijg je A, vrolijke klanten van. Hè? Mensen vinden blij dat je het oplost. En B, is dat ook ons werk. Dus dat is wel wat we leuk vinden. Maar dit zijn niet de leukste periodes van mensen die stranden. is natuurlijk nooit leuk. Maar ja, je kunt er verder niks aan doen. Het is wat het is. We moeten rustig afwachten tot het weer herstelt. En dan gaat het over het algemeen ook wel vrij snel weer goed, moet ik zeggen. Ja, en met het nou alleen mijn eigen klanten die bij hem komen, of ik orden dat je hem helpen in Roppen? Nou, dat is op zich wel een goede vraag trouwens. Dat is op zich wel grappig. Dat zijn heel veel mensen die het zelf leuk vinden om online allerlei dingen naar elkaar te plakken en te doen. Ja, en dan wat op zich ook prima is natuurlijk. Je kunt niet bij elke slager je vlees halen, zeg ik altijd. Dus mensen die dat doen is prima. Wij hebben overigens zelf ook een groot online gedeelte. Daar zit een callcenter achter. Dus sommige online activiteiten hebben ook wel backup. Maar de meeste die kun je niet bereiken. De grote boekingplatformen die dit soort dingen in de problemen raken of mensen moeten helpen. Ja, die zijn direct al alle afdelingen overbezet en dan nemen ze de telefoon niet meer af. En dan hebben we inderdaad vaak mensen die ons bellen en zeggen van ja, we horen dat jullie het allemaal oplossen en kun je wat regelen. Ja, en dan uiteraard gaan onze eigen klanten eerst voor om te kijken of die allemaal uit de brand kunnen helpen. En dan en desnoods helpen we mensen ook die gestrand zijn en niet meer terugkomen. Dat hebben we overigens in de coronatijd ook heel veel gehad. Mensen op de bestemming waren en niet meer terug konden. En dat wij dan hals over de kop vluchten regelen. Het zijn naar het. Maar we hebben ook veel mensen hebben nu naar Duitsland geboekt bijvoorbeeld. Dat je op Amsterdam niet kunt landen, maar wel de Duitse luchthavens. En niet iedereen denkt eraan. En dan moet een factuurtje sturen, maar dan helpen we wel uiteraard. Oké, hartstikke mooi. Erik van der Waard van reisbureau Internoord. Dank u wel. Azen bij Omroep Friesland. Het programma Goeiemiddag met Johan Terpstra. Goeiemiddag. Ja, goeiemiddag, Jacob. Hoi. Wat gaan we dadelijk, hè? Nou, in elk geval de mooiste bruggen komen binnen in de Omroep-app. In Australië word ik mij jongen. Daar reageer ik op familie uit Drachten van... ze zeggen mij hoe het er in Friesland voorstiert. Ja. We hebben zeker even Australië te pakken te krijgen. Dat is wel een tijdsverschil, dus waar dat moet goed komen. Ja, hoe laat is het er? Ja, ik heb geen idee. Dus we zijn druk om daar Australië te bereiken. Ja, dat het ik ken, hè? Dat is toch prachtig. Mooi. Het verbroedert, hè? Het komt bij elkaar al. Zeker, ja. Wat hebben we verder? Net wel in de snieën. En hier is Rolf Verbeek Drachten, is dirigent en coacht BN'ers. En die meedogen aan het populaire programma Maestro. Hè? Dat is een prachtprogramma.
Bewust minder bewerken eten. Clean eating heet het. Dadelijk juist waarom minder bewerken eten. Ja, die mentale en fysieke zoens voor die ken. Het is kind van hype te wezen. Daar platen bij betinken. Hoe eten en zoens. Wat zou daar nou wel binnenkomen? Hè? Dat mag goed komen. Ja, toch? WhatsApp 0620 4 Oké, Johan, dankjewel. En een soort willen. Dit wie nou in Friesland met de editie van deze vreeds Johan Januaris. Graag ontnodig keer. Dag. Bij Specsavers vinden we dat iedereen goed moet kunnen horen. Daarom hebben we ons eigen merk ontwikkeld. Advance. Die heb je al voor €0 eigen bijdrage voor 1 toestel... en wordt volledig op maat op uw wensen afgestemd. Een soort Italiaans maatpak dus. Maar dan betaalbaar. En niet Italiaans. En voor je oren. Nou ja, u snapt het. Kosten, eigen risico en opladen kunnen van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Hey schat, ik moet binnenkort al mijn vakantie vastleggen. Ik ben flexibel. Nou, ben je dan ook zo flexibel dat ik onze rondreis mag kiezen? Als we weer met NRV gaan, ben ik heel flexibel. Heb je de kinderen al gevraagd wat ze willen? De kinderen? Natuurlijk niet. Reis al uitgestippeld of nog geen idee? NRV neemt je mee. Kijk op nrv.nl. Bij kozijnshop.nl doen we graag een deurtje open over kozijnen. Want als de webshop in kozijnen weten we daar alles van. Bestel je kozijnen razendsnel op kozijnshop.nl. NRV. Nu tot €300 kassakorting op nrv.nl. Ook nieuwe kozijnen nodig? Bereken direct je voordeelprijs op kozijnshop.nl. Wil jij jouw spieren sterk en soepel houden? Gebruik dan VitePro als aanvulling op je voeding. VitePro bevat namelijk vitamine D. Want dat is goed voor het behoud van soepele spieren. Probeer het vernieuwde VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Deze wintermaand tot 50% korting op heel veel vloerkleden op Bolero.nl. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Met Bolderman Reizen ontdekt u de mooiste plekken en profiteert u van het grootste aanbod. 8 dagen Italië vanaf €399. Kijk op bolderman.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS-journaal. Code oranje is in Friesland, Groningen en de Wadden verlengd tot 9 uur vanavond vanwege de sneeuwval en de stevige wind. In Drenthe en de rest van het land geldt nu code geel. In het hele land kan het nog glad zijn vanwege sneeuwresten. De hele dag rijden er ook geen bussen meer in Drenthe, Groningen en Friesland. Ook niet alle treinen rijden, doordat wissels zijn ondergesneeuwd. En sowieso rijden er al minder treinen, omdat de NS volgens de winterdienstregeling rijdt. De afgelopen dagen zijn 300.000 reizigers gestrand die met KLM zouden vliegen vanaf Schiphol. Honderden vluchten werden geannuleerd vanwege het winterweer. En op Schiphol werd het een chaos met lange rijen van reizigers die niet weg konden. De luchtvaartmaatschappij zegt dat de meeste reizigers intussen zijn omgeboekt. KLM-topvrouw Rintel zei gisteren dat de KLM beter had moeten communiceren met passagiers en dat de gang van zaken nog wordt geëvalueerd. EU-landen hebben vandaag ingestemd met het ondertekenen van het handelsverdrag Mercosur. Dat verdrag moet de handel tussen de EU, Brazilië, Argentinië, Uruguay en Paraguay bevorderen. Alleen Frankrijk, Polen, Ierland en Oostenrijk en Hongarije stemden tegen het verdrag. België onthoudt zich van stemming. De Syrische regering wil dat de gewapende groepen in de stad Aleppo daar vertrekken. Ze kregen een ultimatum dat om 9 uur vanochtend afliep. Koerdische strijders uit het noorden willen controle over enkele wijken in de stad. Het leger en daaraan verbonden milities willen dat voorkomen. Er geldt nu een staakt het vuren. De Koerden worden met bussen afgevoerd, zegt het Syrisch persbureau Sana. Het weer vanwege de sneeuw en de stevige wind geldt in de noordelijke provincies en op de Wadden, dus code oranje. In de rest van het land is er regen, het wordt 0 tot 5 graden. De sneeuw breidt zich in de loop van de dag uit en tegen de avond sneeuwt het in het hele land. Morgen in het zuiden eerst nog wat sneeuw, vanuit het noorden droog met zon. Maxima tussen +1 en -3 graden. Dit was het NOS Journaal.
Goedemiddag bij Omroep Friesland, radio en vanzelfs ik te volgen op televisie. Heel interessant, want dat is juist de provincie. We rieden mij een auto terug het mooie winterwaar. Zet de televisie erbij on, dan yes de radio ik. De trend clean eating. Bewust minder bewerken eten. Omdat het op lange termijn invloed had op de mentale en fysieke zoens. Etenspecialist Jeannette vertelt hier dagelijks meer hoor. Tinkelink mij plaat naar eten en zoens. Marijke zei die eeuwige strijd. Bewuste eten en vooral minder suiker, Johan. Oh, wat is dat toch dreig. Sugar. Oh, honey, honey. You are my candy girl. And you got me wanting you. Sugar van de Archies. Hier Marijke betocht. Wat kan je bedenken? WhatsApp 026 4 De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer je van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gardien, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Advies, ontwerp, productie en uitvier. Kompas regelt het. Waar elke reclameuitering. Kompas.nl. Jongens maar bedaard, zie ik het productiepower. Voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt u een riante winstdelingsregeling, poerbestleen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jongensmaarbedaard.nl. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% worsen. Wat de takkomst van Friesland. Bjusterbaarlijke opbromming. Binnen riep de boer, goed en het joer. Goedemiddag. Maar Johan Terpstra. Kom binnen. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. En nou, misschien wel bij de haar. Goeiemiddag. Johan Jonge. Het is een echte Friese naam. Ja, hij hoor op joh.
Friesland. Een bak vol leuke platen. Verrassende onderwerpen. Een quiz waar je altijd weer mooie prijzen. Het Frieske ijs en het waar. Dan haast een goeie middag. Ik zag je daar staan voor de Harbor Club in het licht van de volle maan. Je keek me lachend aan. Je kwam dichterbij, een mooie meid, maar stiekem niks voor mij. Maar voordat ik kon gaan, zag ik ineens jouw Maserati, huis op Bali. De liefde draait niet om geld, maar ik klaag niet. Kille party, code bloot. Ik ga niet uit mijn hoofd, echt een liefde is te koop. Echt een liefde is te koop. Echt een liefde is te koop. Zit niet krap bij kas, dus ik hou er vast. Want alle mannen die kwijlen, een dure Gucci-tas en een Prada-jas. Wat ze wil kan ze krijgen. Zij is irritant, maar ze betaalt contant. Ze heeft een Maserati, huis op Bali. De liefde draait niet om geld, maar ik klaag niet. Kille party, code blauw. Ik ga niet uit mijn hoofd, echt de liefde is te koop. Ja, nu heb ik een Maserati, huis op Bali. De liefde draait niet om geld, maar ik klaag niet. Kille party, code blauw. Ik ga niet uit mijn hoofd, echt de liefde is te koop. Echt de liefde is te koop. Ik ga niet uit mijn hoofd, echt de liefde is te koop. Ah, wat fleurig hè, Samuel Welten, echte liefde is te kopen. Kim Wilde daarvoor, Sacred Love. Goedemiddag. Dit is Omroep Friesland. Johan Terpstra. En daar ben we met goeie middag. Dat weekend stiet voor de door. Ja, stiet meer voor de door. Of leidt meer voor de door, hè. Ekelist, brood, wiet en koord oranje. We hingen de slingers op in goeie middag. En dat is nou wel, ja, ik de mogelijkheid, hè. Want ik kan net op jetjes versieten, maar het waar. Pak dan nou die kans om de felicitaties over te brengen via de radio en televisie. Of was een compliment overbrengen aan de bordvrouw die de boodschap van die dien had. Of de krantenbezorger die trots de drap gewoon de kranten brengt. Bist thuis aan het werk of lekker vrij en de tv erbij aan. Pak hem de omroep-app er even bij. Zet die bericht daarin. Sist van de radio. Lekker kniertje, hè? Maar televisie erbij aan nog mooier. Want uw cameraman Robert die riet veilig terug Friesland in uw 4 keer 4 en brengt de provincie in beeld. Misschien vanmiddag wel bij die in het dorp. Wat hebben we vanmiddag in Goeiemiddag? Rolf Verbeek uit Drachten is dirigent en coacht BN'ers die meedogen aan het populaire programma Maestro. En daar hebben we het eerst over de trend op het stuit clean eating. Bewust minder bewerken eten. Tink en Link. En daar plaat bij betekent, nou manmachtig, hé. Kit als het slietjaagt. Laten we een beetje in de stil blowen. Romke zei het, de parodie van Beat It van Michael Jackson van Weird Al Yankovic. Oh, die is prachtig, ja. Have some more chicken, have some more pie. It doesn't matter if it's boiled or fried. Just eat it. Just eat it. Just eat it. Just eat it. Oh! Plaatjes door eten, Anneke Drake bij André van Duin, hele grote bloemkolen. Dat is zeker zo'n mooie beelden dat je me ziet van de televisie. Dank, Anneke. En Wiske zei het worstjes op een boysjes van Ria Valk. En Andries, Daryl Hall en John Oates, die stekt het oor in. My Man-Eater. En Jelle zei het Candy van de B-52's. En Geeske, jou mij maar een stukje American Pie, Johan. Bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Ja, het kan er maar in worden. Die gaat al jaar in de Tinkeling computer. Alles wat je me instuurt hebben. En daar komt uit. De plaat van Wouter. Nou, die baalt ik als een stekker. Want die had correct in Egypte op vakantie geweest. En die komt weer waarom in deze omstandigheden. Maar aan de andere kant ken ik hem langer als Joert. Lekker erin, Nick. Hij zei, Johan, mijn idool van Jet Dietz. Chef van Oekel.
Als dat noem maar ik zuurkool en vette jus. Van Cels houden we die. Past mooi bij dat waar ik, Wouter. Zuurkool met vette jus. Soep vooraf, ja dat is mijn menu. Kantjes met bruine bonen. Flink veel ei, niet van dat gewone. Blokken kaas met mayonaise. Warme friet en ook saucijse. Spersiebonen uit het vet. Pap van brood, zo is maar net. Aan mijn kip, zo van het spit. Flink veel aardappelen, waar een korst aan zit. Een lekker brakje met een kuiltje jus. Hartig spek, dat is wat ik lust. Gebakken meel, versierd met een sprotje. Zure bomen uit een potje. Ossetong in hete brei. Gegarneerd met dampende brei. Zwanenhals gevuld met druiven. Paardenhoef om af te kluiven. Wat dacht u van een pudding met bessensap? En als toetje garnalenbap. Slappendee en vruchtenijsjes. Lendenlappen met vele radijsjes. Gebraden haan in druipend vet. Koffie toe en dan naar bed. Het spot met warme kroketten en een doekje om de mond te betten. Oude kaas in vele talen, oude vis kan veel verhalen. Rode wijn en bruin met danten, zeer veel drank en ook fazanten. Tondenbeer en stapels brood, harde worst vol kokosnoot. Bitter sausje van Beleer. Ach, wat Chef van Oekel, ja, hij past gewoon bij het waar. Hij linkt je het vette jus. Wat is er op de radio? Wat jij ik daarvan stil? Al is een mooie plaat. Dit ik van vroeger ken. Ik viel me goed, ik viel me thuis. Je eigen Frieske taal. Al is een goede gast. Al is een mooi verhaal. Goeie medium. Dat jij wat ik ben. Ik zeg hem moeder als dat kind af. Ik doch niet meer gezien. Oh mijn Friesland, ik ga hem onder hele tijd. Dus beste Johan, wat komt er je mij? We hebben het ook clean eating. Op social media groeit die trend. En die trend waar wij meestal bewust dwaande binnen mij zo'n eten. Zullen we dat een soort bewukken eten consumeren op lange termijn invloed had op de mentale en fysieke zoons. In hoeveer is dat zo? We hebben hier het Jeanette Uthoff in de uitsturing. Jeanette, goedemiddag. Goedemiddag, Johan. Ja, hoe komt het dat deze trend zo ontstaan is onder de jongeren, denkst Ja, nou, ik denk dat het toch wel heel wat de invloed van social media is. Dat mensen het wel bij elkaar oudsjoggen. Ja, en hoe is het daarbij kan om dat om te gooien? Ja, nou, ik doe het zelf eigenlijk al wel langer dan 4 jaar. Ik hier zelf een prikkelbare darm toen ik jonger was. En toen zei de huisarts mee, maar dan was maar mijn leren leven. We weten net zo goed wat het is. En zodoende ben ik eigenlijk steeds bewuster gaan eten. Ik dacht dat ik het best wel goed deed. En eigenlijk hoe meer pure producten ik pakte,
hoe beter mijn darmen daarop reageerden. Dus zatwaande had ik dat onderzocht en dan ben ik mezelf dat ik in gaan squaljen. Ja, maar hoe lang ben je daar op mee te wandelen? Hoe lang is die speurtocht geweest? Nou, best wel lang, want ik hield het echt in mijn puberteit. En in 2020 ben ik, eigenlijk bij een diëtist in eerste instantie terecht te komen. En toen moest ik een eliminatiedieet baan. En toen dacht ik, dat ging net zo goed volhouden. In eerste instantie wil je. En zodoende kwam ik bij een orthomoleculaire studie in aanraking. En dat ben ik in het waan. En dan ga je eigenlijk eten zoals de natuur het had bedoeld. Dus zo onbewerkt mogelijk. Ja, nou in de praktijk dan, hè? Ik er in de supermarkt ben, bij u in het dorp. Ja, komt het daar nog wel? Is er wel zo'n eten te vinden? Ja, nee, daar kom ik zeker. En meerdere keren per week. Maar het is wel zo dat bijna 80-90% bewerkt eten is. Dus wij bloeien eigenlijk voornamelijk in de boetenste cirkel. Waar de groenten en fruit liggen en de roomboter en de vriezer die ik vol leid met groenten en fruit. En af en toe ik wil ballen, maar dat ook dan het lauwse werd zuur deze ballen. En dat kiest net altijd vooral vinden. Ja, en die zie ik toch. Dat haast al lang die in. Nou stap ik de winkel binnen. Ik denk, ik wil vanmorgen al ook dat ik doe. Ja, hoe kijk dat Sjen? Ja, eigenlijk is het beginnen met etiketten lezen. En dan zo weinig mogelijk ingrediënten op de etiketten. Dus 3 tot 4 van een mat echt wel ophouden. Is dat het? Het aantal ingrediënten wat erin zit? Zo weinig mogelijk, dan haast er geen probleem? Dan haast je volle puurder eten dan dat er een hele lijst met een stuk of 20 ingrediënten in een product toegevoegd zitten. En dat is bijvoorbeeld een balletje, dat berg ik wel. Ja. Dus dat is wel zo zonde. Ja. En stel voor, ik wil daar meer hoe te weten komen. Waar kan ik dat vinden? Dat is eigenlijk overal online wel te vinden. Maar het is wel, bijvoorbeeld de clean eating beweging je moet het denk ik wel een gezonde balans eraan toevoegen. Dus dat is, ik werd net te streng bezig. Maar ik denk dat ik zo beginnen met groenten en fruit en misschien een expert inschakel je. Ja, wat ben nou de misverstanden hoe dat zo niet? We hebben het nou, hè? Ja, vet bijvoorbeeld. Meestal ben ik best wel bang voor vet eten. Maar als het gaat door een roomboter of een avocado of vis bijvoorbeeld, zijn hartstikke mooie producten die volle gezondheidsvoordelen kunnen brengen. Ja, dat had ik al wat verteld. Hoe zie je naar deze trend als voedingsspecialist? Ja, ik vind het een hele mooie trend. Want ik jaar eigenlijk dat het heel veel onder de jongeren gaande is. En dan volgens mij van een jaar of 20. En dat denk ik van bij mij, ik wil wat meer aan onze preventieve gezondheid werken. Want het had toch wel invloed op uw mentale gezondheid. Als we alleen nog maar ultra bewerkt eten. Ja, en door best ondervindingsdeskundige. Dat kerst het vertellen we kerst het fantastisch vertellen. Jeannette Tierentank, voedingsspecialist. Ik wens je daar een heel mooi weekend. Ja, Jemmik. Hoi, hoi. Hoi, Jen, hoi. Hier is Pieter Wilkes en Knoopjes. 14 wienen wij als 15. Ouder hou ik grif net best. Ga je altijd nog die foto? Ik weet het alle jaar nog best. Het was zomer en ik fietste heel dit je moes voorbij. Dus eerst in het tunnelakest, wie stapel gek op de ijs. Een bloeske on my knoopjes. 15 knoopjes liet en blauw. Die eerste, ja dat was zomaar kleer. Het smaakte voort nooit volle meer. Ik wou die heel dal wel haar, maar bij het vierde hiest die nog. En zoals ik in voltaar hiest een bloeske on my knoopjes. 15 knoopjes liet en blauw. Orenvankes dragen sweeters of een hemd maar elastiek. Maar dat kan mij net bekoren. Knoopjes gaan meer romantiek. En een t-shirt of een polo valt meestal steeds maar aan. Ik voel op het bloesje, maar de knoopjes liet en blauw. Maar dat bloesje wieken simmer. Heel wat joen lang in touw. De eerste fjouwer hier ik al dien.
Du stierst voor mij op nummer 1. Ik dacht, dat liep het net verkeerd. Maar bij het achterzuist, wat is het al let en waar het neer? Hier is een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes, liedje en blauw. En van alcohol en zo. Die foto is de mooiste, daar komt voort naar die en ontdekt. Is een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes, liedje en blauw. De zinnen, zakken stadig del. Ik breur die zefte warme vel. Toen kan je hem omkeuzen hoe het moet. Hier is een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes, liedje en blauw. Hier is een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes, liedje en blauw. Waar stemt Stoop af van het laatste nijs? Wat is dat nou weer voor een vraag? Waar jij stoot de beste muziek? Hallo zeg, we vallen maar even. Waar bleef de berichten van het waar? Kist een overal om lightje? Ja. Alles wat er speelt. Yes, hier. Ik vind het prachtig. Omroep Friesland. Ja, geweldig. schon unter 32, 16, 8 herrscht Konjunktur die ganze Nacht und draußen im Hotel d'Amour langweilen sich die Damen nur, weil jeder den die Sehnsucht quält. Ganz einfach, Rosis Nummer weg und draußen vor der großen Stadt stehen die Nutten, sich die Füße platt. Skandal, im Sperrbezirk, Skandal, im Sperrbezirk, Skandal, Skandal um Ze maakt de hele sjerre stek moet. Hier heeft nou ik een eigen YouTube-kanaal. Lekker, lekker, lekker. Voor de mooiste en leukste heerreportages. Ik vind je op een moment erop. Zoek op YouTube. De winjaars. Het Omroep Friesland streekje hier. Ja, dat was een goed gevoel. Dat wel.
Luzak biedt het beste onderwijs en waardevolle ervaringen. Zo kunnen Luzak-leerlingen in het buitenland een taal leren, een periode highschool doen of vrijwilligerswerk in Afrika. Zodat ze de wereld leren kennen en zichzelf. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Luzak, zo goed kan onderwijs zijn. Wat het juiste hoortoestel voor je doet? Je kunt jezelf blijven. En 1 hoortoestel hoeft je niets te kosten. Want Audica vergoedt voor 1 zorgtoestel de kosten die de zorgverzekeraar niet vergoedt. Eigen risico en kosten oplaadbaar mogelijk van toepassing. Informatie en voorwaarden op audica.nl. Vrijwilligerswerk doen in Afrika, Azië of Zuid-Amerika? Met Luzak en Travel Active kan het, zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Hey pa, herken je dit geluid? Een Japanse wankelmotor? Hoe weet jij dat? Nou, wat dacht je van Interclassics? De grootste classic car show van de Benelux. En ik wil erheen. Zullen we samen gaan? Cool, is dat van 15 tot en met 18 januari in MEC Maastricht? Yep. Zal ik tickets bestellen? Op interclassics.events. We wish. We wish. We wish. We wish. We wish. De tijd van wishing is voorbij. Start met beleggen. Tegen ongekend lage tarieven. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. De grootste classic car show van de Benelux. Bestel nu tickets op interclassics.events. Stop wishing. Start met beleggen. Met onze gratis academy, data en webinars wordt iedereen bij de hand. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is jouw twaan. Hoe zocht het eruit in onze provincie? Jacob, doe praat hierbij. De bussen rieden jood in Friesland de hele dag net onder de verste wal. Dat had vervierde Q-bus van de mond besleppen. De vervierder hier de hoop dat het busvervier na 12 uur opstart worden komen. Maar daar wordt van aansjoen. De dikken ben nog lang net al je goed kind, zei Anita Schragen van Q-bus. En omdat er van letterjood op een nij snier zijn wordt het ook dreig om die dikken sniervrij te mijten en te houden. Op de meeste waardeiland rieden de bussen wol in elk geval voor een pad. In het voordeel flink waskogen en de Rijkswettersteed wie op alle staat. Maar de maanspits zoet ijs heel goed verdoen. De Rijkswettersteed broekt speciale scooborden in de streetjes Snierdun. Maar efterhaal wien die net is nedig. Maar tegelijk is de rest nog net waarom als het gaat om de Rijksdikken. Want wat batter letterjood. Christian Kooistra van Rijkswettersteed. Dat zal ook afhangen van wat die sneeuw gaat doen. Wordt het sneeuw, wordt het natte sneeuw, wordt het regen? Hoe is de wegtemperatuur? Gaat die wel boven de 0 graden uitkomen? Gaat die niet boven de 0 graden uitkomen? De regen kan ook weer zout wegspoelen. Dan moet je weer eerder strooien. Als we sneeuw krijgen, dan moeten we weer meer schuiven. Dus ga het maar zeggen. Op de provinciale dieken wie de situatie van de woon redelijk onder controle. Maar deputair Matthijs de Vries had wel een paar punten van zorg. Nou, aan de ene kant zien we dat de wien in het maar een stuk harder is dan in de orenplak van de provincie. Dus bij Dokkum en richting het watergebied zullen we toch wel wat sneeuw vanuit het loon op het dik komen. En is het zicht ook wat min. Dus daar moeten de mensen echt opletten. En we zullen ook wel op de orendieken krijgen we ook van berichten. Dat mensen toch denken, nou ja, de dieken mensen, dus het tempo kinderen wel weer wat op. En daarvoor doen we toch wel de oproep matig de snelheid. En ging gewoon net de dik op als het net noodzakelijk is. Want Gladens en ook wat IJssel kan staan van verraderlijke situaties waarin. Alle zwembaden en sporthallen van BV Sport bloeien dit weekend dicht. Dat had te krijgen met de waarsomstandigheden. Als alles mij zit, kunnen de accommodaties Mandy weer iepen. De chaos op het vliegveld van Schiphol terug het winterwaars zorgt ervoor dat het reisbureau het op dit stuit smoordrok hebben met mensen die willen wollen of ze wel voortkennen of weer waarom komen kennen. Gewoon wij binnen de reisbureaus volop banden met boekings voor de simmer nou, maar dat leidt nou wat stil, ook vanwege het waar zelfs. Maar ze helpen net alleen eigen klanten bij deze winterperikelen. Er zijn heel veel mensen die het zelf leuk vinden om online allerlei dingen aan elkaar te plakken en te doen. En de grote boekingplatformen die dit soort dingen in problemen raken of mensen moeten helpen, ja, die zijn direct al alle afdelingen overbezet en dan nemen ze de telefoon niet meer af. En dan hebben we inderdaad vaak mensen die ons bellen en zeggen van ja, we horen dat jullie het allemaal oplossen en kunnen jullie wat regelen. Ja, en dan uiteraard gaan onze eigen klanten eerst voor om te kijken of die allemaal uit de brand kunnen helpen. En dan desnoods helpen we mensen ook die gestrand zijn en niet meer terugkomen.
In de ring van de middag zakken de temperatuur vanuit het noordwesten wij onder nul en volgende deelslag dit doorgeeft in sneeuw. In de joen en nacht snijdt het vaak nog licht en zal de wind stadig ronddoorzakken. Monier bewolking en een enkele sneeuwbui. Lettermaas en middags droegwaar mijn glimzinnen. Temperaturen dan -1 tot -2, maar trots de wind viel het om als -10. Nee, koud is het net, hè? Ik zeg, kijk op televisie, zeg ik, er komt een monitor hoe wij. Die gaat naar onze cameraman. Die had dat in de gaten, waar die is. Dus die het aan de onderkant van de dik steeg die correct in zijn kwarte broek. Hey. In de kwarte broek? Ja, had een moedskring van Robert. Ja, en Robert Sjogik, die is op wij naar Wommels. Dus wenners die Wommels, even de boeten, kan dat uw auto dadelijk daar terug diendwarp in shit. En dan wist ik zelfs nog even te zien op televisie. Al het nice, kan zelfs volg je buurs op de Omroep app en vanzelfs de website omroepfriesland.nl. Dadelijk de hit van de Rolling Stones, het jongetje 66, kreeg een eigen kans in 1990 en dat hij alles te krijgen bij de televisieserie Tour of Duty over de Vietnamoorlog. Painted Black komt er dadelijk om. Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Stel je voor, slenteren door een eeuwenoud dorpje of rondrijden over de mooiste wegen ter wereld. Onbezorgd ontdekken? Boek bij de Jong Intra vakanties. Op dejongintra.nl. De Jong Intra vakanties. Leren mediteren? Zen.nl. Beter horen is de stap naar een beter leven. Onze nieuwe testmethode meet al bij de eerste afspraak uw gehoor op 3 manieren, waaronder de spraakverstaantest. We nemen dus meer tijd voor het meest persoonlijke advies. Ontdek het in onze winkels. Beter horen, beter leven. Leren mediteren? Zen.nl. Het is nu al zomersale bij TUI. Je hele vakantie geregeld in 1 pakket? Of je trekt je eigen plan met alleen een vliegticket of hotel? Het kan allemaal, want bij TUI heb je meer opties en dus meer keuze binnen ieder budget. Boek tijdens de zomersale met korting tot wel €400 per persoon. Ga naar TUI.nl, de TUI-app of naar je reisadviseur. TUI, live happy. Sport begint klein. Je denkt niet na, je doet het gewoon. Bij de Esther Vergeer Foundation zorgen we dat ieder kind gewoon mee kan doen. Met of zonder zichtbare beperking. Want sport is er voor iedereen. Doe mee, doneer en geef ieder kind een kans om gewoon te sporten. Ga naar esthervergeerfoundation.nl. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. I see a red door and I want it into black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer clothes. I have to turn my head until my darkness goes. I see a line of cars and they are painted black. With flowers and my love hope never to come back. I see people turn their heads and quickly look away. Like a newborn baby, it just happens every day. I look inside myself and see my heart is black. I see my red door, I must have it painted black. Maybe then I'll fade away and not have to face the facts. It's not easy facing up when your whole world is black. No more will my green seagull turn a deeper blue. I could not foresee this thing happening to you. If I look hard enough into the setting sun, my love will laugh with me before the morning comes. I see a red door and
Goedemiddag. Omroep Friesland. I wanna keep your secrets, like sunlight in the shadows, like footsteps in the grass. I won't ever break my promise, like a songbird in the silence, like stones against the glass. We're chained to the rhythm. Miley Cyrus, Lindsey Buckingham en Secrets wie dat. En de Fires, de Rolling Stones en Painted Black. Ja, berucht Nick in de Omroep App. Ze zijn fantastisch al hier. Ik disse van Sjoerd Dijkstra. Bij de vraag of uw camera wij in Drachtendel komen koer. Dan zou de Australische vlaggen ik even uithingen worden. Zijn zus Jannie zit meitertje vanuit Australië. En daar is de hele oor, het waar heel oors. Daar is het 40 graden. Maar even bij Australië bellen. Dat is een heel eind. De verbinding is net al te best. Maar we beziek je het woord. Jannie Diepgrond Dijkstra. Goeienacht, is dat jou wat toven? Ja, het is nou intussen, ja, het is een kwartier geschoven. Ja, ik hou je op, hè, want je woont wel graag bij het, hè? Nou, het is nu nog een beetje te warm. Het is nog steeds 24 graden. Goh, Grutter, het instellen kerst haast net bedenken. Jo zit er van de televisie, je snieën en bij hem is het heeg simmer. Ja, maar we gaan op wat simmer, ja? Het is heel wisseltuur. Oké, maar op het stuit is het warm. Dan ben wij bij onze winterbeelden een beetje de airco's is maar in Australië, hè? Ja, maar het is een beetje te heet. Die heat? Ja, want wij zitten het 41 graden, nou? Ja, het weer vanmiddag, weer 44. Goh,
ongelooflijk, hè? Ja, even hoe jezelf, hè? Jontje Sexter ben je om mij heid en mem naar Australië emigreren. Hoe is dat zo kamer die tijd? Ja, is hard voor wat oors. En hij dacht, nou, er is een betere toekomst in Australië. Voor een groot gezin. Ja, maar toch ben ze weer omgegaan in Jontje 22, hè? Ja, want toen ben ze in de jaren 70 ben ze bij vakantie geweest naar Nederland. En toen is hard heimwee toen hij weer omwee. Hij zei, en ik moet zo hard werken daar in Australië. En zo mijn broers. Die leven hier als koning. En hij zei, hij zei, nou wat waarom? Nou, alleen mijn zusters, mijn oudste zuster, die zei eigenlijk, ja, je moet het doen. Dan gaat het er onderuit. Als je net waarom weet. Hé, maar Joop bent wel bleun, hè, in Australië. Toen ben ik al trouwd. Je bent trouwd, dan ben je bleun, ja. En nou ben het de helft van je gezin in Australië en de andere helft in Friesland. Hoe houden je met contact wat? Telefoon. Ja. Ja, telefoon en WhatsApp. Ja, dat is toch wel makkelijk, hè? En beeldbellen denk ik dan ik. Ja, en ik bel mijn zuster 1 keer in de week. En Sjoerd bel ik. 1 keer in de week, soms vaker, als er wat is. Dan bel ik weer even. Ja. Dus het contact blijft. En nu is, je kan elkaar share op WhatsApp. Ja. En vroeger kon het net. En vroeger moest je een telefoongesprek aanvragen. Ja, dat weer hele horen tiert, hè? Ja, en mis je Friesland nog wel eens? Of is zakcontact hoor nog? Nou, ik ben verschillende keren in Friesland geweest. Ik weet niet eens meer hoe vaak. Daar ben ik kwijt. Maar de laatste keer dat ik geweest ben is 2 jaar geleden voordat Usmem bestaan is. Ja. Nou, je krijgt de groet hier vanuit Friesland. En ik zou hartstikke lekker koersen voor dadelijk, Jannie. Nou, dat zullen we los erin natuurlijk. Ja. En leuk dat we je even sprutsen. Ik zet de aircon aan. Ja. En je mag de kachel maar lekker warm. Ja, dat doen we hier. Ontjen, hè? Oké, doei. Jannie Diepgrond Dijkstra vanuit Australië zit lekker bij te zitten naar de televisiebeelden van het Koorde Friesland. Ja, Dero Sprutsen, ik vanzelfs mij Koorde Oranje kisten slingers gewoon ophing je. Is misschien nou, als het net op je visite kist, het jubileum van die collega net vieren kist op de zaak. De oplossing brengt het oer via Goeiemiddag op radio en televisie. Zet die felicitatie in de Omroep App, dan komt het hier dadelijk voorbij. Bij de Beatles, A Hard Day's Night. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find the things that you do will make me feel alright. You know I work the whole day to get your money to buy a thing, and it's worth it just to hear you say you got
game of life and I'll beat ya. Show me what to do, exactly what to do when I was in love with you. Oh, it's true. I can do it too. Show me what to say, exactly what to say in that very special way. Funny, leave me in stitches, honey. I come in, I pull the switches. Now I relieve his grasp and he itches. I'm not the man, but I wear the britches. So pitch your love and lie in the ditches. P.S. Hugs and kisses. And when I tried it, I could see you fall. And I decided it wasn't hard at all. Show me what to do, exactly what to do when I was in love with you. Oh, it's true. I can do it too. You taught it to me too, exactly what to do when you know I do it well. Oh, it's true. Games were made for two. Wij in de slingers op. Salt en Peppa kreeg You Showed Me. Nou, de give je. Een soort reacties in de Omroep Epic. Feestjes worden er wel 14 in Friesland. Van Gerrit krijgen we een bericht. Joert wordt dus hij 68 hier. Hij heet Jan Lokweeske van Noah. Midjes ik maar even Deljan op een bank. Er zit nog zo'n smiley bij. Tamara en Sietse, Joert binnen wij 12 heel hier trouwd. Ben in de sneeuw van de morgen, maar even erop Utrecht. Even naar de bakker van gebak. Ja, stel voor dat het oprekkert, hè. Meestal met toch wat aan het hamsteren. Op naar 24 hier, zei Tamara er nog bij. En Ilse van Drachten thuis aan het werk krijgt als de hele afdeling. We hebben alle de radio erbij onstaan. Denk, wat is er nou mooi om zo Elsen hier een mooi weekend te wezen. Nou, mooi betacht Ilse. En Anja zei, Joert van mijn nichtje Inge, daar hingen we de slingers op. Ze werd 48 hier. Artje, voor uw campingvriendinnen Mariska, die viert Joert haar 54ste jeetje. En Hanneke zei het van de morgen geen visite op mijn jeetje. Dan er zelfs maar een feestje van meisje. Nou, heel Friesland weet het nou, Hanneke. En hier, Tina zei het, goeiemiddag Johan. Tjeerd en Tineke Kuppers van Sint-Japik binnen no snijn 53 jaar trouwd. Lokwenske van dochter Tina. En als ik ken, zo graag Love Is All van Roger Glover voor zijn onvrede willen. Ja, dat regelen we met je. Die komt nog even voorbij. Goeie uitsturing en alvast Tiger Tank. Dat komt dik in Wadder. Ja, en ik bel je even bij Sandra. Sandra, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Ja, er is er een jeetje. Dat moest ik graag even opbrengen, hè? Waar is het? Ja, dat is Wiener Kwansus Hanneke is jouw jeetje. Ja. En die hak ik aan de telefoon. Hanneke, goeiemiddag. Hanneke, goeiemiddag. Nou, zit er maar, Sandra. Wat een verrassing. Nou, Hanneke, gefeliciteerd met die jeetje, Vanke. Ja, dankjewel. Er is ik maar in die video dat de Hanneke graag in de sporthal staan wil, hè. Oh, het is gezellig. Fantastisch. Wat een mooie manier om even met zo'n praatje toe te brengen. Ik weet zelf wel het film van de morgen en de kop naar dingen. En straks zal je krijgt dan van ik hier even de stel van mezelf, maar het niet op mij. Nou, dat maakt alles goed natuurlijk. Nou, dit, en we hopen dat ik nog wel mee kan komen. Ja, en hoor dan even uitstellen. Maar dit is al heel mooi, Hanneke, hè? Dit is fantastisch, ja. Dat ken ik maar iemand waaien, hè? Ja, en Sandra, moest nog even wat speciaals zeggen over die Skwanshuske? Want het is net Sandra Skwanshuske, hè? Nee, dit is wel een hele dikke scar. Het is echt, ja... Ja, nou ja, of het ging te gewoon. Nee, dat... Ja. Nou. Het is een scar.
Dat is, super, dankjewel. Het zou ook goed voor de harkcijfers en de sjoscijfers zijn. Zou je me even wat janken, dat zou mooi werden. Hey. Ja, maar er even Nou, Fraudia, Tiekentak en Hanneke, wij zien er mooie dag van, hè? Ja, kom goed. Hoi. Dadelijks Nijtwaan. Ja, dat populaire programma Maestro. Kerst dat? Daar dirigeren bekende Nederlanders een compleet orkest. Ja, dat is net samen wat. Ik zeg er altijd bij. Is prachtig. Het is wel heel dat de soppies is. Maar Rolf Verbeek van Drachten, die is dirigent. En die had een wichtige taak, want hij coacht die BN'ers die het mij doen. Dat is nieuwsgierig, hè? Hoor de radio erbij om. Daar is juist het verhaal. Nijtwaan. Hier wil je mee bij Omroep Friesland. Hier is Shepherd. Coming home. I've been stuck in motion, moving too fast, trying to catch a moment, but it slips through my hands. All I see are long days and dark nights. I'm lost without you, but I'm on my way, so hold tight. My breath, 'cause I've been running round and round and round, and I got nothing left. There's nothing like a sunset skyline to let you know you're almost home. So breathe in and hold tight. I'm coming home tonight. Meet me in the valley where the kids collide into the Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS Journaal. Er moet een minimale afstand komen tussen geitenhouderijen en woningen om de gezondheid van omwonenden te beschermen. Dat wil het demissionaire kabinet. Maar hoe groot die afstand moet worden, dat is nog niet besloten. Het betekent dat er ook geen nieuwe woningen gebouwd mogen worden dicht bij geitenboerderijen. De Gezondheidsraad concludeerde eerder dat mensen die binnen 500 meter van een geitenhouderij wonen 73% meer kans hebben op longontsteking dan andere Nederlanders.
EU-landen hebben vandaag ingestemd met het ondertekenen van het handelsverdrag Mercosur. Dat verdrag moet de handel tussen de EU en Brazilië, Argentinië, Uruguay en Paraguay bevorderen. Alleen Frankrijk, Polen, Ierland, Oostenrijk en Hongarije stemden tegen het verdrag. België onthield zich van stemming. De Syrische regering wil dat de gewapende groepen in de stad Aleppo daar vertrekken. Ze kregen een ultimatum dat om 9 uur vanochtend afliep. Koerdische strijders uit het noorden vochten voor controle over enkele van de wijken in de stad. Het leger en daaraan verbonden milities willen dat voorkomen. Er geldt nu een staakt het vuren. De Koerden worden met bussen afgevoerd, zegt het Syrische persbureau Sana. Door de honderden vluchten die de KLM deze week heeft geannuleerd vanwege het winterweer zijn in totaal 300.000 reizigers gestrand. Eerder was niet duidelijk hoeveel reizigers waren getroffen. Volgens KLM zijn de meeste reizigers intussen omgeboekt naar een andere vlucht. In het noorden valt er nog plaatselijk nieuwe sneeuw en daarom geldt tot 9 uur vanavond nog code oranje in Friesland, Groningen en de Wadden. In Drenthe is intussen afgeschaald naar code geel. Die waarschuwing geldt ook in de rest van het land omdat het glad kan zijn door sneeuwresten. En dan het weer in de rest van het land. Regen, het wordt 0 tot 5 graden. De sneeuw breidt zich in de loop van de dag uit. En tegen de avond sneeuwt het in het hele land. Morgen in het zuiden eerst nog wat sneeuw, vanuit het noorden droog en wat zon. Maxima tussen de +1 en -3 graden. Dit was het NOS Journaal. Oerl op de Braad, zeggen ze mij, hoe het er in Friesland vaarleidt. Ja, dat kerst Jen buis op televisie. Daar riet cameraman Robert door de provincie. Australië hier we krijgt hier nog een bericht van de hele andere kant van de Braad. Goedemiddag, hier in Friesland, wat hij je met mooi mij die lekkere fatale snier. Wat hier alle dagen de kost is, alleen het Hewitt werd -31. Goh, geniet je maar van je lekkere zachte temperaturen en het heerlijke winterwaar. Groeten komen vanuit de Poolcirkel, ziet ze. Muziek op de dadelijk oren van, Elvis Stardust. Hij maakte de grote hit. En dat wie al een plaatsje van Nat King Cole in 1953. Pretend. The world is mine, it can be yours, my friend. So why don't you pretend? De grote hit Pretend van Elvis Stardust komt eraan. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Van gevel, autobelettering, Kompas regelt het. Waar elke reclameuitering kompas.frl. Het Fries Landbouwmuseum in Ljouwert bestaat het hier 100 jaar. We lippen uw nieuwe exposities over landbouw, landschap en het Fries kinder. Zorg voor meer info op frieslandbouwmuseum.nl. Met dank aan uw sponsoren Mama Masha, Bifo en Broekens. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% worsen. Wat de takkomst van Friesland. Jonsma Bedaard ziek het productiepower voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jonsma Bedaard krijgt u een riante winstdelingsregeling, poerbestleen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jonsmabedaard.nl. Goedemiddag. Maar Johan Terpstra. Kom binnen. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Pretend you're happy when you're blue. It isn't very hard to do. And you will find happiness without an end if you pretend. Remember, anyone can dream, and nothing's bad as it may seem. The little things you haven't got could be a lot if you pretend. You'll find a love you can share, one you can call your own. Just close your eyes, you'll be there. You'll never be alone. And if you sing this melody,
pretending just like me. The world is mine, it can be yours, my friend. So why don't you pretend? Can share one you can call your own. Just close your eyes, you'll be there. You'll never be alone. And if you sing this melody, you'll be pretending just like me. Is mine, it can be yours, my friend. So why don't you pretend? So why don't you pretend? So why don't you pretend? Nobody plays such a variety of music. Nobody. Nog even de maal. Omroep Friesland. Vol de hits, maar dan dichtbij. Goeiemiddag. Jazeker, ja, omroep, hè. Our love is alive. It's so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight catches, stumbling in. Wherever
Het is spontaan. Het is eerlijk. Het is uniek. Het is... Goeiemiddag. Bij Omroep Friesland. Ja, de hit van Stabbelen in. Je hebt een zantig vanzelfs, hè. In het nieuwe jasje van Cyril Alvrieten Oetwaan is er. De cameraman... Ja, op televisie te zien, riet op het stuit trog bolsens. Ja, de tiger liek je wel aardig vrij, zat te zien. Ja, even naar wat oors. Het televisieprogramma Maestro. Kerst hoe dat? Wie zorgt voor extase? Dat vond ik zelf in ieder geval een 8 waard. Ik vond het super mooi. En wie voor mineur? En dat eind? Je eerste opmaten waren verwarrend. Uiteindelijk is er maar 1 winnaar. Ik heb het overleefd. Uiteindelijk is er maar 1 maestro. Rolf, ik zie al bij de handen in de loft, hé. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, Maestro, hè, wat is dat? Een tier populair programma is. Bekende Nederlanders, wat een orkest begeleiden. Ja, en daar zet ik een tarriering bij. En Dorolf van Drachten, ja, Doop is de dirigent. En de mast is BN'ers coachen die mij toch. Ja, neem eens mij, wat voor BN'ers zit er al hier in het programma op het stuit? Ja, nee, dat klopt. Dat is hartstikke leuk. De BN'ers, ja, we zijn bekend met 8 BN'ers. En het is een soort afvalrace, dus elke week wordt het hier minder. En in het begin hier we natuurlijk echt publieksfavoriet Hans Klok. We hier een cabaretière Isabelle Cavandu, cabaretière Aniek Boer, Daniel Cornelissen, een acteur, Jamai Lohman natuurlijk, een wonderbaarlijk talent blijkt hij te wijzen. Even zien, hoe vol zit ik nou nog op? Ja, ik zit op 6, nevens mij. 6 zit. 6, en even zien, we hadden de Vrouwtje. Ja. Vrouwtje Veenstra natuurlijk. Ik had het even nagevregen, maar zij blijkt dus net Fries te wijzen. Dat is goed voor Cisse, hè, als de naam is. Dat is goed voor Cisse. Ja, ik heb het nagevregen, maar helaas is het net, misschien dan. Nog. Ja. En waar hebben we nou nog... dan moet ik er nog in herzeker. Ja, nou ja, die zit misschien aanstaan wat er binnen. Maar het Jamai dus net, dat is goed om mij te werken. Die had de kwaliteit. Maar ja, Hokker BN'er is nou het meest dreig om mij te werken. Het meest dreig om mij te werken. Nou, ik zal je heel even vertellen. Het is een poerbeste fan. Maar ik hier de grootste moeite om Hans Klok in gareel te horen. Die toveren daarvoor, denk ik. Ja, nou, dat die grappen hebben een hoop maken, ja. En Hans is een verschrikkelijk aardige fan. En ik heb video's van hem bezongen als hij zijn shows doet. En hij doet ongelooflijk moeilijke vingervlugge dingen. Maar gewoon het verstoren van een fjouwkwart maat, dat kregen we er gauw net in. Dus dat is even een oorpoortje, ja. Nou, die finale komt eraan. Dat is 1 februari. Ja, dus is die opnames binnen al West vanzelfs, denk ik. Ik het geval bij de finale? Of is die live? Die finale is live en we hebben nou, we hebben komende teas, die nemen we aflevering nummer 6 op. Dat is de ene laatste. En dan bouwen we dus nog maar 2 uur. Dus er zit nou nog 3 mensen in. En ik mag inderdaad helaas net verklappen waar dat nou binnen. Nee, dat zit in het contract. Maar ja, ik ben wel benijd, hè Rolf. Hoe komen ze nou bij die in Drachten? Ja, nou, ik heb de oude hier een hoop toch het hele land werken en ben daar maar in aanraking kom, maar de meesten die artistiek betrokken zijn bij dit programma. En Sadwande hebben ze mij gevraagd dat ik dat als ik als coach mijn werkje word. Ja, en waar zeggen we dat normaal als dirigent? Steen, voor wat voor... Ja. Normaal ben ik dirigent bij Camerata RCO. Dat is het kamerensemble van het Concertgebouworkest. En ik ben artistiek leider van Zomerkamerorkest. Dat bestaat uit de jong professionals en we doen het meest in de noordelijke provincies in de peerprojectenperiode. En daarnaast doe ik bij de grote orkest in Binnen en Boetelaan. Goh, ja, net zo maar namen, hè? Hey Rolf. Ja, en dan mag dus de mensen die er totaal geen doel hebben, mag dat leren. Dat lijkt het bij ik wel een uitdaging. Nou, dat is zo is het goed, want het is eigenlijk moeilijk om dat te coachen. Want je dus juist iemand iets doen die eigenlijk dat nooit doet. En dan moest in Jip en Janneke taal eigenlijk zonder jargon, zonder vaktaal, moest eigenlijk
Sjen, waar kan ik deze persoon nou het best mee helpen? Maar iets heel eenvoudig. Wij trokken het een orkest eigenlijk zo goed mogelijk geriet. Hoe het goed spelen moet. Ja. Nou, we zullen het al je volgen. En nou weet ik welke hokkerman erachter zit. Het best dus. Om die BN'ers Safir te krijgen. Tegen nieuwsgierig dit. En doorop krijgt Jamai, hè, dat hij zo makkelijk te coachen is. Ja, hij had ik dan een grote hit gewoon. Even waarom in de tiert, hè? Jamai, Lohman. Ja, zeker. Step right up. Pak zo de stokjes er even bij. Nou, dat is inderdaad dat die ik toen zie ik nog op middelbare spallen kreeg, denk ik dat hij dat woon. En hij is dus ongelooflijk muzikaal. Maar ja, dat wisten we natuurlijk al. Ja. Alleen hij had echt een groot talent om de aandacht op de goede manier naar zich te lopen. En een enorme concentratie te hebben. En gewoon ontzettend reageren. Ja, dat missen al je mochten zien. En iedereen bereidt zich altijd goed voor. Dus het is echt een feest om uit te werken, ja. Nou, geven we waarom naar Idols. Toen had het volgende die tiert op televisie. Rolf Verbeek, een soort succes en we blowen het volgende. Hey, prachtig man. Tier. Ja, dankjewel. Wat zeg je nou? Joe, hoi hoi. Shaking back, taking love, making baby. Don't tell me no, tell me that, tell me baby. I'm checking in, checking out. Baby, I'm your man. Come on. Who am I to ask from you to leave it all behind? Who am I? Just a selfish guy, no one you should trust. About this feeling, I can shake it. I'm tangled in my dreams. What if I could have you, baby? Wicked as it seems. Step right up, walk right in. Rock this crazy world I'm living in. If love ain't foolish, nothing is. I'm dying for your kiss. Step right up, walk right in. Walk all over me and set me free. Come on. It's a shame to let it go when we both know it's right. It's a shame to let this be another wasted night. Step right up, walk right in, rock this crazy world I'm living in. Even love ain't foolish, nothing is. I'm dying for your kiss. Step right up, walk right in, walk all over me and set me free. Earth-shaking, breathtaking love, making baby. Don't tell me no, tell me that, tell me baby. I'm checking in, checking out, baby I'm your man. Oh, come on, step right up. Oh, nothing is. I'm dying for your kiss. Step right up, walk right in, walk all over me and set me free. Now come on. Oh, yeah, yeah, yeah. If love ain't foolish, nothing is. I'm dying for your kiss. Step right up, walk right in, walk all over me and set me free. Now come on. De winnaar van Idols 2003 is geworden Jamai! Ja, Jamai. En hij doet mij aan dat programma dat kost krijgt al jaren. Ja, prachtig. Dat dat dan gewoon heel dichtbij leidt. Hè? Het linkje naar Drachten met Rolf. Die BN'ers dan al even geleerd. Rolf Verbeek. En Jamai dacht ik mij aan dat programma. En daar hebben we het vanzelfs over het televisieprogramma Maestro. Iedereen wat te winnen. Vanzelfs is er wat te winnen. Net samen wat. Het zijn de warme wintersokken van Omroep Friesland. Ja, dat
is toch onnoffelijk mij het waar vanzelfs. En er komt nog meer geld om. En 2 bioscoopkaarten voor de film Anaconda. Die hak je lezen. Blijheid en mem. En het is vreed, dus de droege wasten en vanzelfs. Ja, het beste op deze kerst, hè? De borrelplanken, die zit op het spul. Maar we even bepalen wat het spultje hoe het wordt. En dat wordt, ik draai hier even om het red. Win mij het begin. Die is het intro van een bekend nummer. Dat komt Alex Nij, jouw trein voorbij. Makkers kans op die prijzen hier. Hey. Dit is Omroep Friesland. Van 1 op jouw roeren. Goeiemiddag. Soort appjes, ik in de omroep app die binnenkomen en ik disse. Ja, al die sneeuw, dat maakt het creatief. Hij bij Gelieks Hastel Wolles jet van Snowkite. Niels Keizer van Noordwouden is fanatiek kitesurfer. En hij stuurde dus krijgt een filmpje dat hij mij zien kite op de sneeuw aan het surfen is. Niels, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag, Johan. Ja, is kitesurfen op wetter hetzelfde als in de sneeuw? Maar moet je dat zo vaststellen? Nee, dat is absoluut heel oors. Want de broekst in de sneeuw natuurlijk een snowboard. En de sneeuw is natuurlijk wel zacht. Ja, net zo zacht als wetter. Ik moet er wel wat om denken met die Ja, wat binnen de verschillen? Is het gevaarlijker? Nou ja, dus het is op het wetter als net van die hele BM, dus hier heb je de weiland van dat ben al dit. Ja, dus ik denk wel dat puttertrie komen. Het is zeker net ongevaarlijk. Dus verstandig om een goed stuk hier bij ons goed te zieken en dan echt maak de boeken. Ja, het is wat regent te versteer, dus ik zet het even over voor uw harkens en sjoggers. Kitesurfen, ja, het is net hetzelfde als op het wetter, want de gevaren en de verschillen binnen nogal grutter. Want ja, een BM-stam is met 10 komen, dan mag goed om denken, hè. Dat is goed zo. Ja, de best op het stuitonderwijs op zoek naar een goed plakje. Kerst dat fine? Is dat is er een parkeerplakje in de buurt dat we daar wat beter verstaan kennen, Niels, of net? Is het nu nou beter? Ja, het wordt wel wat beter, ja. Ja. Okay. Nee, het is, ik zie nog bij het Weilon en het is hier natuurlijk wat van het plaksnitbudden. Dus dat is net niet wel. Maar de wiet is wel goed, dus ja, en dan zullen we het proberen. Ja, hey, en ja, haast er een soort sneeuw van nedig? En grut, denk ik, hè? Want dan mag ik snel wat snelheid. Wat voor snelheden in Hellesto? Nou, ik hier bijvoorbeeld juist schiet ik 40 km per uur. Dus dat gaat wel aardig mal. Het mooiste is toch wel wat we juist hier hebben, zo'n 20 centimeter zo ongeveer. Bij een lietlaagje kan het echt wel, maar ja, dat is juist het gas en dan voelt wel een beetje de groen onder het boord. Dus het lekkerste is gewoon een goede laag. Ja, een goede laag sneeuw. Ja, weet het nou echt als sport dienen? Ik bij in de eerste week of zo, we hebben volle meer sneeuwleid. Of is dit gewoon uniek, was dat het warm is? Nee, je ziet het wel echt volle meer. Dus vooral in bijvoorbeeld Noorwegen, grote vlaktes, maar ook in Oostenrijk, Zwitserland. Grote meren, die dan bevroren werden met sneeuw opleidt, dan wordt het echt heel volle dieren. Ja, en hier in Friesland, best de enige of zocht ik al een heel soort vrienden, collega's die het al doen? Ja, ik kan een goede kameraad van mij, die is ook bezig. En ja, het is al een schat lief, maar dat had vroeger ook wel eens niet van de Lauwe Zee. Dus ik denk dat ze daar echt wel bezig zijn. En Grains dus ja, het was niet, hè. Dus die jongens die normaal kijken, die worden hier wel onrustig van. Ja, nou, ik kan me vaststellen dat de best maar de auto op wij naar zo'n mooi plakje. Ja, broek je tiert nog even, het ken ook nog even, hè? Kneert je ervan? Ja, komt helemaal goed. En dank voor het sturen van de mooie filmpjes, Niels. Helemaal goed, succes. Mooi weekend, hoi.
Nijsmakers. Else Vreed is er een nieuwe-editie van Nijsmakers. Dat is het idee. Maar wie makkers bij Omroep Friesland zag ik Roelof de Vries waarom op het Nijs van de Aroene Wieken. Steent meer op, kom op man. Arjen Boslaar nomineert de Vries van de Wieken. Oké, nou let het dan maar ergens ook in. Janko komt met zijn lifehack. Warm je nooit die oranjekoeken op in de magnetron. En Siebrand weet wat opvallend wie online. Ik vind het zelf vooral leuk, daarom ben ik er ooit mee begonnen. Wij nemen het Nijs serieus, maar u zelfs net. Maar ik blijk dat ik met de enige ben. Nijsmakers. Else Vreed op tv, op Spotify en op YouTube. Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer. Reizen met oog voor de wereld. De theaterhit van het jaar. De Onverwoeste Zusters van Hoge Zand-Sappemeer. Een muzikale komedie vol hartstocht, strijd, zussenliefde, zang en humor. Met onder andere Margot Ros, Rob Verheijen en ik, Ilse Warringa. Boek nu bij het theater bij jou in de buurt. Let op. Dit is een serieuze boodschap van Bridge Fund over geld. Wij zien een wereld waar geld vooral met zichzelf bezig is. Gevangen in spreadsheets, rondgepompt op beurzen. Met maar één doel: nog meer geld maken. Bij ons beleg je niet in spiegeltorens of buitenlandse multinationals, maar in ondernemers die echte waarde creëren. Wij brengen geld terug waar het thuis hoort. In vieze handen, op de werkvloer en de winkelstraat. En geven ondernemers de vrijheid en het vertrouwen om te doen waar ze goed in zijn. En nu lekker aan de bak. Bridge Fund. Make money smile. Jij wil een hondenbaan? Waar wacht je op? Start de cursus hondentrimmen. NHA Thuisstudies. Deze is voor jou, supermoeder die race, rent, regelt, kids, deadlines en middagdipjes. Maar goed dat je een Kansi-appel in je tas hebt. Uit Nederland. Kansi. Power to go. Kies één van onze 700 thuisstudies. NHA. Nu met gratis tablet. Start het nieuwe jaar echt goed met een nieuwjaarssale bij Prominent. Alleen nog deze week tot €750 korting op stoelen, 20% korting op banken of de tweede stoel of bank voor de helft. Kom langs in een winkel bij jou in de buurt. Prominent, het draait om jou. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Jouw trein is het. Het is in Friesland bij Jacob. Ja, die koren oranje, die zetten we terug, hè? Ja, die wordt het ont van Joggenoorders. Ik heb het hollen. Die wie eerst onttol worden, maar het zal nou Joggenoorden wezen. Ja, de gevolgen, die hartstikke voor u in het Nijs. Absoluut. Extra drukte bij het distributiecentrum en in de winkels van supermarktketen Poys. Het slagen tot nota om de varie bij de winkels te krijgen, maar het vergt al wat flexibiliteit van de meiwerkers. Gewoon wij rieden de eerste vrachtwijn al voor 4 uur. Jood begon de chauffeurs net eerder als om 8 uur doet de dikking aardig kinwieren. In de winkels is het drokkere zoals benam juster in een soort mensen extra boodschappen, zei transportmanager Alex Ikema van Poys. Ik denk bijna de drukste dag nog wel ten opzichte van de crisis. Dus, maar we hier in Juster en ik zie de winkels extra bevariëren. Dus de winkels zitten goed vol. De leveranties hier op het DC we hebben binnen ben ik optimaal. En je wordt, ben we eerst maar de versrit onderwijs. En vanmiddag brengen we nogal ongekoelde producten naar de winkels. Dus bij de winkels goed op orde, maar het is zeker Juster heel druk geweest. Bij Bedaard is een bestelbusje in de Sleerbedaarde. Dat baden onder Hekaderdiek. De bestuurder kon zelfs uit het busje komen en rekken net verwonnen. Orton Gersman van Sportclub Heerenveen leidt giet de wedstrijd van Noosnijntje Feyenoord trog in het Ambulense stadion. Maar dan moet er de komende dagen nog wel hard werken worden om dat veld bespielbaar te krijgen. En daar wordt Joes al mee begonnen met die zet van een groot aantal vrijwilligers om alle sneeuw van het veld te krijgen. Gert-Jan Hilarides is die Gersman van SC Heerenveen en vertelt hoe de aanpak voor de komende dagen. Nou, het is mooi er ook. Maar we willen natuurlijk zo gauw mogelijk spelen. En luidt nou sneeuw met de rouw. En we hebben de kans om nou vanmiddag het veld klaar te maken voor het weekend. Dus die kans moeten we pakken. Voorstelling zien onderorden Schouwburg de Harmonie in Ljouwert, poppodium Neushoorn in Ljouwert, het Vlechttheater in het Woorden en Theater Sneek in de Joen net Trog. In de Harmonie zo'n Joen onderorden vaststellingswijze van Tineke Schouten en de Dutch Eagles, die binnen verplaatst. Het concert van De Wolf in Neushoorn wordt inhellen op 12 februari. De Friese popborrel in hetzelfde poppodium is skrost.
En in wat woorden zoeken de Nederlandstalige première wijze van het stuk En ik dan van Pier 21. Die ze plaatst naar 23 januari. En het Noord-Nederlands Orkest dat besluit zo in Theater Sneken naar Iers concert Jan. En die vaststelling hier dus ook net terug. Ik jij er op de dij dat het, wie dat bij Sportclub Jereveen, dat er vlierverwarming is onder de gas. Ja, er is filterverwarming. Echt vier? Ja, tuurlijk. Ik kan nooit vier. Dat is de meeste voetbalclubs dat. Oh? Ja. Leerst alle dagen, zeg maar, hè? Nou ja, er is nog wat auto te leren. Kan je me nou wat leren hoe het waard? Als het voor de horen net opletten naast de hol, hoor het net. In de rest van de dijk zakkert de temperatuur vanuit het water eerst onder nul en volgt delslag. Dit doorgeeft in sneeuw. En vannacht snijdt het vaak licht en zal de wind stadig om wat zwakker worden. Monier bewolking en een enkele sneeuwbui. Letter waars en middags droegwaar, mijn glimzinnen. Temperatuur dan -1 of -2. Maar door de wind valt het om als -10. Jacob Tegentank, het Nijs uit Friesland, vanzelfs alles volg je. Wat er maakt in uw provincie in de Omroep Pep en vanzelfs ik op onze website omroepfriesland.nl. Waarom dan Jontje Fjouwer de zondag? Wils Nixon, president Nixon afscheid neemt toch het Watergate-schandaal. ABBA het Eurovisie Songfestival wint. Bij Waterloo komt Roger Glover, maar het fleurige, kleurrijke noemer bij de zongende kikker. Wist dat nog? Het werd zongen door Ronnie James Dio. Ja, de metal-icoon van Rainbow en Black Sabbath. Love is All, komt erom. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Wordt het deze zomer weer vechten om een strandbedje? Of kies je voor de rust van het hoge noorden? Nordic neemt je mee naar de middernachtzon. Oneindige bossen, diepblauwe fjorden, wildlife. Start je avontuur op nordic.nl. Nordic, de Scandinavië-specialist. Bij NCOI weten we dat mensen het jaar vaak starten met het goede voornemen om een opleiding te volgen. Om je daarbij te helpen en om te vieren dat we 30 jaar bestaan, krijg je nu tijdelijk 15% korting. Kijk op ncoi.nl. Met Bolderman Reizen ontdekt u de mooiste plekken en profiteert u van het grootste aanbod. 5 dagen all-inclusive vanaf €399. Kijk op bolderman.nl. Malle Babbe, de Rob de Nijs musical, stopt. Overal uitverkochte zalen en meer dan 250.000 kaarten verkocht. Een prachtig eerbetoon aan de geliefde zanger. Wegens grote vraag extra voorstellingen in Den Haag, Leusden en Antwerpen. Te zien tot en met maart 2026. Boek op mallebabbemusical.nl. Vitepro ondersteunt je energieniveau met mangaan en vitamine C en B12. Bestel Vitepro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. Zullen we dit keer eens wat dichter bij huis blijven? Wat een goed plan. NRV. Wat dacht je van Athene, Delphi en Olympia? Of Florence en de ruïnes van Pompeii. NRV. Of misschien Lissabon en de Algarve? NRV. Reizen met een groep of liever privé? NRV neemt je mee. Kies uit 500 rondreizen op nrv.nl. Deze wintermaand tot 50% korting op heel veel vloerkleden op Polero.nl. NRV. Nu tot €300 kassakorting op nrv.nl. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Alles wat te spelen. Omroep Friesland.
FM. Het laatste nieuws. De actuele sport. Het Faberjocht. En die favoriete muziek. Uw radiostation. Van alles wat het witte. En Jerre Worst. Omroep Friesland. Alles wat er speelt. You know I'm impatient, so why would you leave me waiting outside the station when it was like -4 degrees and I get what you're saying. I just really don't want to hear it right now. Can you shut up for like once in your life? Listen to me. I took your nice words of advice about how you think I'm gonna die lucky if I turn 33. Okay, so yeah, I smoke like a chimney. I'm not skinny and I pull a Britney every other week. But cut me some slack. Who do you want me to be? 'Cause I'm too messy, and then I'm just too damn clean. You told me get a job and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect till I open my big mouth. I want to be me. Is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too stupid dumb. You hate it when I cry unless it's that time of the month. And I'm too perfect till I show you that I'm not 1,000 people I could be for you. And you hate the whole damn lot. You hate the whole damn lot. You hate the whole damn lot. Hey, hey. It's taking you ages. You still don't get the hint. I'm not asking for pages, but one text or two would be nice. And please don't pull those faces. When I've been out walking like every day, it's just one bottle of wine or two. But hey, you can't even talk. You smoke trees just to help you sleep. And why you out getting stoned at 4 o'clock? And then you come home to me and don't say hello. 'Cause I got high again and forgot to fold my clothes. 'Cause I'm too messy, and then I'm just too damn clean. You told me get a job and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect till I open my big mouth. I want to be me. Is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too stupid dumb. You hate it when I cry unless it's that time of the month. And I'm too perfect till I show you that I'm not 1,000 people I could be for you. And you hate the whole damn lot. You hate the whole damn lot. You hate the whole damn lot. And I'm too messy, and then I'm just too damn clean. You told me get a job, then you asked where the hell I've been. And I'm too perfect till I open my big mouth. I want to be me. Is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too stupid dumb. You hate it when I cry unless it's that time of the month. And I'm too perfect till I show you that I'm not 1,000 people I could be for you. And you hate the whole damn lot. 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 Lola Young wie dat en Messi daar voor Roger Glover. Win. Mooi het begin. Dat gebracht van Jan. Ja, Johan wist wel hoe volle leiding daar toch dat stadion leidt. Op het Jereveen, het Abelense stadion. 32 kilometer om het gas daar lekker warm te houden. Ho, ho, ho. Zal je nog alle dagen, maar denken. Hè? Ja, de prijzen. Ja, nou heb ik steeds maar... Ja, het kan wat te rap al hier. Ik jou gewoon extra prijzen voor. Want Vreed is eigenlijk de bedoeling. Alleen nog maar die mooie Omroep Friesland borrelplank en de droege wasten. En ik raap correct al even dat die warme wintersokken direct bij zitten. En 2 bioscoopkaarten voor de film Anaconda. Hier is al wat discussie achter de schermen.
Ja, het wordt inhouden op mijn salaris. Nou, maak het mij helemaal niet uit. Het complete pakket get eruit. En dat doen we mij het speeltje Win mij het begin. Als to het intro van dit nummer wist. En ik zie je dan artiest en titel. Hasten. Artiest titel. Zet het bij een bericht in de omroep app WhatsApp om 0620 Jochen. Come è cominciata io non saprei, la storia è infinita con te, che sei diventata la mia re, di tutta una vita per me, ci vuole passione con te, e un briciolo di pazzia, ci vuole pensiero, perciò lavoro di fantasia, ricordi la volta che ti cantai, fu subito brivido sì, ti dico una cosa se non la sai, per me vale ancora così, ci vuole passione con te, non deve mancare mai, ci vuole mestiere perché lavoro di cuore, lo sai, cantare d'amore non basta mai, ne servirà di più per dirtelo ancora, per dirti che più bella cosa non c'è, più bella cosa di te, unica come sei, immensa quando vuoi, grazie di esistere. Com'è che non passa con gli anni miei la voglia infinita di te, cos'è quel mistero che ancora sei, che porto qui dentro di me, saranno i momenti che ho, quegli attimi che mi dai, saranno parole però, lavoro di voce, lo sai, cantare d'amore non basta mai, ne servirà di più per dirtelo ancora, per dirti che più bella cosa non c'è, più bella cosa di te, unica come sei, immensa quando vuoi, grazie di esistere. Più bella cosa non c'è, più bella cosa di te, unica come sei, immensa quando vuoi, grazie di esistere. Grazie di esistere. Più bella cosa non c'è di te. Grazie di esistere. Yeah, yeah.
rieden terug. Van het meer, wegen nog. Wij rieden terug. Wij rieden terug. Als trainen bij de boom. Wij rieden terug. Wij rieden terug. En we willen graag rieden in een blauwe lucht. Wij rieden terug. Wij rieden terug. Maar als je echt erop. Wij rieden terug, wij rieden terug, wij rieden van het meer, wegen nog. Wij rieden terug, wij rieden terug, als trainen bij de boom. Wij rieden terug, wij rieden terug. En wij willen graag rieden onder een blauwe lucht. Wij rieden terug, maar nooit je echt erop. Doe het voor de dag als voor de band. En voor de best band. En dan voor de band ervan. Kinderen zijn het boekjes in het dan. Het bericht van Margreet Hewitt vanuit Westkapelle. Net naar Warkum voor de familiereunie. Nou voor de televisie een geniertje van de winterbeelden van Omroep Friesland. Ik ben benieuwd of Warkum ik nou voorbij komt. Nou, sterker nog, we zitten middenin. Robert die zit er mij de camera is op televisie. Ik schön. Ja, de opjefte. Dat we deze... Mooi het begin. Alex, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Ja, hoe nemen ze dat? Vorstverlet? Ja, weet ik niet. Sneeuwverlet. Ja, doe hast lekker stiervrij, hè? Want van de morgen wie op de zaak bij de Technische Unie. En doe crisis die van het keer net rooi wordt. Ja, dan mocht er weer naar huis. Dus. Ja. En doe, hey, wat is nou? Ja, lekker voor de televisie, even niks aan. Ja. De televisie, mooi jongen, mooi zien met de cameraauto, langs rijden overal. Maar Matt heeft nou wat voor de Technische Unie best wel aan het rieden. Du bent de vrachtwijnchauffeur. Wat voor vier dan? Nou ja, wat voor vier? Ja, alles eigenlijk voor de bouwsector. Echt van de lietse lampjes tot wc-potten, tot doucheskermen en douchebakken. Van alles wat daar. Ja, maar het dan ook inhellen worden? Moet je morgen extra rieden of valt het de slag? Nee, hè. De tronnen man je talig, dus... Ja. Nou, lekker van weekend even een geniertje van beelden bij u televisie vanzelfs. Ja, en jij is het fragment dat we hier van die heel duidelijk wist die van de eerste. Hey, vertel het maar. Toontje lager, maar zoveel te doen. Oh, dan krijg je prijzen, jongen. Extra op deze vrete borrelplanken met droegewassen erbij. Het is net 1, 2, 3, maar binnen de fjouwer. Van bioscoopkaarten voor de film Anaconda. Blad Height en Mem en de Omroep Friesland warme wintersokken. Wat voor maat kunnen we noteren? 46. 46, die hadden we. Ja, die komen erom. Hey, ik wens je daar een heel mooi weekend. Ja, dankjewel. Ja, en geniet je er lekker van, hè? Ja, prima. Oké. Hoi. Hoortje en Alex, hoi. Hoi. Toontje lager, zoveel te doen. En die Esno. Mijn boodschappen nog doen. En straks de vuile was. Mijn haar, dat wil ik groen. Maar dat kan morgen pas. De huur nog overmaken en de tandarts zometeen. Naar Valkenburg of Aken, waar moet ik dit jaar nou weer heen? 008 bellen, had ik dat boek nou uit of niet? Girokaarten bij bestellen, vergeet de
over de rol van man en vrouw. Sinterklaas gedichten maken, wel het is past je niet nauw. De krant ligt nog te wachten, ik moet wat doen als sport. Slapeloze nachten, want de dagen zijn te kort, ze zijn te kort. Zoveel te doen, ik heb nog zoveel te doen. Ik moet nog eens wat zetten van een Italiaan. Zoveel te doen, ik heb nog zoveel te doen. Ik moet nog zwemmen in de stille oceaan. Mijn bed moet dik verschonen, ik moet naar de wc. Belastingformulieren, laat zo'n week of 2. Ik zou langs bij haar vanavond, of kwam ze nou bij mij? Mijn agenda moet ik bijhouden, maar ik heb te weinig tijd, te weinig tijd. Zoveel te doen, ik heb nog zoveel te doen. Ik moet nog hingstap springen op de maan. Zoveel te doen, ik heb nog zoveel te doen. Ik moet hier ooit nog eens vandaan. Friesland. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gardinen, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kortingen ontzontig % op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Het Fries Landbouwmuseum in Ljouwert bestaat het hier 100 jaar. We lippen uw nieuwe exposities over landbouw, landschap en het Fries kinder. Zorg voor meer info op frieslandbouwmuseum.nl. Met dank aan uw sponsoren Mama Masha, Bifo en Broekens. Zo, even lekker zitten. Die begint het nou hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meulen en Baarsma in Dokkum. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS-journaal.
In Groningen wordt de situatie op de weg slechter door de sneeuw. De provinciale weg tussen Grijpskerk en Zoutkamp gaat dicht, omdat er door de harde wind sneeuwduinen zijn ontstaan. Daardoor lopen auto's vast. Ook op de N33 bij Alpingedam is veel stuifsneeuw en vandaar dat die weg ook dicht is. Storm Coretti veroorzaakt grote problemen in Frankrijk en het Verenigd Koninkrijk. In Frankrijk raasde de storm met 200 km per uur over onder meer Normandië. 380.000 huizen zitten zonder stroom. Aan de kust zijn wegen ondergelopen. In het Verenigd Koninkrijk bereikte Coretti windsnelheden van bijna 160 km per uur. Volgens de Weerdienst kan plaatselijk tot 25 centimeter sneeuw vallen. Meer dan 44.000 huishoudens in Groot-Brittannië zitten nog zonder stroom, meldt de BBC. En in Schotland zijn bijna 300 scholen vandaag dicht. In Zwitserland zijn de slachtoffers van de dodelijke cafébrand in de nieuwjaarsnacht herdacht. Dat gebeurde bij een herdenkingsceremonie waar ook de Franse president Macron en de Belgische premier De Wever bij aanwezig waren. Er was onder meer een minuut stilte. Er geldt een dag van nationale rouw in Zwitserland vanwege de brand. 40 mensen kwamen daarbij om het leven, 119 mensen raakten gewond. De eigenaren van de bar zijn vanochtend voorgeleid. Ze worden onder meer verdacht van dood door nalatigheid. Het demissionaire kabinet wil dat er een minimale afstand komt tussen geitenhouderijen en nieuwbouwhuizen. Dat is om de gezondheid van omwonenden te beschermen. Ze hebben meer kans op longontsteking. Hoe groot de afstand moet worden tussen de geitenhouderijen en nieuwe huizen is nog niet besloten. Het weer. Vanmiddag valt in het noorden sneeuw bij temperaturen net onder nul. Elders is het 1 tot 4 graden. In het midden van het land gaat de neerslag in de namiddag over in natte sneeuw. In het zuiden gebeurt dat in de avond. En komende nacht is er ook nog wat sneeuw bij temperaturen tussen de 0 en min 4 graden. Morgen valt vooral in het zuiden eerst nog wat sneeuw. Daarna wordt het droog. Temperaturen tussen de plus 1 en min 3 graden. Dit was het NOS Journaal. Goedemiddag. Maar Johan Terpstra. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Someday my time I
like ice on fire. The human heart, a captive in the snow. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I never know how good it feels to hold you. Oh, Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given light and time. Counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Do you ever dream of me? Do you ever see the letters that I write? When you look up through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time guns and gates no longer hold you in, and if you're free to make a choice, just look towards the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Oh no, Nikita, you'll never know. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given light and time. Counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Nikita, counting tempting soldiers in a row. Elton John en Nikita. Nou, die past ik wel bij het waar, hè? Als de clip nog eens even betingst. Maar die mooie vrouw erin, maar die heel felle blauwe egen. Leeuw in Omroep bedankt vooral voor de WhatsApp die ik hem helle ha. En hoogst mem er net meer uit. Mooi dit soort van initiatieven, hè? Ja, prachtig. Een soort van dit soort berichten die Omroep heb. Minder is het maar Jannie van Arem. Ik ben waanzinnig uitlieren in de sneeuw. En nou hak ik mijn enkel brutsen. Ik zit voor televisie te luisteren. En de sneeuwbeelden te zien, dat is dan wel mooi. Maar ja, het zal niet maar gebeuren, hè. Betterskip Jannie. En Frederik zit in Soest voor de televisie. Hij schreeuwt geweldige televisie vanuit de auto. Je krijgt een indruk van Friesland als inwoner van Soest. Zoals ik dat niet ken. Geweldig. Ja, en Fred, daar zit het vanzelfs in het ramp van de muziek, hè? Nee. Nee!
van de platenmaatschappij. Ja, daar is een speciale squam. Bist van... Speciale squam? Ja, rindersquam hast u echt hoor. Hast u dat sjoen? Ja, dat had ik sjoen, jongen. Dat letterkop, hè. Dat letterkop, ja. Maar goed, Wim. Ja, nee, ik heb werksquam hoor, ja. De werksquam, ja. Ja, als je overal, als je uit de auto stapt, dan stond het onder de enkels in de blabber. Dus dat kist wel beter een beetje. Wat goed, man. Ja. Wel les toch wel hier op dan? Ja, dat was toch de witte. Ja, nee, absoluut. Nee, dat wil ik inderdaad net weten. Voor alles in de gaten. Ik ben hier een beetje journalist, hè. Oké, ja, juist. Wie ik net, nog net. Wim, Vrede Midjes. What's up? Nieuw. Nieuwe muziek, hè? Ja, van de platenmaatschappij. Ik van de Salderkeer, maar vooral ik natuurlijk. Uit Friesland en Noord-Nederland in het algemeen. In het Fries graag. Maar we pakken ook wat dingen mee die naar je kan binnen. Van de platenmaatschappij inderdaad. En niet de tipperaars die vol mijn nije dingen zeg ik. Onder oren dissen van Douwe Bob, With You. Nou ja, prima plaatsje dan. Ja, onvoorstelbaar, hè? Rin de baan, hè? Ligt het wel bij hem. Ja, maakt het voor alles, ja. Nou, dat is leuk voor de radio, zeker. Dus hebben we zeker meenemen. With You, de nieuwe single van Douwe Bob. Dan Joost, us Joost, ik maar zeggen. Ja. Uw Songfestival Joost, het weer een nou, we hebben het nice maken. Die heb ik even een oorslijn. Ik pak die van vorige week en die nieuwe radio. Hè, de plaatsje voor de radio. Voor mij heet hij wat de gek meus. Was maar even jaren. Oh. Wat zei hij precies eigenlijk? Dat weet ik, ja, de tune van de radio, dat zongt hij, maar... Ik ben een rapper op de radio. Geen idee. Nou, ik had het idee dat hij het zo vlak mogelijk produceert, in elk geval. Ja. Maar dat idee hiek wat. Nou, een singeltje van hem. Radio. Dan, meestal pakken we net echt de nije hits. Ik maar in deze rubriek. Tenminste, dat is net echt het doel. Maar ja, Bruno Mars maakt het van die earwormen. Zo en dan steeds, ja, het is gewoon echt lekker. En dit kan ik wel best aan plaat wezen. Die maanden en maanden hing in bloot. I Just Might. Fan van Elvis, van Prince en Michael Jackson. Die eerste Jerk net weer waarom, maar die tweede, ja, Jerk daarvoor. Het is funky, dat wil net zeggen dat het in Friesland direct heel erg goed land. Maar het zijn van die plaatsjes die eindeloos lekker blijven voor op de radio en dit soort dingetjes. Ja. Dus we zullen zien hoe het uitpakt met deze nieuwe single van Bruno Mars, I Just Might. Jan de Vries maakt het, die komt bij een album, maar dat is pas over een paar maanden. Hij lanceert elke maand een nieuwe, min of meer single, een nieuwe track van dat album. Hij zet dan gearvetje op een album, zeg maar zeggen. Maand geleden is al maar wat nice kwam en het nou weer wat released. De Wekenman. De Wekenman is niet van steen, heel secuur, een fenomeen. Het zou zomaar kennen nou. Dat is zijn vorige en dat zal dat album ook echt hieten dadelijk. Zei hij. Respect, hè? Ja, hij maakt leuke dingen. Ja. Vroeger in de Feetwarmers en Tjimburg, meerdere dingen solo maken. Maar dit, hij maakt het leuk werk. Een beetje beïnvloed door J.J. Cale alweer. Qua klank nog heel iets. Die heeft een album uitgebracht, min of meer. Maar dit is dus nijwerk van hem, de Wekenman. Dan, Boas, Hazer, Roelvink, heet er ook, hè? Dat is zijn naam officieel. Hij had hier een Radio 2 favoriet schijf mij scoort. Of ik weet niet hoe het op Radio 2 hietje wordt. Ik rustte die nooit naar. Ik weet het, ik ken die niet. Nee. Het is de weektopper. De weektopper, ja. Catch a Rainbow, lekker plaatsje. Catch a Rainbow. Het haast dus, hè. Dit klinkt leuk. Dit is een heel hip arrangement. Hè. Dit is een klankje even heel zo. Kun je het thuis brengen? Wist je waar docht dit? Imagine Dragons wat misschien? Of zo? Dat wel, hè. Ja, het zit al wat in het... folkachtige popproducties binnen het een beetje tikkie, hè. Maar dat is Friesland, hè. Daar maken we ook Grutskop weer. Er is een soort van, Wim, maar...
Ja, toch wel. Nee, dat past wel, zeker. Maar het sluit om bij een trend die een soort jest in de singer-songwriter, een hippe klanken. Catch a Rainbow, een Boas naar een single, dus ze hebben zeker meer draaien. Nou, ik denk, we kunnen maar eens even bellen met Boas in Goeiemiddag. Misschien wel dat is zeker dan. Ja, leuk. Ja. Dan Wilfred Gené, die rekenen we nog altijd als louter. De bekende presentator. Hij had een nice singeltje, dat is zijn hobby, min of meer. Hè. De titel is Blijgelovig. Ja, ik ben gelovig, ik geloof in vrolijkheid. Ja. Op je gezicht over ik een glimlach en die raak jij niet meer kwijt. Carnaval komt erop. Hij kan echt net jong eigenlijk, hè? Maar goed. maar mooi dat hij blijgelovig is. Hij zit wat in die Nederlandstalige scene, vindt hij geweldig. Hè? Ja, hij maakt het van alles. Dat punt. Hij zingt veel. Ja, inderdaad, hij is gelijk. Carnaval wel op de rij. Carnaval. Wilfred Gené. Oké, dan Jovan Bergsma. Ik zit wel zolderkamerartiest. Maar ze neemt een soort op met Kees Bode van De Kasten. En die produceert die liedjes voor haar. Het weer een nice singeltje uitbracht. Wie in december al. Maar dat is wat Les Bleu in ondersnijdt. Zullen we maar zeggen in alle Christ barn. Maar het plaatsje heet Alles Verhoord. Alles verhoord, weer bloot hetzelfde. Het deed getrouw, steeds neer stil. Alles verhoord, gaat de toekomst met zijn eigen hond. Ik weet, ze is nooit te schroeven, ja? Want ik zeg haar al in de app, sinds ik aan het Hark Jens reageer het regelmatig. Jovan, ja. Het is net heel poppy, hè? Dat hebben we wel vaker hoe zijn, maar het smaakt leuke dingen. Alles verhoord, het is zijn eerste singeltje, Jovan Bergsma. Mooi. Dan, ja, we moeten toch even die een Helmdal opzetten, net. Zullen we dat dan? Ja, best. Een leuke nieuwe release van Wijma en Van der Werver. Die ben weer hier actief in de laatste tijd. Doensje op de Blues is haar nieuwe single. Ja, klinkt als een klok. Ja. Mag ik je ervan zeggen? Mooi weekend. Ik zou. En voorzichtig Wim, hè? Oh ja, ik mag nog bron. Ja. Dat snijdt al wel wat, hè? Sneeuwjagen. Ja. Kom maar goed. Wat jij hoor. De nieuwe Wijma van der Werf. Doensje op de Blues. Ik kom thuis, na een lange dag. Schop me squan voor 10 hoeken. Loek een plaat uit de kast en hel je hem uit de hoes. Zet hem op mijn oude platen spelen. Mijn routine, doch ik de nullen op vinyl. Krijg je het bloed, komt uit de speakers. De eerste klanken van de blues. Spiekervel krijg ik ervan. Blues in de Joesa goed. Gordijnen dicht, de jachten dicht. Alleen nog in de hoes. Ik ben geen doucher, maar ik douche op de blues. Leert voor skoning hoe de houten vliegen. In deze waai, je wordt 4, ben ik 4 van. Maar de eigen dicht, de allerbeste moves, blijft wat ik ervan. Blues in de Joesa goed. Gordijnen dicht, de jachten dicht, alleen nog in de hoes. Ik ben geen doucher, maar ik douche op de
prijzen stemmen alle weken om. Het is geweldig. Voor de beste muziek. Oh, dat is zo mooi, hè? En het actuele nieuws. Het is perfect. Alles wat er spinet. Super. Omroep Friesland. A little souvenir. Can I steal it from you? To memorize the way you shock me, the way you move it here. Just wanna feel it from you. Hey. Don't be afraid to catch fish. Ride your cup and chase thrills. I know you ain't afraid to pop. Baby, I know you ain't scared to catch fish. Feels with me. I'm your window shopper. Sucker for your novel. I'm wearing your goggles. Virtual reality. It ain't what it cost you. It might be $1 as long as it shocks you. Memory, electricity, mind if I steal a kiss? A little souvenir. Can I steal it from you? To memorize the way you shock me, the way you move it here. Just wanna feel it from you. Hey. Don't be afraid to catch fish. Ride your cup and chase thrills. I know you ain't afraid to pop. Baby, I know you ain't scared to catch fish. Feels with me. Big, I know you love to make an entrance. Do you like getting paid or getting paid attention? You mix the wrong guys with the right intentions. In the same bed, but it still feel long distance. You're looking for a little more consistency. But when you stop looking, you gon' find what's meant to be. And honestly, I'm way too done with those. I cut off all my exes for your X and O's. I feel my old flings was just preparing me. When I say I want you, say it back, parakeet. Fly your first class through the air, Airbnb. I'm the best you had, you just be comparing me to me. I'ma add this at you. If I put you on my phone and upload it, it'll get maximum views. I came through in the clutch, more than lipsticks and phones. Wore your faith cologne just to get you alone. Don't be afraid to catch fish. Don't be afraid to catch these fish. Ride your cup and chase thrills. I know you ain't afraid to pop. Baby, I know you ain't scared to catch fish. Feels with me. Don't be afraid to catch fish. No. Don't be ride your cup and chase thrills. I know you ain't afraid to pop. I know. Baby, I know you ain't scared to catch fish. Calvin Harris. With me. Feels. Wie je dat? Eind van het programma, ja, komt op. Ik zit de finish in de Viet al. Zeer jouw roeren. Maar we besluiten altijd maar een mooie spreuk. 6 wiezen. En die komen dan uit de provincie. Juist die van Jannie. Nee, dat is ik fout. Van Sjoukje. Zie je een hele mooie. Maar dit waar jouw Pinoors scoorde Reeton. Ja, kerst ik wat leuks betekenen. Dan preet ze misschien wel op de virtuele scorekalender. En Jesm dadelijk zien fjouwen voorbij komen. En ja, betekent wat mij het waard te krijgen had. Is misschien wel nieuwsgierig. Oproep heb ik even broeken om hem daarin te zetten. WhatsApp maar ik 0620 4 Het Nijs uit Friesland komt er dadelijk om. Alle werkdagen tussen 12 en 1 bij Omroep Friesland op radio. Nou in Friesland. Maar het nijste Nijs uit Friesland. Ja, dat jou. Verslagjouwers die trofreegje. Wat boemde toen, terwijl die hinnen? Sportnijs van de profs om de beginners. Je hebt zachtere ballen. Het waberjocht. Het is nou heel mooi. En Nijs van de social media. Dus het is eigenlijk een hele efficiënte manier van werken die het echt nog hartstikke gezellig is. Ik op Sneun om 8 uur en 12 uur. En een keer, niet een keer. Omroep Friesland. Nou in Friesland. Het is perfect. Super. Hey pa, herken je dit geluid?
Een Japanse wankelmotor? Hoe weet jij dat? Nou, wat dacht je van Interclassics? De grootste classic car show van de Benelux. En ik wil er een. Zullen we samen gaan? Cool, is dat van 15 tot en met 18 januari in MEC Maastricht? Yep. Zal ik tickets bestellen? Op interclassics.events. Bij Specsavers vinden we dat iedereen goed moet kunnen horen. Daarom hebben we ons eigen merk ontwikkeld. Advance. Die heb je al voor €0 eigen bijdrage voor 1 toestel... en wordt volledig op maat op uw wensen afgestemd. Een soort Italiaans maatpak dus. Maar dan betaalbaar. En niet Italiaans. En voor je oren. Nou ja, u snapt het. Kosten, eigen risico en opladen kunnen van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. De grootste classic car show van de Benelux. Bestel nu tickets op interclassics.events. We wish. We wish. We wish. We wish. We wish. De tijd van wishing is voorbij. Start met beleggen. Tegen ongekend lage tarieven. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Luzak biedt het beste onderwijs en waardevolle ervaringen. Zo kunnen Luzak-leerlingen in het buitenland een taal leren... een periode highschool doen of vrijwilligerswerk in Afrika. Zodat ze de wereld leren kennen en zichzelf. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Luzak, zo goed kan onderwijs zijn. Stop wishing, start met beleggen. Met onze gratis academy, data en webinars wordt iedereen bij de hand. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Een trimester highschool in het buitenland? Met Luzak en YFU Nederland kan het. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is jouw of jou. Het wijze Friesland en het jest van Jacob Stelwa. Goedemiddag. Een goeiemiddag. In het voorwier flink wasgekocht en ik dit wie ik op alle stad het. Maar de waarsplits is Joert IJs heel goed verroen. Rijkswaterstaat broekt speciale scootborden in de streets in Snier doen. Maar efterhand, wie die is neerig. Maar tegelijk is de rest nog net waarom als het gaat om de Rijksdikken. Want wat er letterjoert nog. Christian Kooistra van de Rijkswaterstaat. Dat zal ook afhangen van wat die sneeuw gaat doen. Wordt het sneeuw, wordt het natte sneeuw, wordt het regen? Hoe is de wegtemperatuur? Gaat die wel boven de 0 graden uitkomen? Gaat die niet boven de 0 graden uitkomen? De regen kan ook weer zout wegspoelen. Dan moet je weer eerder strooien. Als we sneeuw krijgen, dan moeten we weer meer schuiven. Dus ga het maar zeggen. Ja, maar het werd mij in Lauwer trouwens hier op de Hemmelik snijdt het intussen weer. En ook op de provinciale dieken weer de situatie van de Mon aardig onder controle. Maar deputaire Matthijs de Vries had wel een peerpunten voor zorg. Nou, aan de ene kant zullen we dat de wien in het een stuk hudder is dan in de orenplak van de provincie. Dus bij Dokkum en richting het watergebied zullen we toch wel wat sneeuw vanuit het loon op het dik komen. En is het zicht ook wat min. Dus daar moeten de mensen echt opletten. En we zullen ook wel op de orendieken, krijgen we ook van berichten. Dat mensen toch denken, nou ja, de dieken mensen, dus het tempo kinderen wel weer wat op. En daarvoor doen we toch wel de oproep matig de snelheid. En ging gewoon net de dik op als het net noodzakelijk is. Want Gladens en ook wat IJssel kan samen van verraderlijke situaties worden. De milieustritten van afvalverwerker Ommerin bleven de rest van de week dicht. Ja, daar maken Ommerin al bekend dat ont minimaal man die 12 januari geen afval meer ophellen wordt in Friesland. Orenweken vervallen de GFT-routes. Op die momenten zal het restafval inzamelen worden. Of de milieustrit Nijwieken weer bekennen, dat wordt letter bepaald. En netjes in de sneeuw van de morgen weer de vreedsmerken die het wel gewoon op het Zeiland. Of het wel een litere variant. En wie de smouten wat opzocht onder de luifel van het Fries Museum. Dat net hier weer. Wat opvoel op de merk wie dat vooral de keerbluf van boeten de provincie het voor onderdoorden om erop uit te gaan. Christian Vlier, waarom hij toch naar Lauwers aanreizigen. Ik had al handel en ik werd vanmorgen wakker en toen was het op zich bij mij, ik woon in Apeldoorn. En daar was het prima te doen. Alleen hoe verder ik hierheen kwam, hoe slechter het werd. Maar op sneller was op zich nog wel prima. Alleen Leeuwarden zelf was niks geschoven en dat was echt armoei. Maar ja, dat even doorheen gas geven en gaan. En nu staan we er. Ja, draai net door je tastel. We zijn nou weer om beide kanten teer. Ik ging wat scheef met mijn Holland ook. dat zit een beetje weg op je kant. Ja.
Het IEP-kampioenschap zeilvoetbal had op een eiland van het winterwaar. Het evenement is al soms verleden week vreedgaande, maar die moesten de wedstrijden vanwege het waars gecrossed worden. Die zoenen jood in hellen worden, maar de organisatie vindt het te gevaarlijk om de deelnemers naar Franse komen te letten. Onder het populaire toernooi door 90 Marlies-teams en 42 vrouwenteams mee. Morgen gaan de finales Woltrog. Daarvoor worden van die wat zie je nog wedstrijden inhellen. En elke dag is het toernooi dan wel wat letterkleer als oors, net om 6 uur, maar om een uur als 8. Ja, iedereen van de dij zakken de temperatuur verder. Wat is een onder nul en volgend deelslag die toegeeft in sneeuw. Vanavond en vannacht snijdt het vaak licht en zult de wind stadig gewoon wat afzwakken. Manier bewolking en een enkele sneeuwbui. Letter maas en middags droog waar, maar zelfs nog een glimp zinnen. Temperatuur dan -1 of -2. Maar pas op, door het wind veel dronos -10. We zijn nog net van het minnewaar. Hoor het in de gaten, dat ken ik bij ons op de website. En in de omroep-app Jacob Tigertan Koerenhoeren. Dan in de wet hier, dan in het programma Onderwijs. Ja, frustratie bij het Einswolf van de band Diesel. Want mooie plaat maken, maar snel wint ze helemaal uit de schroeven hoor. Ja, in Nederland kan men dat heuger als 33. Ja, zie je toch nog wel een gelokje, want in Canada waart het nummer 1 hit. Sauslita Summer Night komt er dadelijk op. Mensenrelatie, Raboot Visser. Met Imke, je raadt nooit wie ons uitgenodigd heeft voor een huwelijk. Moet ik terecht raden? We hebben al zoveel stellen gematcht. Klopt, dit is wel een bijzonder stel. Oh, Ellen en Rob, want die waren heel snel verliefd. Ja, klopt. We zijn uitgenodigd om samen hun liefde te vieren. Superleuk, maar we gaan niet. Nee, wij zijn heel discreet. Dit vieren ze met vrienden en familie. Op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Leren mediteren? Zen.nl. Ook op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Leren mediteren? Zen.nl. Ontworpen in Zweden, geproduceerd in België. De volledig elektrische Volvo EX30 Europa. Een speciale uitvoering met luxe als basis. En tot wel €4.000 voordeel. Nu leverbaar vanaf €36.995. Boek een proefrit op volvocars.nl of bij de Volvo dealer. Stel je voor, genieten van een andere cultuur, het eten en de rijke natuur van jouw droombestemming. Onbezorgd ontdekken? Boek bij de Jong Intra vakanties. Op dejongintra.nl. De Jong Intra vakanties. Sport begint klein. Je denkt niet na, je doet het gewoon. Bij de Esther Vergeer Foundation zorgen we dat ieder kind gewoon mee kan doen. Met of zonder zichtbare beperking. Want sport is er voor iedereen. Doe mee, doneer en geef ieder kind een kans om gewoon te sporten. Ga naar esthervergeerfoundation.nl. Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Frisco in your
vol leuke platen. Verrassende onderwerpen? Een quiz, maar altijd weer mooie prijzen. Dan haast een goeie midi. There's nothing colder than your shoulder when you're dragging me along like you do. Like you do. And then you switch up with no warning and you kiss me like you want it. How rude, how rude. But I kinda like it anyways. I don't mind if this is gonna take a million days. I know you'll come around to me eventually. If you sit back, relax, enjoy my company, my company. Once you know what my love's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like moonbeam ice cream, taking off your blue jeans, dancing at the movies, 'cause it feels so mystical, magical, oh baby, 'cause once you know my love is so mystical, magical, oh baby, 'cause once you know my little heart to give, baby, I wanna give you the world. Not saying you gotta chase me, but I wouldn't mind it if you gave me just a little bit of something we can work it with. But all you do is push me out. But I like it anyways, 'cause I think I'm getting closer to you every day. I know you'll come around to me eventually. Just sit back, relax, enjoy my company. Oh baby, trust me. Once you know what my love's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like moonbeam ice cream, taking off your blue jeans, dancing at the movies, 'cause it feels so mystical, magical, oh baby, 'cause once you know my love is so mystical, magical, oh baby, 'cause once you know. Benz en Boom, wie dat? Mystical. Omroep Friesland. Noordewien live. Zo wat het dwaamhatten, hè? Van die artiesten die dan van hele mooie titels bedenken. Hè? Dat wordt dreig voor u. Een beetje ouder op leeftijd, Willem, vind je net? Ik op leeftijd helemaal net. Oh, nee. Echt dan net? Nee. Mystical, magical. Ja, ik ben eruit. Ja, dat wie hem. Dat wie de goeie. Hey Willem! Dag jongen. Goedemiddag jongen. Vreet een beetje, zie de tram van de muziek. Wat zit er in Noordewien dit weekend? Ja, nou ja, we hebben hartstikke de eerste opnames komen nog, want we gaan natuurlijk 1 keer in 12 weken opnames, maar we gaan nog een paar hele mooie die we aan uitsturen, onder oren van Melanie Ryan, dat klinkt heel internationaal, die komt hier uit Nederland bij, en die had Sipke Visser gevonden, die komt uit Dokkum, zoals wist. En die hebben een mooi duet met z'n beiden dienen. Dus dat sturen we nog even uit. Van de week hebben wij wel een van de werk nog te gast gewoon. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee. Het is toch wel een fantastisch duo, ja. Die treden denk ik van alle artiesten in Friesland het meest op staat trot hier hen. Dus ik ben wel heel blij met het hier met hem te beginnen. Dus ja, van alles. We hebben in ieder geval een mooi verhaal van Sipke uit Dokkum bij Johan. Ja, dat had ik iedere keer jongen. Wat is dat een talent, ik, hè? Hey, Sipke. Ja, fantastisch nog. Ja, en een toffe gast en een goede muzikant erbij. En en ik ben heel benieuwd hoe ver die komt. Dus wat dat betreft ben ik er wel heel benieuwd. Nee, goed wijs trouwens ook van Boas Roeling, vind ik. Boas Kiswell, hè? Ja, hij kreeg bij Wim had hij een stukje jerlitten van een nieuwe plaat van Boas. Na je weekend een belly kick even mij. Maar wat is het nieuws was het hast? Nou, Radio 12, toch de grootste muziekstuurder van Nederland. Waar? Die zal hem na je weekend de hele week draaien, die single. Dus dat is wel heel goed nice voor die jongen. Dat gebeurt net zo vaak bij Friese artiesten. Ik ken het net, Radio 12, wat is dat, jong? Ja, ja. Dan is het er nog wel eens uit. Nee, maar het is wel mooi voor die jongen. Ja, zeker. Uit Haas. En dan het timmert Sabot aan de dik. En dan dit. Dat is natuurlijk geweldig, hè. Maar prachtig. Ja. Maakt ik mooie muziek, hè. Hey. Ja, absoluut. Ja. En jong, hè. Dan kijkt de 20 voorbij. Dus wat dat betreft, daar kunnen we nog een heel productief van krijgen. Ja. Hey, dan zullen we dat dan draaien. Dat Sipke Visser en Melanie Ryan... Ja, hij is echt het idee van u best naar Amerika.
En Amerika is net heel goed bekend momenteel, met al die rare acties en zo wat vinden. Maar de muziek is nog steeds fantastisch wat erbij komt. En ik moet zeggen, Sipke en Melanie, die zijn in Memphis Del zetten net volgens mij. Dus maar luister maar even, dit is gewoon in de Noorderwind studio. Ik ben bereid. Weg is het al je Sjen en Jerre. Gewoon aan op de radio, zei je zo, maar natuurlijk s'nachts nog de herhaling. Wij zijn Jannes televisie, Snijden Moors op televisie. En natuurlijk, gewoon internet, hè. youtube.com/Noorderwind. Goed, we jerren het en show goed. Willem, nog een weekend. Ja, en Riet voorzichtig aan ze. Zeker, doe we jongen. Hoi. Ja, oké, hoi. Hoi. Got up whiskey's gonna ease my mind. Beach towel rests on a drying line. Oh, I remind you of your daddy in his 88 Ford. Labrador hanging out a passenger door. Sand from your hair blowing in my eyes. Blame it on the beach, grown men don't cry. You remember that beat down basement couch. I'll sing you my love songs and you tell me about how your mama ran off and pawned her ring. I remember everything. Cold shoulder, closing time. You begging me to stay till the sun goes. Strange words come on out of a grown man's mouth when his mind goes. Pictures and passing time. You only smile like that when you're drinking. Wish I didn't, but I do. Remember every moment, all the nights. Drinking everything to ease your mind. So when the hell are you gonna ease mine? Like concrete fading summer heat. It burns like heroin to souls. Will you never be the man that you always swore? I remember you singing in that 88 Ford. Cold shoulder, closing time. You were begging me to stay till the sun rose. Strange words come on out of a grown man's mouth when his mind's closed. Pictures and passing time. You only smile like that when you're drinking. I wish you didn't, but I do. Remember every moment, all the nights with you. Cold shoulder, closing time. You were begging me to stay till the sun rose. Strange words come on out of a grown man's mouth when his mouth's closed. Pictures and passing time. You only smile like that when you're drinking. Wish I didn't, but I do. Remember every moment, all the nights with you. Blood hot whiskey's gonna ease my mind. Beach towel rests on a drying line. Oh, I remind you of your daddy in his 88 Ford. Labrador hanging out the passenger door.
De Jen en Thierry in Noord de Wien dit weekend. Melody Ryan en Sipke Visser net alleen dit weekend, maar vol langer vanzelfs, want het YouTube-kanaal, daar bloot alles op staan. Wat zit er al soort op bij de film? Ongelooflijk. Ja. Je werd een soort de Sjoenek, hè? Ja, absoluut. Nou, waar ik naar jongen werd, dat binnen beelden op televisie. En eerst trok ik reacties van, kom ik naar bij u lang, want we graag aan moed houden. Ja. Ja. Het valt net als Stuart. Ik kreeg nog weer een telefoontje, althans dat bij u bij de balie kwam dat binnen, van een vrouw die het zei van, we vinden het echt schitterend wat hier te zien is. En heel te denken weer van, wij zullen ze dan nou weer wezen, wij zullen ze dan nou weer wezen, en dan beziek je daar wat te rieden. Het staat hier, ik rugsbop in beeld zo nou en dan, dus dat scheelt. Dat is hartstikke mooi. Ja. En dan is de vraag, hoe komen we ons aan moed inderdaad? Maar dat is exclusief, maar altijd een beetje afwachten. Ja, de route wat in de gaten houden. Maar ja, dat ben ik net waan, hè, net de diek in. Nou, ik maak bosje. Eerlijk? Ja. De diek met aardig vrij. Zeker, maar ze zit nooit in de Zuidwesthoeken. Ja. Ik begreep wel dat het, hoe eerstelijker als het best, hoe minder dat het is. Want in Greensloon ben er wel degelijk dieken niet echt problematisch binnen. Ja. Die dus ik afsleep binnen. Ja, en maar de Wienek, die helpt wat onhecht. De actuele stand van zaken, juist dadelijk in onderwijs. Ja. En dan zien wij u boelgoed oorzaken bij Glissas Notingst. Ik ben Toek. Ik heb geen zin om de deur te gaan. Ik liet mijn boodschap bezwaar door de supermarkt. Kind dat? Of kind dat net? Nou, zullen we daar een snik over hebben? Ja, Dirk, succes. Dadelijk snijf jou roeren te jaren. Dit hier, goeiemiddag. Hier is de voedingsspecialist Jeannette Uithof. De trend is clean eating. Bewust minder bewerken eten. Waar mag je om denken als dat ik de waan worst? Ja, eigenlijk is het beginnen met etiketten lezen. En dan zo weinig mogelijk ingrediënten op de etiketten. Dus 3 tot 4 van een mat blijft wel ophouden. Dan haast je volle puurder eten dan dat er een hele lijst met wel een stuk of 20 ingrediënten in een product vastvoegt zitten. En dat is bijvoorbeeld een balletje, dat ik wel. Rolf Verbeek van Drachten is dirigent, coach van BN'ers. Die het mij door aan het televisieprogramma Maestro. Ja, hoe komen ze nou bij Rolf in Drachten? Ik heb de ouderen hier een hoop door het hele land werken en ben daarmee in aanraking komen met de mensen die artistiek betrokken zijn bij dit programma. En zodoende hebben ze mij gevraagd dat ik dat als ik als coach mijn werkje word. Ja, de mooiste foto's en filmpjes in de omroep-app. Ik van Niels, hij wie on het snowkiten. Tegen ik nog net jaren van jet. En wie benijd, is dat oorzaak normaal kitesurfen? Nou ja, dus het is op het Twitter gaat net van die hele BM, hè. Dus hier heb je mij ontdekt. Ja, het is zeker net ongevaarlijk. Ja, goeiemiddag is er manje weer. Hartstikke leuk idee voor uw programma. De mij staat mailen naar goeiemiddag@omroepfriesland.nl. Op de virtuele scorekalender komt je voor de zeswiezen van Marie. Naar Rijn komen sinnestriën en naar Koort komt warmte. Ik wens je daar een heel noffelijk weekend en voorzichtig, hè.
Friesland. De enige echte meubelopromming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, om wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Advies, ontwerp, productie en uitvier. Kompas regelt het. Maar elke reclameuitering, kompas.nl. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayicen.nl. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% Worsum. Wat de takkomst van Friesland. Zo, even lekker zitten. Die begint het nou hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meuden en Baarsma in Dokkum. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Robert Baltus met het NOS-journaal. De Bijenkorf schrapt de komende tijd bijna 170 banen. Volgens het Warenhuis zijn de ontslagen nodig omdat steeds meer mensen online shoppen. Daardoor zijn er veranderingen binnen de winkels nodig. Het Warenhuis verkoopt vooral luxe artikelen. Ongeveer een derde van de banen verdwijnt op het hoofdkantoor, de rest in de winkels. De Bijenkorf bestaat 155 jaar en heeft 7 winkels in Nederland. In Groningen wordt de situatie op de weg slechter door de sneeuw. De provinciale weg tussen Grijpskerk en Zoutkamp is dicht, omdat er door de harde wind sneeuwduinen zijn ontstaan en daardoor lopen auto's vast. Ook de N33 bij Appingedam is dicht door stuifsneeuw. In Groningen, Friesland en Drenthe rijden ook de hele dag geen bussen en supermarkten zeggen dat ze moeite hebben met de bevoorrading vanwege de vele sneeuw. Het aantal aanslagen met explosieven is de afgelopen jaar nagenoeg gelijk gebleven. Dat blijkt uit cijfers van de politie. Een speciaal overheidsteam, het offensief tegen explosies, telde 1525 aanslagen met explosieven of pogingen daartoe. Dat zijn er 18 minder dan een jaar daarvoor. De meeste aanslagen worden met zwaar vuurwerk gepleegd. Het team ziet dat dat vooral jongeren zijn uit kwetsbare gezinnen. Zij plaatsen tegen betaling een explosief. Veel aanslagen zijn het gevolg van ruzies in relaties of tussen buren. Het weer in het noorden valt dus nog sneeuw met temperaturen rond het vriespunt. Op andere plekken is het net iets boven nul. Vanavond en vannacht valt op meer plekken weer sneeuw. Morgen vooral in het zuiden nog sneeuw. En vanuit het noorden wordt het overal droog en breekt de zon door. Het wordt +1 tot -3 graden. Dit was het NOS Journaal. En daarmee is nou 2 minuten of jou. Dit is Omroep Friesland nou bij onderwijs van jou ons huis. Stouwen, muziek, nijs en achtergrond. Maar dadelijk de laatste stand van zaken op de Frieske Diek. En bronstof te kwatten op het Ameloon. En antwoord op de vraag: worden de boodskappen nou wel bezorgen? Maar eerst tijd voor Suzanne Vega. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer. Jongens maar bedaard, zie ik het productiepower. Voor de fabrikage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt je een riante winstdelingsregeling, poerbest leen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jongensmaarbedaard.nl. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayicen.nl. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wiels de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gardien, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Onderwijs. Maar Jan Dirk de Haan. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Omroep Friesland. 92.2 FM. En in Zuid-Friesland op 92.3
FM. Even if I am in love with you, all this to say, what's it to you? Observe the blood, the rose tattoo of the fingerprint on me from you. Other evidence has shown that you and I are still alone. We skirt around the danger zone and don't talk about it later. Marlena watches from the wall, her mocking smile says it all. She records the rise and fall of every soldier passing, but the only soldier now is me. I'm fighting things I cannot see. I think it's called my destiny that I am changing. Marlena on the wall. Well, I walked to your house in the afternoon by the butcher shop with a sawdust dream. Don't give away the goods too soon is what she might have told me. And I tried so hard to resist when you held me in your handsome fist and reminded me of the night we kissed and of why I should be leaving. Marlena watches from the wall, her mocking smile says it all. She records the rise and fall of every soldier passing, but the only soldier now is me. I'm fighting things I cannot see. I think it's called my destiny that I am changing. Marlena on the wall. From the wall, her mocking smile says it all. She records the rise and fall of every soldier passing, but the only soldier now is me. I'm fighting things I cannot see. I think it's called my destiny that I am changing. Marlena on the wall. And even if I am in love with you, all this to say, what's it to you? Observe the blood, the rose tattoo of the fingerprints on me from you. Other evidence has shown that you and I are still alone. We skirt around the danger zone and don't talk about it later. And I tried so hard to resist when you held me in your handsome fist and reminded me of the night we kissed and of why I should be leaving. Marlena watches from the wall, her mocking smile says it all. She records the rise and fall of every man who's been here, but the only one here now is me. I'm fighting things I cannot see. I think it's called my destiny that I am changing, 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 changing. Marlena watches from the wall, her mocking smile says it all. As she records the rise and fall of every soldier passing, but the only soldier now is me. I'm fighting things I cannot see. I think it's called my destiny that I am changing. Marlena on the wall. Een persoonlijk verhaal van Suzanne Vega over hoe ze omging met eenzaamheid. En dat is ze wel op een hele bijzondere wijze, want ze vond het eerst terug naar een poster te zien die bij haar onder de morgen hong van, jawel, Marlene Dietrich. Van Fjouwer Onzwijs. Friesland. Onderwijs. Maar Jan Durk de Haan. Het is nou zomerrit of jou, een goeie middag en welkom bij Onderwijs van deze vreed 9 januari. Het is de dag dat de maanspits net sindsdien in het winterwaar toch redelijk rustig verroen. In Friesland viel het mee en dat heeft alles te maken met de ontwikkeling van de wind. De wind was toch minder hard. De sneeuw bleef over het algemeen goed liggen. En de sneeuw, op een gegeven moment kwam er ook weer wat regen en dan wordt die sneeuw ook zwaarder. Het is ook de dag dat mensen die de dikke skin houden moeten, toch wel beginnen te vernemen dat dat al je nogal wat energie kost. We zijn natuurlijk met de hele ploeg bijna dag en nacht bezig. De jongens maken wel 12 tot 14 uur per dag en wij als coördinatoren ook. Dus de vermoeidheid slaat er ook wel in. En de terreinbeheerder van Sportclub Jereveen die had er alles om die om het veld van het Abel Lenstra stadion op het Jereveen bespeelbaar te maken voor de wedstrijd in Feyenoord. Dat is no snijn. Mij lijkt het droog. En we gaan ik win. En op deze dag hebben we de onderwijs van Fjouwer Onzwijs, maar muziek, nijs en achtergrond. Dadelijk onder orde de actuele situatie op de Frieske Dieken, Marktwettersteed en Provinciale Wettersteed. En waarom is er op heel Ameland geen gewone benzine meer te keer?
En om het 4 voor de kist op televisie ik bij Maasje, maar de beelden van cameraman Robert Veenstra die het in zijn 4x4 voorzichtig terug het winterse Friesland riet. Hij is op dit stuit in Koudem in de Zuidwesthoeken dus. En hier op televisie bij uw kist Maasje en op de stream werd er aanstaan verder nog komt. Maar hoe komt het maar waar? De komende uren, dat weet Jan Jonkman. Goeiemiddag. Oh, Jan, wacht eens even. Ja, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag Jan Dirk. Zeg het maar. Oh ja, nou we hebben nog steeds code oranje. Waar lichte sneeuwval, ja, we zeggen dan het kraakt wat. En de temperatuur een krek onder het vriespunt. Maar een krachtige wind en op het water zelfs nog een huddewind. U zit dus meer in 8 uit het eerste naar het eerste waai. En het viel ondanks min 5, min 6 op de stuit. In het midden en het eerste nog steeds enkele sneeuwduinen. Jong en vannacht nog steeds enkele lichte sneeuwbuien. Het kraakt nog steeds wat terug. En er zit nog steeds een krachtige en huddewind. En die maakt het voor het gevoel een temperatuur van min 10. Monier hebben we eerst nog een enkele sneeuwbui, maar gauw wordt het droog. De bewolking had eerst de overhand, maar een krachtige maat eerste wind. De temperatuur een krek onder 0 en in de middag ik dan wel eens even rondte voor de zinnen. In de nacht matige tot strenge vroos van min 5 tot min 10. Ja, de wind valt uit en dan heb je een gevoelstemperatuur van min 15, maar aanstaan meer hoe het waar. En dan hopelijk zonder vertraging. In Friesland rieden nog heel dit code oranje ont 9 uur jong. De bussen die rieden de hele dag net. En op het spoor riet het hele weekend minder trein. En ook voorstellingen en geerkomsten binnen verplaatst en skrast. Verkeer maakt nog iets te trekken houden. Maar verriederlijke dieken. Daarom eerst maar eens zien wat er stond voor zaken is op de dieken. En wat is mogelijk nog te wachten zien stiet. De komende uren onder de telefoon Christian Kooistra van Rijkswaterstaat. Ja, goeiemiddag. Goedemiddag. Het is nog heel iets code oranje. Wat is de stand van zaken dat het door jou leidt op dit stuit? Ja, voor de Friese snelwegen lijkt het op dit moment behoorlijk goed te gaan. Dat is het eigenlijk wel. Terwijl het is op zich misschien wat verrassend. Ik hoorde zelf trouwens in een echo. Maar in Groningen hebben we een stuk snelweg moeten afsluiten, de N33. De provincie Groningen heeft daar ook stukken moeten afsluiten vanwege de sneeuwstormen. Vooral de harde wind waait de sneeuw op. En dan krijg je eigenlijk dat je het onderscheid tussen het weg en de weiland gewoon niet meer kan zien. Dat is heel gevaarlijk. Daar zijn de wegen helemaal wit. Maar de snelwegen in Friesland, ja, die liggen er eigenlijk als je met elkaar vergelijkt behoorlijk goed bij. Ja, het is misschien wat een domme vraag, ja, maar wat is dat grote verschil tussen Friesland en Grijnsloon op dit moment? Ja, dat is op dit moment met name de kracht van de wind. De wind in Groningen die waait echt heel hard en die blaast de sneeuw op. En dat zie je met name in heel Noord-Groningen speelt dat. Met een klein uitschietje richting Lauwersoog. Maar het lijkt erop alsof die wind en die sneeuw die we daar hebben, dat niet Friesland bereikt. En dat betekent voor onze snelwegen in elk geval op dit moment dat ze er goed bij liggen. Behoorlijk goed bereikbaar, behoorlijk goed bereidbaar ook. Maar je moet altijd rekening houden met gladheid. Ja, hadden er eigenlijk nog incidenten west van de Midi? Ja, volgens mij heb ik heb het niet helemaal scherp, maar ik heb volgens mij met name bij de toe- en afritten heb ik 2 keer een glijpartij gezien. Dat is een klassieker bijna. Hè. De toe- en afritten van snelwegen, dat zijn toch wel de plekken waar het lastig is om grip te houden en waar je soms van de weg af kan raken. De andere wat misschien nog wel goed is om te melden is dat wij verscherpt toezicht houden bij Harlingen, de N31, de verdiepte ligging daar. Zometeen gaat het kwik weer verder zakken. En we hebben eerder met de kerst gezien dat als het wat dieper gaat vriezen, dat daar problemen kunnen zijn met ijsvorming. Dus dat houden we nu ook extra in de gaten. Wat is er nog heel iets wetter dan, dat op de diek bedari ken? Ja, dat zou kunnen. Op dit moment ziet het er gewoon goed uit. Maar straks gaat het kwik verder zakken richting min 5, min 10, min 9. Zo, dat soort standen. En dan zou het zomaar kunnen zijn dat we daar een stuk moeten afsluiten. Maar voorlopig kun je daar gewoon rijden. En anders wordt dat heel snel aangegeven wat de alternatieve rijroute is. Ja, want dan moet je weer hoe de huizerhaven rieden dat je naar huis daar willen. Want dan kun je die aanrit net bereiken. Ja, dat is dezelfde route zoals we hem eerder hadden rondom de kerstdagen. Christian Kooistra van Rijkswaterstaat, dank u wel voor jouw stand van zaken. Het is nog iets code oranje in Grijnsloon. Ben dus intussen 2 provinciale dieken dicht. Maar wat is de stand van zaken in Friesland op dit stuit? Zorgt de wien ik hier voor gevaarlijke situaties. Dat zal ik vragen aan Matthijs de Vries. Hij docht het woord in naam van provinciale waterstaat en is ik deputaire. Ja, goedemiddag de Vries. In Friesland op dit stuit zorgt de wien ik. Ik geloof dat we een soort vertraging op de lijn hebben.
Ja, dat is wel heel bijzonder. Ja, goeiemiddag. Ja, ik heb het idee dat we eventjes op naar Berlimatten dat een gesprek over net echt mogelijk is. Dus ik verbrek de verbinding eventjes. En dan zullen we even zien dat we op naar de verbinding tastoon brengen kunnen. Door is het wel heel dreig om een goed gesprek te voeren. Soms zei je dat maar gsm-verbindingen, er wilden wel eens wat extra vertragingen bij voorkomen. Ja, zodat eigenlijk alles op het heden vertraagd is, dat kun je wel zien. Eens even zien dat we nou weer contact hebben. Matthijs de Vries, goeiemiddag. Ja, nog een keer Pierre, goeiemiddag. Matthijs de Vries. Nou, het slaat net. Nee, het bloot enorm vertraagd. Nou, vertel even jouw verhaal, dan kom ik er verder net tussen. Wat is de stand van zaken? Nee, het gaat net goed op dit tijd. Nou, ik geloof net dat we dat meer krijgen. Wel, bij zijn Pierre. Nou is het nog een keer Pierre. Matthijs de Vries, goeiemiddag. Beetje. Ja, nou gaat het zonder vertraging. Dat is hartstikke mooi. Ja, hoe is de situatie op de provinciale dieken? Nou, op dit stuit hebben we het aardig onder controle met elkaar. We zeggen dat in de regio Noord-Friesland er wel meer sneeuw op het dik komt. Dat benam het Rodewien. Maar in orenplakken in de provincie gaat het eigenlijk heel aardig momenteel. Oh, en ja, zoals in Greensland krijg je dat een beetje maar dat er daar echt afsluitingen binnen? Ja, dat hebben we wel meegekregen, maar dat is absoluut net aan de orde momenteel in Friesland. Dus wat dat onbelangrijk binnen alle dieken gewoon iepen. Maar we zeggen wel dat inderdaad met die wien het in document de regio daar wel wat minder is. Maar dat hebben we aardig met elkaar op een rit. Dus voor dit moment geen problemen. En wat ben jouw verwachtingen voor de komende uren nou? Ja, we zeggen dat het het is winters, lichte sneeuwval. Dus de dieken hebben we nou een nijelaag soort, ook in het zuideerste van de provincie. De verwachting is het kwik omleeg. De wien bleef ongeveer, zoals wij het nou terug krijgen, op hetzelfde niveau. Dus dan daarmee denken wij dat het aardig op een rit is. Maar wij roepen toch echt wel mensen op. Het is echt code oranje, maar echt gewoon jouw de ronde om de dieken bereikbaar te houden. Dus bleef mooi thuis. Lijkt het mij een handig advies. Tegentank maar de vertraging Matthijs de Vries van Provinciale Wettersteert. Plastic bist en wastek dorst. Je is alles, was voor jaren worst. Alles wat te spelen, omroep Friesland. Het had nou kwartier of jou best. Dit is onderwijs van Fjouwerenshuis bij Omroep Friesland. En ja, het winterwaar zorgt ervoor dat er geen benzine te keer is op het Ameland. Hoe dat zit, juist naar Randy Crawford.
Randy Crawford en de Crusaders in onderwijs. Terug tot hier op 20 minuten oorvrouwen. En dit weer Street Life. Dit is Omroep Friesland. Onderwijs. Het winterwaar had op Guamplakken echt grote gevolgen, want op het hele Ameloon is geen €94 meer te keer. Toch een misverstand is de levering bij Metz, onder Reeweg in Nes, net goed gegaan. En daardoor, nou maar de winterse omstandigheden, komen ze extra in de probleem, want de tankauto kan net op het Ameloon komen. Het tankstation in Nes verkeert het als enige €94 op het Eiloon. En pas die wordt een nieuwe levering verwachten. Ik bel hierover met de eigenaar, dat is Martin Metz. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat is er eigenlijk misgegaan bij die bestelling? De bestelling die is niet geleverd. Ik denk, ik moet toch maar even bellen waar ze blijven. En daar was iets misgegaan. Toen probeerden ze om een extra levering hier naartoe te krijgen. Maar die konden ze niet laden. In verband met ijzel rondom Zwolle bij het depot. Dus ze hadden wel al de boot geregeld om donderdagochtend te komen. Maar dat is helaas niet gelukt. Nee, en hoe gaat dat normaal eigenlijk? Er gaat dus een tankauto met benzine, maar €94 en andere brandstoffen helemaal van de verste wal naar het eiland aan niet meer komen. Klopt, en die komen meestal op dinsdagochtend. En die worden dan in de loop van de dag geleverd. Bij mij en bij mijn collega in Holland. En wanneer rekken de tanks nou echt leeg bij jou? Nou, niet, want we hebben nog voldoende Excellium 98 in de tank zitten. En daar halen we dinsdag makkelijk mee. Maar goed, die €94 tank is wel leeg. Wanneer gebeurde dat eigenlijk? Is dat nou al langzaam? Of is dat juist gebeurd? Of Joet? Of... Dinsdag eind van de middag. Ja. Maar dat is dan wel de meest voorkomende benzine, of net? Dat klopt, maar auto's waar 95 in kan ook altijd 98 in. Dus dat is gelukkig helemaal geen probleem. Nee, maar het is wel wat duurder, toch? Het is wel wat duurder, maar duurder is het op het eiland sowieso. Ja, wat is het advies op de prijs aan de pomp bij je? Durf ik zo even niet te zeggen. Maar boven de €2 in ieder geval. Ja, sowieso. Ja. Maar toch, krijg je er een soort vragen hoor? Eerst wel, maar het valt nu mee. Hè. We hebben het, zoals jullie hebben gezien, ook geadverteerd op de socials. En de mensen die tanken nu gewoon 98 of zeggen van we tanken eerst een beetje 98. En dan komen we dinsdag, woensdag wel weer even terug om 95 te tanken. Want José zei dat vrij expliciet van het kind gewoon. Maar kind dat echt maar al auto's? Tenminste, ik doe het net samen om. Maar kind dat gewoon? Ja, want 98 is een veel puurdere brandstof dan 95. 95 is een E10 brandstof, daar is ethanol aan toegevoegd. En bij 98 is dat niet het geval. Dus het zou eigenlijk nog beter wezen, Matte? Het is gewoon een betere brandstof, alleen hij is duurder. Ga je dat nog wel eens eerder maken? Dat je dagenlang geen €94 meer verkeer kon? Ja, zeker. Jawel. En wanneer wie dat wat leest? Wat gebeurde er door? We hebben wel eens een technische storing gehad aan de pomp. Dat eigenlijk, denk ik. Dat zal van het zomer misschien zijn geweest voor een paar dagen. Ja. Tuesday, dan wordt er wel leveren, dat doe je wel om? Nou, ik weet niet hoe het weer zich gaat houden. Ik weet het niet. En want hoe lang kun je nog maar €98 terug? Ja, toch wel tot halfweg eind volgende week, denk ik. Net alles komt daar stilstaan op het Ameloon. Ga ik niet vanuit, nee hoor. Nou, dank voor de bijdrage en de taaljachten. Martin Metz, hij is dus van het tankstation daar op het Ameloon. Daarmee is het al hartstikke vieven. Ja, vreemde gevolgen eigenlijk van het winterwaar. De steen het staat bestil. Kun je op de verste wal niks bij voorstellen eigenlijk dat gebeurt. Dadelijk in het programma tijd voor een oorzicht van de belangrijkste zaken uit het nieuws. Van dit moment zetten we het voor die op een richtje bij, Jacob Stelwagen. Maar eerst John Mayer, hier My Daughters. I know a girl, she puts the color inside of my world, but she's just like a maze where all of the walls are continually change, and I've done all I can to stand on the steps with my heart in my hand. Now I'm starting to see maybe it's got nothing to do with me. Fathers, be good to your daughters. Daughters will love like you do. Girls become a lover
daughters. So mothers, be good to your daughters too. Skin, it's the same she's been standing in since the day she saw him walking away. Now she's left cleaning up the mess he made. So fathers, be good to your daughters. Daughters will love like you do. Girls become lovers who turn into mothers. So mothers, be good to your daughters too. Boys, you can break. You find out how much they can take. Boys will be strong and boys soldier on. But boys will be gone without one from a woman's good heart. On behalf of every man, looking out for every girl, you are the God and the weight of her world. So fathers, be good to your daughters. Daughters will love like you do. Girls become lovers who turn into mothers. So mothers, be good to your daughters too. So mothers, be good to your daughters too. So mothers, be good to your daughters too. Van Fjouwer Onwijs. Onderwijs. Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer. Reizen met oog voor de wereld. De Consumentenbond bewijst. Dirk heeft mede de laagste prijzen voor budgetboodschappen. Dat maakt Dirk de supermarkt waar je echt zeker bent van de laagste prijs. Dat is Dirk. Elke dag opnieuw, verrassend, vers en voordelig. Op Dirk kun je rekenen. Deze is voor jou, supermoeder die race, rent, regelt, kids, deadlines en middagdipjes. Maar goed dat je een Kansi-appel in je tas hebt. Uit Nederland. Kansi. Power to go. Nu bij Dirk, melkuniebreker voor maar 89 cent. Bij kozijnshop.nl doen we graag een deurtje open over kozijnen. Want als de webshop in kozijnen weten we daar alles van. Bestel je kozijnen razendsnel op kozijnshop.nl. Iedereen rendement. Als mensen zich goed voelen in hun omgeving, heeft dat een positieve impact op de waarde van vastgoed. Dat levert een verwacht rendement op tot wel 9%. Dat doen we al 17 jaar. Voor meer informatie ga naar sexy5.nl. Iedereen rendement. Let op, beleggen brengt risico's met zich mee. Ook nieuwe kozijnen nodig? Bereken direct je voordeelprijs op kozijnshop.nl. Bij Specsavers krijg je nu een hoortoestel met 0 euro eigen bijdrage en daarbij een brilvoucher ter waarde van 100 euro. Wacht even hoor. Een hoortoestel voor 0 euro en een brilvoucher? Klopt dat wel? Ja, dat hoor je goed. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. Kosten, eigen risico en oplader kunnen wel van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is nou hartstikke 4:30. Tijd voor het belangrijkste nieuws van dit moment. Maar Jacob Stelwagen, goeiemiddag. Een goeiemiddag. Bij de Veerdam in Holwert binnen sneeuwdun van meer dan een meter heeg ontstaan. Door de sneeuwjacht de sneeuw oer de dikblaas en ontstaan dikke bulten sneeuw. Op de route naar de veerboord leidt ik sneeuw op de dik.
De milieustritten van Ommerin bleven de rest van de week dicht. Ja, dat maakt Ommerin al bekend dat ons minimaal maandag 12 januari geen afval meer ophellen wordt in Friesland. Oor de weken vervallen de GFT-routes. Op die momenten zal het restafval inzamelen worden. Of de milieustritten na weken wel iepen kennen, dat wordt letter bepaald. Op het spoor rieden nog het hele weekend minder trein. NS riet nevens de winddienstregeling. Arriva riet op de meeste traject met 1 trein in het uur. Er ligt tussen Leeuwarden en Grijs rieden 2 treinen in een uur. Omdat ze morgen op een eind sneeuw en extra frost zijn wordt, kan het treinverkeer er daar last van krijgen. En trots de extreme waarsomstandigheden is het nog altijd net wis of de wedstrijd tussen SC Veen en Feyenoord snel spelen worden kan. Toch bloedt trainer Robin Veldman duidelijk zijn ploeg met hem tardieren als zo de wedstrijd gewoon plaatsvinden. De KNVB had nog geen eredivisiewedstrijden voor Sneun of Stijn aangelost en dus giet Veldman ervan uit dat die wedstrijd toch giet. Dank u wel, Jacob, voor het laatste Frieske nieuws. Tijd voor het waarbericht zit er al aan te komen. Onderwijs. Maar Jan Durk de Haan. Omroep Friesland. En dat je net zelfs de boodschappen heli willen omdat je dat te gevaarlijk vindt, dan zou je misschien een beroep doen wel op de bezorgdienst van de supermarkt, maar slag het dat wel jood. En rond 4 uur is het op televisie ik weer maasje, maar de beelden van cameraman Robert Veenstra die het in zijn fjouwer voorzichtig terug het winterse Friesland riet. Daar zit hij zit op dit stuit in balk. Dus als het van mij niet was, zorg voor u vooral mooi bij u op de televisie. Maar eerst nou, het waarbericht met Jan Jonkman. Ja, goeiemiddag Jan. Ja, goeiemiddag Jan Dirk. Het bloot hield hij te dregen om echt een goede versissing te doen. Want ja, het bloot het waar zelfs en dat een buik ergens los gaat of net, dat is altijd millimeterwerk. Maar goed, een accurate versissing voor dit moment. Voor jong en vannacht. Hoe zucht dat eruit? Nou, ik wil eerst even rond kan beginnen. Het was een hele sneeuwdag. Het voelt gelukkig, maar de delslag gelukkig op het mei. Hoe oors wie dat in 2005 in maart, toen er 50 centimeter sneeuw lag. En zelfs heb ik nog een zondag ik maar mooi maken. Ja, dan hij het echt door sneeuwwinters. Want van middenveld er hier wat lichte sneeuw. Het kraken wat, maar temperaturen die lijn krijgt een beetje onder het vriespunt. Ja, en er staat nog wel een krachtige eerste wind. Ja, de heen in het watergebied wie die een hut uitzetten zien zo tot 8. Nou, en daar ontstaan dan ik die enkele sneeuw doen. En de sneeuw die plakt nou ook wat vers, dus op een heel soort plak wil de sneeuw amper meer fut waaien, want het bevriest nou ook al wat. Want we zullen hier in Eegmariep de temperatuur onder de uitgaan naar zo'n oordelgraad onder 0. Dan krijg je zo'n 4 kilometer zicht. De pijn is ik. Min oordelgraad, Laaksem, die zit dan met vriespunt in. Bakkenveen al min 2,1. Friese Pjel min 2,2. Dwaaien min 2. Of dan Woud min 2. Die hier 1400 meter zicht, maar ligt er sneeuw bij. En Kwaaien min 1,8. Of dan even naar de windsjoggen. Die heeft Skilge het een krijgt samen uitzetten zien 8. Lauwert het een 6 uitzetten zien zo'n. Starem een gemiddelde 4 heeg uit 5. En dan krijg je uitzetten zien 6. En de temperaturen op het dikken die liggen zijn 1 tot 2 graden onder 0. Als we dan naar de komende uren zeggen, dan gaat de temperatuur ik naar zijn 1 2 graden die onderuit. Dan zijn 3 tot 4 graden onder 0. Behalve kans op wat lichte sneeuwbuien. In het zuidoosten daar valt misschien wat weer te sneeuw. En de wind die bloedt krachtig. Dat hut in het maddelijk kustgebied. En die bloedt dan jong en vannacht ik steen. En dan hebben we een gevoelstemperatuur van zo'n 10 graden. We zorgen dat de boppellucht nog al wat meer uitkwalt. En dan vannacht hebben we kent bij glad wordt er op wat opvriezing. Wat sneeuwval. En dat minder sneeuwval erin. De zicht niet bij waarom in die sneeuwbuien. Dus met de jong en vannacht ik altijd nog weer even oppassen in het verkeer. Ja, en als we dan naar morgen zeggen, is het dan oer, maar die sneeuw bij een monier, is het dan droeg of kinderen ik nou wel bij wat komen? Nou, hier maand hebben we misschien nog kans op een enkel sneeuwbuiken. Maar ik denk zodra als het lucht wordt, dan binnen sneeuwbuikers die zijn vertrokken. Die zijn al naar het zuidoosten te Futlutsen. We hebben in de maand naar temperatuur. Die is krijgt een beetje op zo'n 3, 4 graden onder 0. En er zit nog steeds een krachtige maat eerste wind. Ja, en in het eerste pad van een mooi dan is het al helemaal droog. De bewolking had naar wel de oorhaan. In de midden kunnen we de zin ik nou eens even begrootje. En dan is er even een hele oorwaartype boven de sneeuw.
Ja, en het is echt, en dan zitten we echt in de koude lucht. Want de temperaturen die zijn maximaal, nou ja, zijn min 4, min 5 oerdij. En we willen hem te zien in de middag wat dat matig. In de jong en in de nacht, ja, dan zien we dat het echt opklaart. Het valt de wien voor een grut padfut. Nou ja, en dan boven die sneeuwlaag, dan kunnen de temperaturen onderuit gaan als ze min 8 tot min 10. En ja, dan hebben we ten gevoelstemperaturen van zo'n min 15. En zo boven de sneeuw kan ik dan wordt een enkele mistbank ontstaan. Ja, dan is het echt goed klein. Ja, en dan zou ik wel begeleid worden in een mono die valt, als ik dat zei, dat wel een beetje ta. Hoe is het dan nou snijden, als ik het zei? Nou, hebben we snijden morgen hebben we eerst nog les van die, nou ja, les. Dan hebben we nog maar die strenge vroostermatchen. En dan in de ring van de morgen, ja, dan komt de zin er ik al eens even bij, maar dan komen de temperaturen. Die ren ik maar heel starig omheen. Ik denk dat die in de middag dan krijgt ze een beetje min 4, min 5 binnen. Maar die rennen, in de ring van de middag rennen ze wel bij wat op. En dat, want die zuidenwind die helpt om. En dan hebben we in de jong en in de nacht heb ik alweer een soort bewolking. En dan hebben we dan een minimumtemperatuur nodig van zo'n 3, misschien heel goed naar 4 graden. Maar dan zie ik dat in midden in de nacht dan komt de eerste steuring kan ik al weer opkomen. En dus ben we de man die de morgen ik maar misschien eerst in de vorm van wat weer te sneeuw liggen de temperaturen die liggen als een beetje om het of krijg boven het vriespunt. Maar ja, als die sneeuwbuien vallen en die gaan later oor in buien en die groentemperatuur ja, die is goed koud worden, hebben we in de aanspits man die de morgen ik wat komen op glens. De temperatuur die rent oor daar wel weer op. Verder in de middag dan staat wat 3 graden in de plus en er staat een krachtige zuidenwind. Nou, tegen dan ligt dat het taaiwater zetten gaat en dan hebben we 5 tot 6 graden. Nou ja, sageervetjend, een ongeluk zit in een lidshoekje, maar dat zie je wat ik opplakken naast de dik. Tja, dank u wel Jan en een heel goed weekend. Ja, Jemik. Alles wat er speelt, Omroep Friesland. Winter, mijn vloos niet is. Meesken hebben willen, voor mij is het nou kries. Wintertijd ik zil die ze, daar ben ik dus geen held. Want ik haast een hekel ons win en kill. Maar je moet ze op hasses en is sjaal om mijn nek. Zul ik het muziekje, de vrouw die zegt is gek. Maar ik mag voor ridden op het ijs. Want thuis ben ik doorschip, je op joch te vries. Maar het was de allerverschrikkelijkste koop. Het giet mijn vader wien, maar nou waarom ik ben zo koud als een steen. Win die helle door, het giet me er alles hinnen. Het reden, nee dat wil niet meer, ik man, nee hoe sta erin. Nou ren ik op mijn sokken, op deze lange veer. Geen onder het plat op een stuut, oh jongens dit wordt neer. Als ik dadelijk thuis kom, wat ik zelf hard met jou. Nou dan stuurt me reden wat verom, nee het postcode bedrijf. Want ik heb al zo'n verschrikkelijke hekel aan geld. Wie het maar besimmer. En het is maar weer aan, blijft 25 graden, mijn zinnen die paard. Want ik haast een hekel om dit waar. Lever week in Spanje, op een boulevard.
verhaal. Doet de kuilen thuis wie, lekker warm wie het wief. Heel dal beversen, alles wie me stief. Vrouw die zei toch jonkje wat wist toilet. De borst van een echte Fries wezen, maar toen komst u te sterk. Net Elsnien houdt ervan, van dat winterwaar. Ik al levert het dus wel mooie plaatsjes op. Simon Dijkstra weer het, oftewel de Rajonhaten. Onderwijs. Maar Jan Durk de Haan. Als dit weekend toch toesbloost vanwege de glade dieken en minzicht, dan is er een nieuwe wijze om dat weekend ontspannen terug te komen. Maar een nagelnije podcast en die gaat oer de leefde. Het is een initiatief van het Fries Museum op Paard, Lene Fries en Omroep Friesland. De titel van de podcast is Het Knottenkistje. Nou snel komt de allereerste aflevering online en collega Geertje de Vries is belutsen bij dit gearwerkingsproject. Goedemiddag Geertje. Ja, goedemiddag. Bij een knottenkistje denk ik net voor het nakomen leefde. Op wat voor wijze is dat, Malko Verboen? Ja, nee, dat klopt, dat snap ik. Maar een knottenkistje, ja, dat gaat waarom naar een hele oude Friese traditie. In de 16e eeuw werd dat kistje gebruikt door Friezen om een vrouw ten huwelijk te vregen. Het weer namelijk zo dat als een jongen een famke van zijn dromen ten huwelijk vregen wordt, dan joeg die een paar jildstikken, dat weer een soort van bruidskat. En die verpakte hij eerst in eerste instantie in een knottendoek. Een doek met een hele losse knoop. En als het famke dan die knottendoek ompakte en ze lutst die knoop om, dan wie haar antwoord positief en dan weer de verloving een feit. Maar de meesten die waren heel iets rieker en doe is die doek, die maken plak voor een knottenkistje en dat weer een zilveren kistje, dat dus die munten in zitten. En dat kistje weer dan ik nog weer heel mooi bewerken met allerhande symbolen en tekens en tekeningen die dan mooi de leefde te krijgen hebben. Ja. Dus daarom het knottenkistje. Ja, en gaat die podcast dan ik oer leefde in het verliezen of leefde van nou? Het gaat over de leefde van nou. Wij hebben verschillende mensen interviewd. Nou ja, en dat gaat natuurlijk, dat zijn mensen die nou libje, dus die ik nou de leefde ondervinden. Maar het gaat wel over heel verschillende vormen van leefde. Of in elk geval de verschillende vormen van hoe ze die leefde belibje en zelfs ik vormjoen hebben in een relatie. En kist er voorbeelden van jou? Wie jaren we bij Glix in de eerste aflevering? Nou, die eerste aflevering gaat over Hillebrand Itzinga en Barbara Gardeniers uit Terhenne. En dat is een beetje een opmaat naar de 4 oren verhalen. Want die eerste aflevering die vertelt hoe Hillebrand Barbara ten huwelijk vregen had. En dat het het zien in nog die mooi een knottenkistje. Oh. Hij had er dus echt een studie van maken van hoe die traditie in elkaar zit. En nou, dat sprutst hem zo aan dat hij dacht, zo wil ik mijn vrouw ik ten huwelijk vregen. Ja, en... Dus ja, dat is het eerste verhaal. Ja. En wat volgt er nog meer? Nou, dan, ja, ik was er natuurlijk net al prijs, Jan. Maar een bijzonder verhaal is het verhaal van Aukje Nauta Bugliks. Zij is hoogleraar organisatiepsychologie. En ze had nou, zond een Iris zoon een relatie met een trouwde man in alle iepenheid. Het werkt in die zin, we kennen het alle treien verdragen. Want we binnen ik alle treien ontevreden. Ja, als het om mij leidt, dan ben ik gewoon liefst mij zien draaien. Dat had hij ik het juist. En zij had iets van, doch maar helemaal net. Ja, dat is één voorbeeld. Een iepenrelatie dus. Ik heb nog een voorbeeld. Sipi Faber uit Jester-Littens. Zij trouwde langlien met Harm Faber. Dat was een hele stoere vrachtwagenchauffeur. Maar na 30 jaar huwelijk zei Harm dat er graag een vrouw wilde worden. En dus is Sipi nou trouwd met Harriet,
met een vrouw. Want de leefde, die is wel bleun. Ik kwam een keer thuis en toen wie ik de kast aan het opruimen. En toen zeg ik de rode pumps tegen. Dat ik dacht van, nou ja, de rode pumps, oké. Net voor mij. Maar Harriette wie wel iemand die zich altijd wel graag verklaaien mocht in vrouwelijks kleren naar feesten en partijen. Had er een thema weer. Dus ik zei, nou, of ik dacht bij mezelf, dan zou ze daar wel verwijzen. En totdat ze op een jong thuis kwam van het werk, want ze werkte toen heel zo voor de bouw in Amsterdam. En toen zei ze, kwam het tegen weer terug dat ze eigenlijk wel graag vrouw wezen wou. En nee, ik heb nooit gedacht dat ze nooit hier. Nee, wel dat ik dit dan, dat ik dacht van, nou ja. Ik heb het naar zijn. Ik zei, ik ben net lesbisch, dus ik hoop het eerst ik wel wat aan. Ik vond dat ik wel heel spannend. En meer, ik kom van, net van mezelf, maar meer van mensen die het om je heen wennen. En van de familie. En ik dacht van, oh god, lieve Sarah. Ja, zo hebben we dus 6 verhalen over leefde en relaties. Ja, het is een gearwerking van Omroep Friesland. En ik, het Fries Museum op een paard en Leen een Fries. Dat Omroep Friesland podcast maakt het, dat lijkt het meer logisch. Maar hoe komen die oren er dan bij? Nou, Fries Museum op Paard, dat is het project van het Fries Museum dat ze maar een bus door de provincie gaan. En in die bus binnen dan allerhande objecten uit het Fries Museum. Nou, in die bus is dus ik een knottenkistje te zien. En zo komt Fries Museum erbij. En Lene Fries publiceert het al volle langer podcast met bijzondere verhalen van Friesen. En die vond dit ik een heel mooi initiatief. En die zei ik van, hier sluiten wij. Ik ben hem. En is, dus vandaar. Is het een Frieske podcast eigenlijk? Net helemaal. Hij is tweetalig. We hebben 6 afleveringen. 3 binnen Friesk en 3 binnen Hollands. En 11 januari, dat is komende snel, komt de eerste aflevering van deze podcast online op Spotify en iTunes. En dan daarna alles snel en nije onder mij 15 februari. En in ons programma Bureau de Vries, daar wist dan weer alles van, Geertje. Er is een kwartere versie van die podcast hier. En ik op snel hem overvoeren. Dank u wel en nog een goede dag verder. Dank u wel. En van de leefde in de podcast geven naar de leefde van Sting. Hij zongt over The Seventh Wave. Love is the Seventh Wave. In the empire of the senses, you're the queen of all you survey. All the cities, all the nations, everything that falls your way, I say. There is a deeper world than this that you don't understand. There is a deeper world than this, tugging at your hand. Every ripple on the ocean, every leaf on every tree, every sand dune in the desert, every power we never see. There is a deeper wave than this, swelling in the world. There is a deeper wave than this, listen to me, girl. Feel it rising in the cities, feel it sweeping over land, over borders, over frontiers. Nothing will its power stand, I say. There is no deeper wave than this, rising in the world. There is no deeper wave than this, listen to me, girl. All the anger, all the weapons, all the greed, all the armies, all the missiles, all the symbols of our fear, I say. There is a deeper wave than this, rising in the world. There is a deeper wave than this, listen to me, girl. At the still point of destruction, at the center of the fury, all the angels, all the devils, all around us, can't you see? There is a deeper wave than this, rising in the land. There is a deeper wave than this, nothing will withstand. I say love is the seventh wave, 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 I say love. Seventh wave, I say love. It's the
Sting dus en Love is the Seventh Wave. Sluit heel mooi hoor, bij die podcast van Bureau de Vries... die dus over de Leef de Git te vinden op Spotify en iTunes... en alle andere platforms, des graag die podcast op Fineworst. Ik zeg nog even naar de beelden bij u op de televisie... als het maar just of op de livestream. Dus just op dit staat dat uw cameraman Robert in Balk is. Ja, hij is nog heel tijd in Balk. En hij krijgt een belangrijke mededeling om meesten... want hij had een doos vol mijn per 100 moetsen mijn naam jood. Die had ik uitdeeld. Die zijn heel populair, dus zet hem op moetsen. Maar die moetsen die ben niet tussenop. Dus wij is net teleurgesteld dat hij terugriet zonder een moetsie te dealen. Ja, hij had gewoon net meer voor hier mij. Dus hij bleef nog wel eventjes rieten. Ik nog wel eventjes te zien. Hier bij Omroep Friesland op de televisie. De cameraman, dus Robert Veenstra. Van jou rond Sais, onderwijs. Ja, als je nou net zelfs de badskippen heli willen omdat je het te gevaarlijk vindt op de dik, dan zou je misschien een beroep doen wel op de bezorgdienst van de supermerk. Maar waar dat beziekerd bij de Jumbo, die had Jood pech, want supermerk Jumbo had besloten Jood net te bezorgen in Friesland. Maar hoe moet het dan maar alle bladskippen die het al kleerzetten winnen? Ik praat erover met Frank Linders, hij is rajonhaat van de Jumbo in Friesland en Marek in Greensloon. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Waarom hebben jullie besloten vandaag geen boodschappen meer te bezorgen? Omdat wij het eigenlijk niet verantwoord vonden. Niet verantwoord voor onze collega's op de weg. Niet verantwoord voor de buitenspelende kinderen. En niet verantwoord voor alle omstandigheden die we tegen kunnen komen. De buitenspelende kinderen, worden die aangereden dan door Jumbo-busjes? Nee, alleen het valt wel op dat er meerdere kinderen buiten aan het spelen zijn. En die willen we vooral dat plezier gunnen. Ja. De gevaarzetting is wel iets anders dan normaal. Ja, maar wat betekent dat commercieel voor jullie? Commercieel is het een rampweek. En vanuit commercieel oogpunt hadden we eigenlijk geen enkele boodschap moeten willen bezorgen deze week. Dat is commercieel absoluut niet interessant. Alleen we hebben heel veel klanten die wel een beetje van ons afhankelijk zijn. Die afhankelijk zijn van de boodschappen die wij bezorgen. Dus wij hebben besloten, wij gaan rijden en bezorgen daar waar we echt kunnen. Maar nu heeft u dus besloten om toch daarmee te stoppen. En dan kan ik me voorstellen dat er ook heel veel boodschappenpakketten al helemaal samengesteld zijn. En wat moet je daar dan mee? Ja, we hebben gelukkig, en dat is allemaal een beetje last-minute werk, hebben we nog wel veel kunnen ondervangen door het niet af te laten sturen, zeg maar, vanaf het distributiecentrum naar de plek vanaf waar wij rijden. Maar dat lukte niet met alles. Ik heb bijvoorbeeld meer dan 100 kratten met brood staan. Nou ja, brood is een gevoelig product, dus daar zaten we wel een beetje mee in onze maag. En wat gaat u daarmee doen dan? We zijn bij Jumbo vooral heel creatief. Dus vandaag hebben we een aantal telefoontjes gepleegd. En ik denk een half uur geleden hebben we akkoord gekregen om morgen die 100 kratten brood in Emmen bij het dierenpark te mogen brengen. Die waren er heel blij mee. Wij gaan morgen met een Jumbo-bus naar Emmen. En we gaan het brood allemaal doneren voor de beesten. Ja, er zit er toch nog een goed doel aan. Heel veel klanten zullen teleurgesteld zijn dat jullie niet meer langskomen. Maar goed, dat is overmacht. Wanneer denkt u weer wel te kunnen bezorgen? Nou, we hebben een uurtje of wat geleden de keuze gemaakt om vanaf morgen vroeg wel weer te gaan rijden. Niet volle bak. We hebben wel een beetje de routes aangepast, ingekort en wat gekeken waar gaan we naartoe rijden. Dat zal morgenmiddag net zo zijn. Zondag ook nog een beetje en dan gaan we proberen vanaf maandag niet alleen regulier te bezorgen en te rijden, maar zelfs nog wat te kunnen ophogen om de gemiste orders en de gemiste klanten nog te helpen. Ik wens u daar heel veel succes bij. Hartelijk dank voor nu voor de toelichting en een prettig weekend nog. Hetzelfde. Dag. Frank Linders is rajonhaat van de Jumbo in Friesland en in Greensloon. Ja, het is een opvallende ontjouwing. Wilste bioscopen vliegen hier 28 miljoen kaartjes minder verkocht hebben als in 2024. Noteert het filmhuis Slikker in Ljout zit dat. Een plus van meer dan 20%. Meer dan 70.000 mensen brachten een bezoek aan het filmhuis in het Fries Museum. Dat is een nieuw record. Hoe zit dat in elkaar? Eerst aanstaan de tweede van onderwijs. Maar eerst het NOS-journaal en nou is er in onderwijs ont dat NOS-journaal van 4 voor muziek van Xavier Rudd. Dit is Follow the Sun. Follow the sun, which way the wind blows when this day is done. Breathe
breathe in the air, set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone. A brand new moon, a brand new sun. Follow the sun, the direction of the birds, the direction of love. Breathe, breathe in the air. Cherish this moment, cherish this breath. Tomorrow's a new day for everyone. A brand new moon, brand new sun. When you feel life coming down on you like a heavy weight, when you feel this crazy society adding to the strain, take a stroll to the nearest water's edge. Remember your place. Many moons have risen and fallen long, long before you came. So which way is the wind blowing? And what does your heart say? Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done. Omroep Friesland. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. Wist je dat er een supplement is dat helpt om je gewrichten soepel te houden? Het bestaat echt. Het is Vitepro. Met het ingrediënt Boswellia serrata. Probeer Vitepro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Hey, misschien per riksja door de smalle straatjes van Hanoi. NRV. Of fietsen langs de Sava's op Java. NRV. Wandelen over de Chinese muur. NRV. Een Thaise tempel bezoeken. NRV. Reis al uitgestippeld of nog geen idee? NRV neemt je mee. Kies uit 500 rondreizen op nrv.nl. Probeer Vitepro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. NRV. Nu tot €300 kassakorting op nrv.nl. Beter horen is de stap naar een beter leven. Onze nieuwe testmethode meet al bij de eerste afspraak uw gehoor op 3 manieren, waaronder de spraakverstaantest. We nemen dus meer tijd voor het meest persoonlijke advies. Ontdek het in onze winkels. Beter horen, beter leven. Hey pa, herken je dit geluid? Een Japanse wankelmotor? Hoe weet jij dat? Nou, wat dacht je van Interclassics? De grootste classic car show van de Benelux. En ik wil er een. Zullen we samen gaan? Cool. Is dat van 15 tot en met 18 januari in MEC Maastricht? Yep. Zal ik tickets bestellen? Op interclassics.events. 5 dagen alles inclusief in Nederland, België, Duitsland en Frankrijk. Enjoy Hotels. Hoe kan het voor zo'n prijs? Boek nu. enjoyhotels.nl. De grootste classic car show van de Benelux. Bestel nu tickets op interclassics.events. Vraag nu gratis de nieuwe Enjoy Hotels brochure aan. enjoyhotels.nl. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl.
Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl. De omroep.